Dames en heren, welkom bij Mid-Mid, de voetbalpodcast van PlaySports en Friends of Sports. Manchester City won de Champions League, Hellas Verona de match om het behoud in Italië en daarmee zit het clubvoetbalseizoen er nu definitief op. Wij sluiten ons vijfde seizoen af met een Mid-Mid Entourage Special in de volgende opstelling. En graag een daverend applaus. Evert Winkelmans, zoals altijd. Omdat Shotcast al op vakantie is, Janko Beekman. En hij begint hier eigenlijk pas voltijds vanaf 1 juli, maar hij zit hier al iedere week. Gilles, een BS, bijas. Heer, alles goed? Tip-top in orde. Tip-top in orde. Laat ons misschien het vijfde seizoen eindigen met champagne. Wie van jullie kan er goed een fles champagne open doen? Ik zou dat moeten kunnen. Kom op. Hij is wel al een jaar uit, zie ik, want het staat nog het oude Sporthuis-logo op, dus ik weet niet of het nog goed gaat zijn, maar ik stel voor dat we dat ik ken wel goed de kurk, maar ik ben minder goed in het... Wat is dat? Zilverpapier er rond. Je moet dat... Dat is nog net het gemakkelijkste. Ja, ik vind het fijn. Waar is Litske? Sabreren, Janko. Sabreren. Nee, dat kan ik zeker. Zo met zo'n zwaard pata. En ik zeg nog voor de aflevering, ja, ik ken dat. En dan vinden dat zilverpapier en Litske niet. Jullie gaan misschien naar u komen met een vraag dan. Yes. Breaking news. Berlusconi is overleden. Ja. Het was, ik denk, 2 uur voor de opname of zo dat ik het las. Net voordat ik in de auto stapte. Ik was wel een beetje verrast, want ik weet dat hij 1 jaar of 2 jaar geleden... wel eens is opgenomen en dat hij ziek is geworden. Ik denk al meerdere keren. Ja, hij heeft al meerdere keren in en uit het ziekenhuis geweest, maar het was nu niet echt, of althans niet dat ik heb gevolgd, een periode dat hij echt lang in het ziekenhuis was. Man is 86 en heeft volgens mij wel het leven geleid. Ja. Dat 86 al een hele prachtige leeftijd is. Dat hij zijn hart 86 heeft gehad. Goede feestjes heeft meegemaakt. Plus, je zag ook altijd zo bruin dat je denk ik niet echt zag als hem bleek zag. Ook al. Snap je dat? Het was zo oranje. Heel veel zon. Ja. Speciaal figuur, ja. Markant figuur. Ja. Beetje Frank en Brugge er ook wel bij. Ik denk wel echt een iconisch figuur in het voetbal, sowieso. Niet ik heb hier staan een van de meest legendarische voetbalvoorzitters ooit, toch? Misschien zelfs de meest legendarische. En hij heeft eigenlijk het voetbal, het internationale voetbal veranderd. De grote tv-contracten, de pay-per-view, zoals we dat nu allemaal kennen, dat is eigenlijk in Italië begonnen met Berlusconi. Hè. Maar pay-per-view is het niet, hè? Betaaltelevisie. Ja, betaal. Sky Italia of Sport Italia, hoe heet dat, Gilles? Jij weet dat beter. Berlusconi is eigenlijk begonnen met heel veel geld te geven aan voetbalrechten. Ja, hij was de mediamagnaat die eigenlijk een van de eerste was in de jaren 80, denk ik. Ja. Die heel veel geld heeft uitgegeven aan voetballers. En ja, eigenlijk een beetje wat denk de jongere generatie weet van Florentino Perez. Dat is Berlusconi, denk ik, ook een beetje geweest in... In de jaren 80 in Italië, zo de mediamagnaat die heel veel geld heeft gepompt in een voetbalploeg. Gewoon als fan een beetje. En dat heeft goed uitgepakt. En hij heeft met Milan, denk ik, 29 trofee gewonnen in 30 jaar. Maar dus, om één groot eerbetoon te doen, Gilles, moet jij niet zo'n boonga-boonga-feestje organiseren? Gewoon één groot. Ja. Vanaf 1 juli zit ik hier, dus dan kan het gewoon. Wat moet je zeggen? Dan is er budget. Vanaf dan ik weet het wel niet, jongens. Ik moet hier wel harder weken bij een Shotcast, merk ik. Is dat niet goed meer? Rest is... Evert, moet je ook een glas hebben? Of? Ja, graag. Die champagne was het van... Was verzekering vanaf juli? Ja, dat is... Dus hou het nog vol tot 1 juli en dan is het verzekerd. Ja, kom. Ik heb ook zo het gevoel, de derde slok was al beter dan de eerste. Ja, maar de eerste was inderdaad helemaal niet goed eigenlijk. Hè? Nee. En het merk van de fles is ook een Franke. Dus het is champagne van Wouter Franke. Voilà, we hadden dus van Boemel moeten bestellen eigenlijk. Ja. Wat ik nog wou vragen over Berlusconi, was dat eigenlijk in die tijd helemaal kosher? Hij is uiteraard niet het meest kosher figuur, maar financial fair play was er toen nog niet echt. Was dat een beetje ongelijke middel dat hij deed, of ja, viel dat wel mee? Maar hij valt te vergelijken met wat bijvoorbeeld een Paul Gijsens doet. Hè? Dat is een heel rijke zakenman die heel veel geld in zijn voetbalclub heeft gestoken. En toen kon er natuurlijk veel meer. Lijken we op elkaar ook eigenlijk. Qua botox. Maar dus, het is niet zo dat er, zoals nu wordt gezegd, financiële doping... Nee, maar het was de aanval. Dat was toen niet het geval. Het waren de eerste echte de zakenmannen die zoveel geld pompten in het voetbal. En ik denk ook de ondergang is geweest dat... Ik weet wel dat hij in 2013 had hij een vermogen van 7 miljard in totaal. Maar hij zei ook van, ja, ik ga niet voor de rest van mijn leven al het geld in de club blijven pompen. Het is ook vermoeiend om en politicus en mediamagnaat en voetbaleigenaar te zijn. Ik denk dat één van de drie al vermoeiend is. Wat die man allemaal gedaan heeft. Ja, overal heel veel rechterhanden gehad, ook om daarin te helpen. Dus een Galliani bijvoorbeeld, bij Milan was het altijd zijn rechterhand. Maar ik denk,
zoals je zegt, 86 halen is al een hele prestatie met de drukte en zeker ook de ambiance dat hij heeft gehad in zijn leven. Maar hij is premier geweest, toch, van Italië? Ja, lang. Voorzitter van Italië geweest, dus, ja, heel lang. Stel je voor dat Paul Gijsens ook nog premier zou zijn. Dat zou ik niet uitsluiten. Dat is toch crazy dat dat kon eigenlijk? Zo'n figuur als premier van uw land. Maar een man met veel schandalen wel rond hem, maar de voetbalschandalen, ik heb wel het gevoel dat dat meer Agnelli was dan hij. Die zaten bij Juventus, ja. Ja, hij was ook, ja... Hij had ook een van de grootste partijen, dus ik denk dat er zal ook wel heel veel zijn dat niet zijn geweten was, dat niet geweten is, denk ik. Maar ik denk, ja, het is inderdaad een van de grotere figuren, denk ik, in het moderne voetbal geweest. En sinds hij weg is het ook slecht. Ja, alleen maar bergaf gegaan. Dat was eigenlijk het enige dat ze hem konden verwijten in Milaan, dat hij niet aan de juiste heeft verkocht. Want sindsdien hebben we al, denk ik, 3 eigenaarschappen gehad sinds 2017. En het is altijd zo wat op en neer, dus... Het is jammer misschien dat hij niet aan de Sheikh had verkocht, want dan zat ik nu zoals Manchester City in de Champions League te vieren, wie weet. Ja, je hebt de halve finale gespeeld. Ja, ik zou nu niet te veel klagen. Ja, maar ik denk wel dat we tegen ons limieten hebben gebotst ook. Zowel dit jaar als vorig jaar. Mm. Beetje de van de stok van AC Milan. Wil hem zo omschrijven. Ja, dat is een mooie trilogie. Voor de laatste aflevering mochten onze volgers vragen insturen. Sorry. We hebben er bijna 500. Kijk naar Nick. Ja, bijna 500. Gaan we ze allemaal doen? Nee. Ik heb tijd vandaag, dus... Nee, Nick heeft een selectie gemaakt van 30 vragen. Ik ben daar niet aan geweest, ook niet aan de volgorde, dus ik stel voor dat ik ze gewoon voorleg. Eerste vraag is van Koen Verjans, niet de Verjans van Club Brugge, dat hebben we besproken. Want Gunter Verjans. Gunter Verjans, voilà. Hoe schatten jullie de waardeverhoudingen tussen de middenvelden van Real en Barcelona? Dus Frenkie, Pedri, Gavi tegen Bellingham, Tchouaméni en Valverde. Ah, dus de oude garde bij Real is definitief eruit. Kijk je niet meer naar Kroos? Volgend seizoen, ja. Okay. Ja, ik denk dat Modric ook nog gaat vertrekken, eigenlijk. Nee? Wie waren de drie die je noemde bij Real? Tchouaméni. Bellingham, Tchouaméni en Valverde. Is wat Koen Verjans zei. Dus zelfs al Nick Amavinga. Dat is de linksbak, hè? Lijkt me vooral moderner dan de van Barça. Ja. Ik vind bij Barça wel mooiere voetballers. Meer mijn type voetballers, zoals Frenkie de Jong, een Gavi en Pedri, maar dat zijn geen krachtpatsers. Elke kopduel verliezen die, hè, van Real. De combinatie zou geniaal zijn. Hè? Als je Bellingham kan koppelen aan een Pedri, dan heb je het van het. Denk ik. Valverde heeft een zwak seizoen gespeeld, maar Bellingham is wel een speler waar ik enorm jaloers op ben. Ik denk dat elke ploeg in de wereld nu Bellingham wil. Dus ja, toch Real dan eigenlijk. Ja. Op dit moment. Als Bellingham ontploft, dan... Ik denk dat Real ook veel meer types voetbal zal aankunnen. Dat is een middenveld dat zowel op fysiek kan spelen, maar niet onderschatten hoe goed die aan de bouw zijn. En... Maar wie is daar de grootste van, bijvoorbeeld? Op dit moment zou ik zeggen dat Bellingham als de grootste gaat binnenkomen. Maar echt... De grootste. Tchouaméni zal fysiek de meest imposante zijn. Maar dat is toch ook niet een reus of zo? Die is niet klein, maar die staat er wel. Gaat hij niet naar de 1,90 meter? Ja, die is 1,89 meter, dacht ik. Ik neem eigenlijk, ik ben erover aan het nadenken, neem alles terug. Puur voetballend is Pedri wel echt de beste van de zes. Ja, maar ja, ik voelde dat je fout aan het maken. Ja, nee, dat is waar. Pedri is de allerbeste. Maar een figuur als Bellingham zou ik ook wel heel graag bij Barça hebben. Moderner, ja. En ik kijk meer op naar de doorschuifmogelijkheden bij Real. Daar zit Camavinga. Modric zal er volgend jaar nog wel op de bank zitten. Als Kroos niet naar Saudi-Arabië vertrekt, zal hij ook nog wel eens 30 of 60 minuten een bal in de ploeg kunnen houden. Dus... Het is goed voor Spanje dan een Bellingham en zo naar Real gaan. Dat is wel goed. Real zit ook weer goed voor 10, 15 jaar met dat middenveld dat ze nu hebben. Hè. Dus... Ja, die kunnen wel loslaten. Hè. Dat is ook een kwaliteit. Ja. Die verkopen altijd op het juiste moment en die kopen ook altijd op het juiste moment. Ja. Als je ziet, Camavinga, die was eigenlijk gehaald net voordat ze hem echt nodig gingen hebben. Met Tchouaméni vind ik hetzelfde. Nu met Bellingham is wel echt juist op het moment. Ook ja, als ze hem nu niet kopen, dan koopt City of PSG misschien wel. Dus... Ik vind het wel mooi dat hij gewoon zei Real Madrid. Het verhaal is dat toch, dat hij niet met de andere ploegen zelfs niet eens gaan praten is. Dat is gek, want zijn familie is fan van Liverpool en ik weet dat zo leefde. Zelfs in het camp in Engeland, dan had, Henderson denk ik ook iets laten vallen van Liverpool. Dus. Het ging tussen Liverpool en Real. Ja. En hij had zelf ook gezegd, ik wil absoluut naar een traditionele topclub. Dus daardoor viel PSG bijvoorbeeld al af. City ook. Dat vond ik ook wel ballen tonen. Ja, City ook eigenlijk. En hij is nu op vakantie... Met die spits van Standaard. Ja, Noah Ohio. Dat vind ik ook bizar. Ah, maar die is dat in de jeugd ook bij City. Ja. En bij Leipzig heeft hij ook nog gezeten. Nee, die kent heel veel bekende shotters. Moet je zo in uw categorie voetballer op
vakantie gaat. Nee, maar voor die... Het is wel opvallend, vind ik. Die spits van Standaard, ja, zeggen van Standaard. Alleen omdat wij een band hebben met Standaard, ja, maar anders... Vlahovic was daar ook bij. Die link zag ik ook. Nu ben ik het bizar te vinden. Ja. Met Vlahovic zou ik nu ook niet iets gaan drinken, denk maar ik. Maar weet toch niet dat die samen op vakantie waren of gewoon in dezelfde club zaten en daar een foto hebben genomen of zo? Het is ook zo'n speler waar JC altijd met Kevin De Bruyne op vakantie gaat. Dus ja, het kan, hè. Wie dan? Speler van JC. Kenneth Stalens, toch? Maar die mannen komen ook allemaal op dezelfde locaties en... Ik bedoel, als je een weekend in Marbella zit, in de off-season, dan zie je er ook wel 20, 30 voetballers. Ja, ja, Sam heeft daar Haaland ontmoet. Ik heb een stampissen naast Haaland. Ja. Is dat? Ja, die kwam ineens naast me staan. Fantastisch. Of jij naast hem. Vorig jaar. Nee, ik stond al. Wie is er groot? Wacht, die zijn aan het denken. Ik weet dat ik het pas door had toen we naast elkaar stonden. Die is echt zo, hè. Bij mij, dus die is ja, tegen de 2 meter. Hè. Oh, nee. Ik kijk neer op Haaland. Ja. Mooi. Ik zei, ja, joh, mag je een selfie? Ik ken Kevin De Bruyne, gaat er naartoe en die kijkt echt zo, ja, hier. Heb je al laten zien van een selfie met Kevin of zo? Of ja, maar ja, met dat, Kevin? Dat ja, kan nee. ook. Dan lijkt je op de stalker misschien ook, als je dat doet. Goed, zijn we het erover eens? Real Madrid, Barcelona? Ja. Ik geef het voordeel aan Real, zeker door de diepte in doorselecteren. Als je Camavinga op je linksback kunt zetten. Ja. En Valverde eigenlijk op rechtsbuiten al. Ook al. Barça. Veel evenwicht. Tchouaméni is 1,87, Bellingham 1,86 en Valverde 1,82. En oh ja, dat is een serieus verschil met Barcelona. Pedri, Gavi en Frenkie, allemaal tussen 1,73 en 1,81. Dus. Dat staat op een bordje. Allee, in betere mensen. Ja. Nee, maar ik heb graag de mensen in de auto dat die dat niet zien. Dat die denken, amai, die weet dat van buiten. Ik heb het even nagedacht en dat kwam er allemaal op. Vraag 2. Van den Broeke Arnaud. Is Van Aken over zijn top en moet club vervanging halen? Hmm. Ik weet dat die vraag al lang speelt bij Brugge-fans. Hè? Van, oh, wanneer moet je ook Van Aken gaan doorselecteren? Ik denk nog niet dat hij over zijn top is, helemaal niet. Ik denk net dat Van Aken een rol kan spelen, gelijk een Modric. Want die zijn type spel hangt helemaal niet samen met snelheid of iets dat afbot met de leeftijd. Die gaat die vista en die passing kunnen blijven behouden. Dus ik denk gewoon dat de spelers rond hem gewoon beter moeten presteren. Ik denk niet dat, een Van Aken op 38-jarige leeftijd hetzelfde kan als hij 30 is. Dat denk ik. Ja. Hij heeft altijd wel een oudere stijl gehad. Ja. Toch ook, ja. Ja. Maar een andere even, vraag. Ja. Vonden wij Van Aken zijn seizoen zo zwak nu? Vonden we hem, ik vind hem persoonlijk bij de beste 4 zeker van Club Brugge dit seizoen. Maar je hebt een dubbele gouden schoen. Dat is niet moeilijk om als Van Aken zijn met dat talent. Dubbele gouden schoen, hè? Dus je verwacht daarvan dat hij gewoon de ploeg bij de hand neemt en terug meedoet voor de titel dankzij Van Aken. Dat verwacht je als fan. Maar dat was niet natuurlijk. Dus ja, natuurlijk kijk je naar de... Dat is ook de status die hij zelf gecreëerd heeft. Hè? Als je keigoed speelt, verwacht ook iedereen dat je de vette bent en blijft. Dus... Het is eigenlijk een beetje door zijn eigen goede spelen dat we nu zo kritisch zijn, hè, voor hem. Dus, ik mij afvraag met Ronnie Deila, die dan trainer wordt, in hoeverre dat Van Aken in dat soort voetbal gaat passen. Wat? Ik verwacht toch een veel hoger tempo. Allee, een maar dat kan je toch? Als er iemand snelle passing in zich heeft dat in België, is toch Van Aken. Die moet niet veel lopen. Allee, die moet niet liggen spurten en doen. Hè. Die zijn passing moet gewoon snel zijn. En dat kan je toch? Dat is waar. Denk ik. Misschien zal de enige moeilijkheid zijn om in balverlies misschien wat aan te passen aan dat systeem Deila, maar ik denk ook dat Brugge zal wel, het is al wel een dominanter type voetbal willen brengen bij Brugge, toch? Dus het kan niet zijn, we gaan Van Aken geen 70, 80 minuten achter een bal zien lopen. Ik denk ook dat zijn beste spel is wanneer zijn ploeg de bal heeft en misschien de mensen rondom hem zullen drukken. Dan denk ik dat de beste Van Aken... Maar kan hij nog verder zakken op het veld ook? Ja. Op 6 in een heel dominante ploeg. Ja. Maar dan moet wel heel dominant zijn. En, als je tegen een laagblok van een Eupen of zo zou spelen, bij wijze van spreken, dan... Ik denk dat Brugge toch in de meeste matchen in België dan zeer dominant moet Maar je ziet hem misschien liever hoger, omdat hij net zo goed is. Omdat je weet van, hij kan die laatste pas, of zeker die voorlaatste pas geven als een van de vleugels gaat lopen. Dus ja, een beetje een dominantere echt zou ik ook wel in hem zien. Maar aan de transfers te zien, gaan ze hem ook niet lager zitten. Want je hebt Onyedik wel, die heeft Lessen of zoiets, komt erbij. Die Noor is volgens mij ook in een team, maar ook iets lager op. Dat is vormer, denk ik, ongeveer, qua type. Maar Onyedik kan eraan gekoppeld worden, hè? Ja. Zeg. Je zag het ook wel dat hij Van Aken heeft wel een klik gehad met bepaalde spelers de laatste jaren. Hè. Menno Vormer bijvoorbeeld, dat draaide fantastisch. En dan, die klik heeft hij nu nog niet met iemand anders bij Brugge ook altijd. Vroeger de 1-2'tjes aan de linkse kant, daar profiteerde altijd de linksbuiten van Brugge, scoorde er altijd 15, puur door die klik met Van Aken. Dat missen ze nu. Ah wel, maar ligt dat dan aan Van Aken?
Want op zich denk ik, ik weet zijn cijfers ook er niet van buiten, maar ik denk dat die niet per se slecht waren. Ik herinner me redelijk wat goals toch van hem. Het infiltreren, vooral met de kopscoren, dan heeft hij toch... Ja. Is dat ook niet een beetje te goed om zich aan te moeten passen aan een ander systeem? Ik denk dat hij in de Pro League wel al die persoon is dat de ploeg zich mag afstemmen op zijn kwaliteiten. Ik bedoel, Finamino al lang ook heel hard. Je hebt bepaalde spelers die zo'n vista hebben en zoveel talent hebben en de bal er op het juiste moment met de juiste snelheid kunnen doorspelen, dat je weet van, je moet die niet vragen om de hele tijd achter een bal te jagen. Ik bedoel, zet daar misschien een Nielsen naast, zet daar een Onyedika naast, zoals ze zeggen, en dan laat hun spelen in functie van hem en dat middenveld zou wel draaien. En wat ik altijd heel goed vind aan Van Aken en wat dat vaak wordt onderschat, vind ik, is dat hij het tempo van de match echt kan bepalen. En iedereen wil altijd zien van, je moet versnellen en je moet in ene tijd een bal naar voren gooien. Maar uiteindelijk, ik vind, wanneer dat Brugge voorstaat en de rust in die ploeg moet houden, dan moet je naar Van Aken kijken. Dus. Een kleine ingeving, denk ik 14 goals en 7 assists. Ja. Ja, dat is helemaal juist. Heel goed. Dat zijn toch wel lekker cijfers. Toch, eigenlijk hebben we dat misschien... Voor een minder seizoen is dat heel goed. Bij een slecht seizoen of zo. Dus. Dat zegt ook al veel dat dit aan een minder seizoen zou zijn voor hem. Voilà. Maar ik snap wel, de perceptie is wel echt dat het eigenlijk een slecht seizoen is. En dat was misschien niet helemaal juist. Het lag ook niet aan het middenveld, vond ik, dit seizoen bij Brugge. Het middenveld was zeker niet het sterke punt, maar de verdediging heeft daar ook wel steken laten vallen dit seizoen, toch? Ja, okay, en... Gilles, maar gewoon de spits, hè. De spits ook in de ook al, ja. Dus het welke de spits van de vijf ploegen daaronder, of daaronder, ze waren vier, dus dat is misschien niet. Maar van de eerste zes bij Club Brugge, en die doen het op het einde mee voor de titel, toch? Dat is zeker. Voilà. Als daar Jansen of een Onuachu zit, dan speelde mee voor de titel. Ik zou zelfs zeggen, bij Anderlecht, in Algerijn zit hij bij Club Brugge, en ze zouden ook hoger staan. Maar... Ja. Slimani. Of zelfs, Remtjouk met vertrouwen bij wijze van spreken zou het ook al... Dan draai je gewoon een goed seizoen, denk ik. Hè? Dus het heeft niet aan Van Aken gelegen dat ze niet voor de titel meededen. Dus ons verdict is, hij is nog niet over zijn top en club moet nog geen vervanger zoeken. Misschien al een opvolger die al wat klaar is, maar voilà. Je kunt er nog 2-3 jaar op tegen. Ik zou hem bijhouden. Hoe oud is Van Aken trouwens? Er zijn weer vragen waar ik het antwoord even moet over nadenken. Ik gok dat hij 29 of 30 is. Nee. Maar dat weet ik niet van buiten. Ik denk dat hem 32 is. Ik denk 31. Iemand gaat dat hier heel snel gokken, denk ik. Dat is 30. 30, voilà. Gokken op leeftijd. Ah, je kunt daar nog 2 jaar rond spelen in België. Mijn vrouw moet ermee oppassen, inderdaad. Dank u. Vraag 3 is van het Lavia fan-account en gaat niet over Lavia. Dat is niet kunnen. Speel je liever een mooie campagne in de Champions League en haal je bijvoorbeeld de ronde van 16? Of speel je liever in de Europa Conference League waar je een halve finale of een finale kan bereiken? Ik zou jaar om jaar doen. Champions League voor het financiële, omdat je er gewoon veel meer geld mee verdient. En Conference of Europa League voor je fanbase en vertrouwen als club ook gewoon, denk ik. Mooi antwoord. Ik ben niet gaan tegenspreken. Dat is echt politiek geantwoord. Altijd voor die finale gaan. Ja. Een finale van een Europese beker. Maar om de 2 jaar een finale is het ook niet slecht. Om de 2 jaar een finale? Ja, daar teken ik voor. Ah, voilà, dat zie ik. Ja, oké. Okay. Als Belgische club denk ik dat je zeker niet te min moet achten van een Conference League finale. Maar, later is het seizoen van Club Brugge wat in elkaar gestuikt, maar toen dat ze die Champions League finale aan het spelen waren, toen dacht ik echt, maar probeer nu misschien derde te worden. Want het voetbal dat ze toen speelden, tegen ploegen die niet in vorm waren, maar wel redelijk grote ploegen toch, dat zijn de ploegen die je tegenkomt in de Europa League en in de Conference League. Natuurlijk. We zaten nu met 3 ploegen in de kwartfinale. Allee, je zou er toch nog eens een moord voor plegen dat nog eens een Belgische ploeg een Europese finale speelt. Jongen. Dat is zo zeldzaam. Daar geef je zelfs titels voor af. Hè. Echt, dat meen ik. Dat je kunt. En soms wordt dat in België trap aan de kant gezet, dat Europees parcours. Hè. Er wordt zo bij sommige rondes wordt er getwijfeld. Ja, maar we zijn in de competitie, hebben we nu 0 op 6 en nu komt er een Europese match. Nee. Focus. Allee, zeker in de Conference League moeten we er vol voor gaan. Maar echt vol. Ja. Maar zou dit seizoen er ook niks aan veranderd hebben aan die mindset? Omdat ze nu hebben gezien bij Gent, bij Anderlecht, bij Union, dat die zover zijn geraakt, dat ploegen er nu misschien wel meer op gaan inzetten. Ik hoop het echt. Ja. Ik kan je zeggen, voor een Anderlecht fan was die Conference League het enige lichtpuntje. Hè? Ja, die match tegen AZ. Ik had echt het idee dat het een topseizoen was toen ik daar zat. Dus ik had wel zoiets van, dat is zeker een competitie. Ik heb me daar enorm op moeten herzien, want ik dacht op het begin, die Conference League, dat is... Ja, voor naar Albanië te reizen en voor naar Wit-Rusland match te gaan spelen. Maar uiteindelijk, ik heb mij geamuseerd in het type voetbal dat ik heb gezien. Ik vond de finale zelfs beter dan die van de Europa League al zeker. Het was de beste finale. Dat is de beste van de drie Europese finales, vond ik zelfs. Ja. En de trofee is prachtig. Prachtig. Echt prachtig. De trofee het enige wat ik dan weer kut vond, en als ik dan die finale zag, dat is toch te veel Europa League.
Misschien moet je een stop doen onder de Europa League en de Conference League mogen alleen maar de ploegen die in de Conference die ploegen, League begonnen. Dat je niet zakt van Europa naar Conference. Ja, want anders... Dat het te veel op elkaar gelijkt, ook qua ploegen, qua exact. Niveau. En dat je wel, vorig jaar zeker, ik weet dat ik vorig jaar als ze de finale zei, dat ik niet wist welke finale dat was, de Europa League of de Conference League. Ja. Dit jaar wel, maar... Wat ik bedoel, en de Conference League echt zo voor de babycompetities, zoals wij, gaat er maar voor. Eigenlijk zou er als top 5 competitie geen ploeg naar moeten sturen. Ja, het is een soort cultbeker. Nee, ik vind het ook wel leuk dat je naar de Fiorentina's en zo. Ja, dat wel. Dat is ook maar dat is Europa League. Maar... Ja, ik mag gewoon niemand van Engeland sturen. Want... Ja. Ik bedoel, als je daar net niet in een top 6 zit, dan kun je nog altijd favoriet zijn voor Europa League of Conference League, snap je? Dus het is, dat is eigenlijk wat ik min of meer bedoelde, maar nog niet hard genoeg over nagedacht. Ik denk dat je er hebt bijgenomen voor volgend seizoen. Wel, wat iedereen dan zegt over die groepsfase van de Conference League, dat is alleen maar interessant voor de ploegen die erin zitten. Hè. Daar kijkt niemand naar buiten, fans van die ploegen. Ja, dat is het net. Dat, dat maakt het zo geniaal, vind ik. Dat is echt. Ja. Anders komt dan Arno Moya bij wijze van spreken ook niet naar België. Hè? Dus, als Antwerpen er niet tegen speelt in Kosovo. Dus. Dat is waar. Zo van die verhalen, ja. Mag het antwoord zijn mix van beide? Bij mij wel. Wat een goede antwoord. Ja. Een andere vraag, en daar ga jij ons zeker bij moeten helpen, Janko, van Alexander Arnold. Oei, de rechtsback van Liverpool. Ja, ik denk het niet. Met welke 11 beginnen jullie aan het EK bij de belofte? Oeh. Want jij bent zo'n beetje de EK voor de belofte watcher de van belofte het nieuwsblad. Watcher van het nieuwsblad. Dat is de krant waarvoor ik werk. Ja. Welke kant was het? Het nieuwsblad. Ja, voilà, hoe vaak maak ik het zeggen? Tching. Ik krijg commissie? Dat denk ik niet. Daar verdien ik te weinig voor. Ik denk dat ze nog een tijdje op dezelfde manier gaan spelen als onder Roberto Martinez. Want toen moesten de beloften op dezelfde manier als de Rode Duivels spelen. Dus wellicht zal het een drie-mansverdediging worden met wingbacks. Dan twee centrale middenvelders, twee pockets en één diepe spits. En de definitieve selectie ligt dus nog niet vast. Hè. Er is een voorlopige selectie bekendgemaakt vorige week. Dinsdag of woensdag, denk ik. Bijnemen, ze. Wie stelt die ploeg op? Wie is de coach? Jacky Matthijssen. Ja, okay. Ik had vanmorgen gelezen dat kapitein... Is het eigenlijk niet? Jawel, toch? Ik was aan het nadenken. Ja, het is Jacky Matthijssen. En Thomas Buffel en Olivier de Schacht zijn assistenten. Wat een heerlijk, trio is ik dat ook. Maar dat wist je toch? En Philippe de Wilde is keeperstrainer. Echt? Philippe de Wilde? Oh, ik heb een zwak voor Philippe de Wilde. Die heeft iets aan zijn knieën. Wie? Philippe de Wilde. Dat leek me op training niet ideaal naar de grote trappen en zo. Dat ging nog wel vlot. Maar wat is uw opstelling? Maar wel, ik moet de selectie erop. Drie keepers, moet ik ze zeggen? Ik zou sowieso met Zeno de Bast, Koni de Winter. Ik zal beginnen met de drie keepers. Ah ja, doe maar. Ja. Ik was mijn opstelling aan het zeggen. Ja, voilà, dus het is, nog niet, het is provisoire selectie. Goed. Maxime de Lange, Senne Lammes en Maarten van der Voort zijn de keepers. Dat klopt. Lijkt me dat is 3-2-1, denk ik dan. Ja, ik ook. Van der Voort zal wel in de goal starten. Maxime de Lange is van Liersen, hè? PSV en hij is naar Lierse gegaan. Ja, was daar tweede keeper op een gegeven moment zelfs. Ja, en Jens Steunkes is daar nu ook aan zijn comeback bezig van blessure. Dus daar zullen ze ook nog moeten kiezen wie dat zijn eerst wordt. De verdedigers, Aldakil, De Bast, De Kuiper, De Winter, Patrice, Pletings, Siquet en Van der Bremt. Aldakil, daar is nog een vraagteken, want die is nu doorgeschoven naar de A-ploeg tijdelijk. Ja. En officieel is nog niet bekend of die nog terugkeert aan de belofte, maar de verwachting is wel dat het gaat gebeuren. En die is wel echt goed geweest. Dus Bernie De Bast, Dakil en De Winter. Die drie zou ik zetten. Centrale en De Kuiper links. Ja, de rest zijn ook niet echt centrale verdedigers. Iniesta van der Bremt kan dat ook. Die heeft bij Salzburg ook als rechter centrale verdedigers. Zou Louis Patrice dat ook niet kunnen? Ja, denk ik ook. Ja. Omdat ze met drie... Ja, en ik zou De Kuiper en Patrice links en rechts zetten. Niet van der Bremt? Ik heb die te weinig bezig gezien. Ja, ik ook niet. Ik heb niet dat moeilijk om te vergelijken, om heel eerlijk te zijn. Maar ik zou voor De Kuiper op links gaan. Ja, die heeft ook wel echt verdiend, hè. Ja. Ja, bijna selectie. En wie zou je dan rechts zetten? Patrice. Ja, Coco. Ah, Patrice? Ja. Ah, nee. Ik zou Siké of Van der Bremt zetten. Ah, Siké zit er ook bij? Ik vond Patrice indrukwekkend. Ik vond die ook echt indrukwekkend. Siké is in een slechte ploeg. Het ding is ook wel, Louis Patrice... Siké is inderdaad, je kunt het wel niet... Je kunt die niet op de bank zetten op dit moment. Ja, maar Louis Patrice is wel een heel... Ja... Ik vind Van der Bremt moeilijk om te beoordelen. Gewoon. Ik heb te weinig wedstrijden van Salzburg. Dat zal van de analisten vooral afhangen. Wie is er beter? Wie doet welke loopactie misschien beter bij zijn club? Rechtsback zal een vraag zijn.
Ja, maar we hebben wel kwaliteit. Ja, ja, dat is sowieso. En dan centraal het middenveld. Ja, middenveld is De Man, Keita, Lavia, Matadzo, Raskin, Vermeeren en Franks. Vermeeren is oud al, hè. Vermeeren is al oud. Franks ook had ik gelezen, omdat De Bruyne niet bij de mooie dames. Maar die zou ook nog kunnen terugkeren. Ja. Dat, ik heb nu net heb ik gezien een telefoon gekregen van de perschef en de belofte. Misschien vertelt hij wie dat er terugkeert of wie niet. Het zou een nieuw live FaceTime. Officieel, dus dat is een geheime lijn eigenlijk. Nee, geheim is niet. Ik heb ze bekend gegeven. Nee, ik heb er seks gevraagd wat het plan was en daarom heeft hij me nu teruggebeld, denk ik. Om te zeggen dat ze het nog niet kunnen vertellen. Ja, bel maar even. Dat is niet het moment, denk ik. Oké, welke drie zetten we? Twee. Vier eigenlijk, ja. Twee centrale middenvelders, toch? Ja. Franks, want ik dacht dat hij kapitein was. Die is kapitein, dat klopt. Frank is kapitein. Die heeft wel het minste gespeeld van bijna al die gasten. Wat daar ook een voordeel kan zijn. Hè? Franks en Keita, jongen, dat kunnen toch mee naar de Noordelijk. Maar je moet ook Lavia zetten. Ja, je kunt ook niet voor Lavia bank zetten. Lavia is denk ik... Ik zou Lavia en Lavia Keita zeggen. Zetten, maar ja. Lavia is ook naar de belofte gestuurd door Tedesco met het idee van, daar gaat je spelen, bij de A-ploeg gaat je op de bank zitten. Dus die gaat er sowieso in staan, volgens mij. Oké. Okay. Ja, ze gaat die Lavia niet op de bank zetten. Nee. Ja, je ging het wel doen. Ja, maar Keita en Franks, dat is toch ook supergoed? Ik had aanvankelijk gezegd, ik zou ten eerste al een ander systeem spelen om met Vermeeren en Keita te spelen. Gewoon dat je dan het voordeel hebt dat die elkaar al kennen van bij Antwerp. En dat die automatisme bij de nationale ploeg wel een groot voordeel kunnen zijn. Maar ja, Vermeeren is oud, dus die... De vraag is ook, gaan die iets anders moeten doen dan dat ze gewend zijn? Als hij fit was geweest? Ja, wellicht wel. Maar ik zou nu met Keita en Lavia spelen op dit moment. En niet met de kapitein? Nee, ja, sorry. Ik zeg het ook, hij heeft het minste gespeeld van waarschijnlijk alle middenvelders. Dus. Wie staat er op die pocket? Want daar kunnen we misschien nog mee schuiven. Ah wel, dat is wel waar. Dus de aanvallers. Wie hebben we nu als middenveld? Ja. De aanvallers zijn waarschijnlijk Lavia en Keita, aangezien dat wij er allebei op zitten. Nee, dan gaan we ermee. Bakayoko, Balikwisha, De Ketelaere, Ramazani en Vertessen. Amai. Wow, moeten wij er maar 11 op stellen? Bakayoko. Bakayoko, ja. Ja. De Ketelaere, ja. En wie is onze punt dan? Ja, ik zou de Ketelaere moet je punt. Ja, die moet je in de punt. Ja, of en Balikwisha dan met Bakayoko. Is er iemand anders als spits die we niet hebben? Nee, dat is het probleem. Opinda, dat was een grote man in de kwalificaties. Maar die mag ook nog meespelen. Maar die is niet vrijgegeven door Tedesco, denk ik dan. Ja, die is uw tweede spits, denk ik, momenteel bij de Rode Duivels, toch? Dat is het probleem. Het is voor de belofte bijna jammer dat Batshuayi... De Ketelaere in dit systeem op 9 kan toch? Ja. Ik zou dat ook doen. Ik zou Bakayoko en dan zeker links... tegen Nederland en Portugal denk ik dat je hem wel als spits kunt gebruiken. Ja, ik zou dan links Balikwisha of Ramazani zetten en De Ketelaere diep. Akkoord. Ja. Dat maakt zijn eigen eigenlijk. Waarom gaan die met 3 trainers? Er komen veel goede koppen. Wij zijn hier ook met 4 erover bezig. Wij kunnen dat als consultancy ook gewoon doen. Ik ben Philippe de Wilde. Maar wist jij dus dat de Janko naar Tbilisi vliegt? Ik wel. Nee. Ja. Ik vind dat wel graaf, jongen. Zo wat 2 weken Georgië. Minstens 10 dagen. Als ze erin blijven, dan blijf ik ook. Dat is toch een speciaal land, denk ik. Pas maar goed op. Ik heb wel geleerd dat het heel lekker wijn... Maak ik budget voor u vrij, maar dan is het weer allemaal de Fox 2 weken. Maar Fox kan mee, hè. Ja. Ik heb net gelezen dat hij ook naar de duivels gaat. Ja, maar die kan ook nog terugkeren. En de verwachting is wel dat die 4 jongens die zijn doorgeschoven allemaal nog. Ja. Wie zijn de 4? Bakayoko, De Man, Aldakil en Franks. Ja, en die in De Man wordt nu ineens uit het niks en Rode Duivel en genoemd bij topclubs. Dus ik wil die nu wel aan het werk zien. Dus. Ik was ermee aan het praten met... Heb je het toch al gezien? Ja, maar op dat niveau. Ja, op dat niveau. Op dat niveau. En ik vind ook dat goed dat ze in zo'n een goede groep zitten op dat DK. Het is wel direct vlammen en een goede test. Zeg de groep eens. Georgië, Portugal en Nederland. Ik ben gisteren bij Oranje geweest. Die hebben er ook een goede selectie. Ryan Gravenberg rond, Brian Brobby, Bert Verbrugge. Dat is ook echt een ongelooflijke ploeg. En Frimpong heeft daar nee gezegd in heel Nederland. Neemt het Koeman kwalijk dat hij dat niet begrijpt. Wat ik wel snap eigenlijk. Dat iemand die eigenlijk een van de beste backs in Duitsland was, buiten die van Dortmund en Bayern dan, dat hij niet naar een belofte EK wil. Ik snap dat eigenlijk wel. Vind ik wel dubbel. Als ze hem hadden opgeroepen voor de eerste ploeg van Oranje, had hem het wel gedaan? Ja, wat ik wel. Ik denk wel dat hij op dat niveau momenteel heeft gespeeld dit seizoen, dat hij mag zeggen van... Lavia heeft dat ook gedaan, hè. Vraag verkeerd, maar... Toch? Ja, maar hij is wel 4 jaar ouder dan Lavia. 3 jaar ouder dan Lavia. Maar dat maakt toch niet uit. Als je land kunt helpen net op dat EK... Ik denk dat hij geen zin heeft in een EK onder... Ik denk dat hij nu is aan het rekenen op een goede transfer. Zo'n EK kan erbij helpen ook nog. Zeker. Als je nog wat verder in de kijkers... Maar ik snap wel dat hij wat in zijn gat gebeten is. Ja, dat hij niet bij het eerste... niet bij zit. Zeker omdat... dat wel echt. Het is nu niet dat de backs van Nederland dit jaar mij zo... Nee, dat is ook achter omver hebben geblazen, hè? Nee.
En ze moeten halve finale halen om een ticket te hebben voor de Olympische Spelen. Klopt. En dat zou wel fantastisch zijn. Hè? In Parijs. 24. De kans is extra groot, omdat Frankrijk is er ook bij op de EK. En als die al in de halve finale staan, dan schiet er een ticket extra over eigenlijk. Omdat Frankrijk het gastland is op de Olympische Spelen. Oké. Okay. Hij weet toch alles eigenlijk, hè, van de belofte? Maar je weet je. Je zou bekend denken dat het een job is. Goed, volgende vraag van Brian. Kan Kevin De Bruyne, nu de Champions League gewonnen hebben, de gouden bal winnen? Is dat Brian van Coolcast? Nee, Brian Lasseuren. Is dat zo een of andere nickname is van hem op andere kanalen? Ik denk het ook niet. Denk ik niet. Goed, Kevin De Bruyne, Ballon d'Or of niet? Denk niet nu dat hij de Champions League heeft gewonnen. Ik denk eigenlijk dat hij niet in de top 4 zit zelfs. Laat even de stilte. Hij kent Kevin De Bruyne wel. Ja. Kevin De Bruyne kent ons. Ook Haaland. Ja, maar als ik kijk naar wat dat de Ballon d'Or is, ik moet het daarom niet per se ermee eens zijn, maar ik denk dat Mbappé en Messi mede door hun WK-finale er al gaan staan. Ja. Ik denk dat Haaland, door wat hij in de Premier League heeft gedaan, er gaat staan. En ik eerlijk gezegd dat Vinicius momenteel de dragende kracht was bij Real Madrid. Die was de beste speler van Real Madrid. Ik vond hem eigenlijk in de Champions League ook gewoon de beste speler. Ik denk dat die vier er momenteel nog voor staan. Ja, en hij heeft de peret hem in de Champions League finale zo vroeg is uitgevallen ook natuurlijk. Ja, dat wel. Maar ja, Vinicius, Mbappé, Messi, die waren er niet. Nee, maar wel op de WK. Dus, nee. Maar wij ik vond Haaland er ook niet echt zijn in die WK, in die Champions League finale. Nee. En hij heeft geen WK gespeeld. Dat wou ik wel zeggen. Ik denk dat hij de pech heeft dat zijn grootste concurrent in zijn eigen ploeg zit. Ja. Ook in de Premier League trofeeën hebben we dat nu gezien. Hè? Want ik vind wel, ik snap wel de namen die je zegt. Maar De Bruyne heeft ook al echt een schitterend seizoen. Ook in de Champions League, los. Om hem zomaar onder Vinicius te zetten, dat weet ik zelfs niet. Denk in de Champions beslissende League. Momenten. Vinicius? Ja, en Kevin niet. Jawel, zeker. Maar ik denk, vooral Vinicius had vooral ook de pech dat hij stond in de ploeg die werd afgemaakt door een superteam bij City. En ik denk dat De Bruyne waarschijnlijk, die pech, dat is zo'n beetje het narratief altijd bij de gouden bal. Zo van, wat is uw grootste moment geweest? En de Haaland in zijn eerste seizoen al die records gebroken. Mbappé maakt een hat-trick in een WK-finale. Messi wint dan. Ja, Messi gaat in Ballon d'Or winnen. Ik bedoel, denk het ook daar denk ik dat niemand iets had kunnen doen. Ja, het is toch dat stemsysteem waar kapiteins en coaches van over heel de wereld mogen stemmen. Dat is toch daar. Dus dan krijg je zo de kapitein van Nicaragua. Die stemt misschien al 30 jaar op Messi, ondanks dat hij nog maar 15 jaar voetbalt. Nee, van Zweden gaat Ibrahimovic stemmen, omdat dat zijn laatste jaar is. Je kunt 120 van die formulieren nu al invullen. Hè. Daar worden meest die gekke... Daar wordt bijna niet altijd gekeken naar echte prestaties in dat seizoen, maar ook naar naam. De naam. Ja. Daarom heeft Messi en Ronaldo er zoveel gewonnen. De naam was groter dan de prestaties. In sommige seizoenen en de WK-finale gaat alles bepalen, vrees ik. Ik had wat voor zo'n De Bruyne altijd zijn nadeel zal spelen, hè? Totdat hij natuurlijk is in een WK-finale of in een Champions League-finale een net-trick maakt, is dat heel moeilijk, denk ik. Ik had er ooit Cristiano Ronaldo heeft ook nooit een WK-finale gespeeld. Nee, maar die als je in de Champions League-finale zo beslissend scoren, scoren, hè? Een spits, 50 pot. Ja, en je wint een Champions League en spits heeft altijd een voordeel, hè? Altijd. Ik had zo vorige keer eens geschreven, omdat ik eigenlijk zo'n beetje beu was de manier hoe dat de Ballon d'Or systeem werkte. En ik had zo geschreven, van, stel dat je maar één keer mocht winnen. Ja, ik zou dat wel leuk vinden, bijvoorbeeld. Dat was bij de Gouden Schoen. Want dan heb je eigenlijk vanaf 2000, in 7 wint Kakaum, 8 was Ronaldo, in 9 was Messi, als ik me niet vergis. Dan moeten we vanaf 10 beginnen tellen. Ja, dan zijn het de Snijders, de Ribéry's, de Robbins van de wereld. Die er trouwens wel echt alleen... Die dat erin had verdiend in 13. Hem de triple pakte. Ja, Sneijder in 2010, Robin in 14, Ribéry in 13. Wil je hem op die manier winnen, een gouden bal? Als je weet van, je eigenlijk van maar de vierde beste en je krijgt toch een prijs. Dan als je maar één keer kunt winnen in je carrière, vind ik dat wel een prachtige prijs. Ja, ik kan hem ook... Maar verdiende Messi hem niet. Ik denk dat De Bruyne hem dan dit jaar al won. Was De Bruyne niet derde? Want dan, Benzema, nee. Ik vind dat eigenlijk Benzema, geen slecht idee. Je mocht hem maar één keer winnen. Doet dat met Mit gewoon, hè? De Gouden Krok doet dat, hè? Toch? De Gouden Krok kun je maar één keer winnen, hè, in je carrière. En dat je daarna een dikke dan word je weggeplukt door een topclub, waarschijnlijk. Dat is de getaway naar de MLS, hè? De Gouden Kok daarentegen kun je een paar keer winnen. Och, arme Sam. Goed, dus we zeggen eigenlijk, jammer genoeg, nee. Nee, hij gaat hem niet winnen. Moeten wij nog zoveel waarde hechten aan een Ballon d'Or eigenlijk? Dat is toch ook een populariteitsverkiezing geworden? Nee. Ik vind dat bijna een prom king, prom queen. Wat dat ook leuk is om te winnen. Ja, ja maar... Doe je daar niet aan mee of wat? Ik ga dat niet winnen, dus ik kan er niet aan meedoen aan prom king, maar...
Ja, maar ja, Sam, jij zit daar wel met twee awards achter u. Hè? Die mannen hebben een lege prijzenkast. Hè? Ja. Vanaf 1 juli heb ik zijn ook die tegen awardshows. Mensen ook wat dieper in de wonden. Ja, vanaf 1 juli heb ik die twee anderen op mijn persoonlijk kantoor staan. Ah, het zijn er 4 in totaal. Vanaf 1 juli heb ik ook een prijzenkast. Gekocht worden door de City, dat is gemakkelijk. Ja. Heel goed. Goed, waarom ik van de kluts kwijt? Heel mooi wel dat je dat zo bovenbrengt. Wout vraagt, kan een All-Star Pro League team de Europa League winnen? Ja, maar ja. Dat mag niet. Ja. Oké, Gert Verheyen. Lang seizoen geweest. Ja. Ja, nee, uiteraard. Ken als je ziet hoe dicht dat Union er met zijn eigen ploeg dit jaar al is bij geweest. En zit daar de beste van Club Brugge, Genk, Anderlecht, Standaar en Antwerpen bij. Uiteraard kende. Okay. Ik ben volledig mee eens. Dat is misschien de kortste vraag die we gaan doen. Sorry. We hebben nog tijd en we hebben nog veel vragen. Bas Ratajzak vraagt, nadat bepaalde topcompetities hun supercups naar de zandbak verhuisden en nu ook 7 Ballon d'Ors er op voetbalpensioen zijn voor bakken geld, zien jullie de toekomst in het Arabische voetbal of kan het uitdraaien op een kopie van de MLS dat louter fungeert als bejaarden te huis? Dat is wel heel kritisch. Ik denk dat er wel moeite zijn om dat. Er zat een mening in die vraag. Ja. Ik heb ook echt moeite met die vragen voor te lezen, omdat die zo van een hoger niveau zijn dan mijn vragen van de taal. Je schaamt nu een beetje. Ja. Wat denken we? Ik denk vooral dat Saudi-Arabië meer is aan het kijken op wie zijn de markt... Ja, wie zijn onze marketingwaardes voor de nieuwe steden die we gaan bouwen? Wat is het nieuwe land dat we gaan bouwen? Ik denk niet dat hun absolute prioriteit is om de beste competitie te hebben. Ik denk wel dat zij de grootste namen willen, dat ze daarom ook die bedragen gooien naar de Benzema's, de Kanté's van de wereld. Ze zullen Kroos nu ook wel een bod doen binnenkort. Maar ik denk niet dat zij ook die ambitie hebben om een top 5 competitie te worden. Ik denk, als je dat wilt worden, dan koop je misschien de grootste talenten overal. Of zo, de jongens die overal in de U17, U19 zijn aan het doorbreken, dan koppelt je dat eraan. Die doen dat niet. Voilà, dat is wat ik wil zeggen. Dus ja, nee, maar die doen dat niet op dit moment. Nog niet, kan zijn. Langs de andere kant zou het ook niet eens iets goeds zijn dat het voetbal niet enkel gecentraliseerd ligt in Europa. Dat zou goed zijn, maar ik denk dat Saudi-Arabië gewoon het probleem heeft dat er vanuit de westerse wereld terecht ook wel nogal kritisch naar hen wordt gekeken. Ja. Dat heel veel mensen de bedenking gaan maken van ja, dat kan ik wel echt niet maken, terwijl dat we dat bij de MLS minder hebben het gevoel. En zelfs daar waar wel meer mensen naartoe gaan, hebben we toch nog niet het gevoel dat die competitie op niveau zit van de Premier League of de Bundesliga. Ik hoor zelfs dat de Mexicaanse competitie 2 keer sterker is dan de MLS. Ja, maar dat gaat wel snel. Zelfs de Braziliaanse competitie zou ik er niet ver achter zitten als je daar kijkt naar de topploegen. Denk ik ook absoluut niet. Het is toch niet dat de MLS die koppels winnen daar? Sorry? Of is dat? Ah, nee, dat is de Copa Libertadores is enkel. Doen die niet zo'n mid? Of dat is de nationale ploegen? Dat is de Gold Cup. Dat is de nationale ploegen, ja. Oké, nee. Maar ik denk wel dat het zou misschien wel eens leuk zijn voor het voetbal dat... Ik weet dat in Brazilië zijn de topploeg ermee bezig met een competitie af te scheiden. De MLS is al jaren bezig met zijn opmars te maken. Nu Messi er komt, zal dat ook wel enkel nog maar groeien, misschien in beperkte mate. Maar het is misschien goed dat er overal anders wat krijgt ligt en dat het niet enkel het vermogende Europa is. In die ene competitie. Net niet vermogende Europa. Ja, maar tot 5 jaar geleden was al het vermogen in het voetbal lag in Europa. En je hebt nu wel een MLS waar dat heel veel geld zit, Saudi-Arabië, waar dat... heel veel geld zit en eigenlijk ook nog een hele grote cultuur. Want ik moet zeggen, ik heb zo eens een paar keer zo een wedstrijd gekeken of zo, wat highlights. En die stadion zit er altijd wel vol. Ja, gewoon een paar highlights gewoon te zien van, leeft dat daar echt? Of is dat zo gefabriceerd als dat we in Qatar hebben gezien? Want daar waren, dat waren geen echte fans, dat waren mensen die waren ingehuurd. Maar ik wil zeggen, er zitten heel veel matchen die heel veel uitverkocht zijn. Er zijn de aanwezigheidscijfers zijn er echt wel positief. Dus het is misschien wel leuk om te zien hoe dat Europa gaat reageren ook op die evolutie. Ja, bijvoorbeeld de Nauwen Amrabat. Nordin Amrabat Nordin. Is dat, denk ik. Die speelt nu in Griekenland bij de kampioen AEK Athene. En die heeft lang in Saudi-Arabië gevoetbald. En die zei vorige week in een tv-programma zei hij dat het niveau nu al van de Saudi-Arabische competitie hoger ligt dan de Griekse. Ja. Okay. En hij kan maar dat die is al... die is ook veel slechter dan 10 jaar geleden. Hè? Maar bijvoorbeeld die van Qatar en zo zal dat niet zijn. Nee. Maar de vraag is, ja, stel u voor, creëren daar een superleague. Stel... 200 topvoetballers trekken naar Saudi-Arabië. Gaan wij als kijker, als consument allemaal mee? Ik zeg je eerlijk, dat is dan voor mij de doodsteek voor voetbal. Dat is de moeilijke, hè? Daar ga ik niet meer mee naartoe. En dat is niet van dat het daar is of zo, maar gewoon, dat is de evolutie te veel. Zo. Kunstmatig, hoor. Ja, maar ja, we hebben al een Europees voetbal dat kunstmatig geworden is. Ja. Wat zij doen is toch niet anders dan wat PSG en City doen? Nee, maar dat is mijn punt. Daar kon ik er zo nog wel wat bij hebben, omdat dat zo de eerste stappen... Maar dit is een totale verhuis dan.
waarbij de beste voetballers niet meer bij Real Madrid, Bayern München, Manchester United, Juventus spelen? Ik denk dat ze, de Saoedi's, ik denk wel dat ze slim genoeg zijn om te beseffen dat de binding met de clubs en de merken dat die clubs ondertussen geworden zijn in Europa wel belangrijk is bij de fans. Dus een fan van Barcelona, een fan van Real Madrid, van een fan van Liverpool, van Man United, dat mogen ze niet loskoppelen. Dus op een of andere manier gaan ze die clubs nodig hebben en gaan die ploegen dan in Saoedi-Arabië gaan voetballen. Gaat een Barcelona daar dat is de super, ja, wedstrijden de super gaan spelen ja. dan? Want ik denk dat je dat wel nodig hebt. Ik denk niet dat ik ga kijken naar Riyad tegen een andere stad in Saoedi-Arabië. Al-Hilal tegen Al-Ittihad bijvoorbeeld. Nee, omdat ik die binding mis. Als daar Barcelona-Real Madrid wordt gespeeld, dan zal ik misschien wel kijken. Maar zelfs dan nog heb ik... Omdat dat mijn club is dan... Ja, dus... Maar ik heb er dan ook nog iets minder binding mee, want ik heb wel... Ik moet zeggen, de Supercup van Italië is al daar en dat is nu in een... Al een paar jaar, hè? Ja, in een vierploegensysteem. Dus je hebt daar eigenlijk de halve finales en dan de finale. Ik moet zeggen, ik heb naar Milan-Inter gekeken en ik had helemaal niet het gevoel dat ik naar een derby was aan het kijken ook. Door de sfeer en zo in het stadion. Ja, dus dat zijn dingen dat... Er zijn bepaalde dingen dat je niet kunt kopen, zoals je cultuur rond je club. Sfeer. Dat kun je niet kopen. Wat dat in Engeland is en ook... Moet je niet onderschatten hoeveel geld dat er in het tv-geld in Engeland zit, waardoor die clubs zo rijk worden. Wie gaat er een tv-abonnement kopen voor naar het Saudi-Arabische competitie? Zelfs Manchester City kan niet het loon aanbieden dat hier nu, waar we nu over spreken. Het is gruwelijk veel. Het is maal 10 van het toploon dat Messi ooit gehad heeft. Ja, maar Al-Hilal kan bij zijn spreken niet aanbieden wat Real Madrid kan aanbieden qua beleving gewoon. Hè? Nee, maar ja, hoe lang nog? Ik hoop dat het een tijdelijk fenomeen is, zoals dat we er nog wel al hebben gehad in het voetbal. Je hebt China gehad. Ja. Maar Koen Frans had dat getweet. Benzema gaat wel nu... Wel een goeie, die Koen Frans. Ja, dat is een redelijk goeie. schrijven wel vooral. In anderhalf jaar ging hij evenveel verdienen als in heel zijn periode bij Real Madrid. Wat ben ik, denk ik bijna 12 of 13 jaar gaat zijn. Van 2009 tot 2023. Voilà. Het is wel echt iets om... Crazy. Anderhalf jaar. Ja. Ik zou ook tekenen. Ja. Ik hou aan uw contract. Ja, als hij daar een podcast zegt van 100 miljoen, zou dat niet gaan? Ja, de PIF, de Public Investment Fund van Saudi-Arabië, dus waar dat ze al hun geld mee beleggen wereldwijd in allerlei sectoren. Hè, want het gaat niet alleen om sport. Sport is een soort extra paradepaardje nu geworden. En is ook een soort gevecht met Qatar en de Verenigde Arabische Emiraten om te tonen wie de grootste is en wie de machtigste is. Saudi-Arabië heeft daar lang niet aan meegedaan aan dat spel en heeft nu gezegd, kom, wij zullen eens tonen dat wij eigenlijk 20 keer zo sterk zijn als Qatar. Omdat ze een toernooi willen ook. Hè? Ja, ze willen een toernooi en ze vinden toch dat Qatar veel te veel goede kritieken heeft gekregen voor alles wat ze gedaan hebben in sport. Zij willen dat ook. En dat gaat dan niet over Europese mensen die kritisch zijn over wat er daar gebeurt. Het gaat over wat daar in de regio. Ja. En in Afrika wordt gesproken over die landen. Daar zijn ze net heel positief, hè? Over Qatar, over Saudi-Arabië. Daarvoor doen ze het. Maar ik denk dan toch, je houdt dat toch maar x aantal jaar vol om iemand als Benzema 200 miljoen deze te geven. Deze bedragen wel. Dat kan je niet volhouden, dat kan niet. Dat kan ik niet. Zelfs al ben je zo rijk als de zee diep is, dan nog kan ik dat niet geloven. Nee, vooral als ene speler in een ploeg. Ja. Laat staan dat je een hele topploeg moet kopen en valt er helemaal niet meer vol te houden. Dat is een miljard per jaar aan salaris. Hè? Ja, een gemiddelde speler gaat toch nooit zoveel krijgen en gaat daarvoor dus ook niet naar daar gaan, hoop ik. En het is heel volatiel, hè, want de situatie in die regio, geopolitiek dan gezien, daar kan morgen iets uitbreken, iets gebeuren, dat land plots totaal andere prioriteiten stelt en gewoon zegt, oh, die voetbal, dat interesseert ons niet meer, draai de kraan dicht. Dat kan, hè. En gaat zo'n Benzema ook niet naar daar met het idee van, oké, het is voor 2 jaar, het is voor 3 jaar, terwijl als je 10 jaar in die regio moet gaan voetballen, allee, ik heb er zelf nooit gewoond, maar ik kan me voorstellen dat je familie en je vrienden niet zomaar maar zo lang wil achterlaten. Zou je dat zo bekijken? Als ik zo'n voorstel kreeg en al was ik 26, zou ik wel denken, 2 jaar daar. Maar zouden ze dat nu aan Mbappé bieden? 2 jaar, dan wel, maar voor 10 jaar of 15 jaar? Ik denk niet dat als ze dat bedrag aan Mbappé bieden, dat die gaat. Die gaat toch eerst nog bij Real Madrid. Ik denk dat zijn die deze switch nu gebeurt. De Haaland, de Mbappé van de wereld, de Jude Bellinghams, die gaan nog altijd eerst gaan naar... Die kunnen een Champions League winnen momenteel. En Mbappé verdient ook 300 miljoen op 3 jaar. Nu, dat is een freak in de budgetten tussen de Europese voetbal, maar... Uiteindelijk, ik denk... Ja, maar oké, PSG is echt wel het opstapje naar die lonen. Hè? Dus... Ja, zeker. Wat ik wel cool vond en gelezen had, is heel de MLS heeft meegewerkt aan de transfer van Messi naar Miami. Zoals Beckham, hè? Crazy, toch? Ja, zelfs Apple geeft een stukje... Ja, maar Beckham toen, Apple geeft een stukje van de MLS-passes die fans moeten betalen om alle MLS-wedstrijden te kijken via Apple. Geeft Apple een stukje af om Messi te krijgen. Dat vind ik wel straf.
Snap het wel. Het is eigenlijk een zeer communistisch gegeven daar. Ja. Maar Amerika toch in bizar. Je moet je voorstellen dat Wouter van den Houten op de Pro League die gezegd zegt, boys, ik kan de Messi kopen. En dan gaat het voor de Jupiler Pro League een enorme impact zijn. Volgens mij doet KV Kortrijk mee. Toch nooit. Wacht. Paul Gijssen, maar die kleinere ploeg. Messi. Met alles wat hij Messi meebrengt. Hè. Daarom dat Messi ze naar toen... Anderlecht. Pak Lukaku. Nee. Maar Lukaku is realistisch, vind ik. Miami is dat wel laatste, hè? Dus we moeten dan misschien... Anderlecht maar kun je, niet degraderen, hè? Je kunt niet degraderen in een MLS ook. Nee, hè? Dat is waar. Het is ook iets typisch maar Messi om wanneer dat iedereen naar Saudi-Arabië gaat, dat hij naar Amerika gaat. Pak Eupen. Wel... Maar die degraderen Eupen komen mij, laat ons dan ook zeggen, de Bruinen. De Bruinen naar Eupen? Nee, het mag eigenlijk ook geen Belg zijn. Hè? Maar als je dan kunt beloven dat je zoveel tv-geld erbij krijgt, gaan er volgens mij heel veel clubs wel meedoen. Oké, bij wijze van spreken. Heel de wereld wil toch even naar uw competitie kijken. Als Neymar naar Antwerp komt, dan kijk Niet Antwerp zijn, dat vind ik, want dan nee, begrijp dat is ik al het een topploeg. Ja. Ja. Dus Eupen, Neymar naar Eupen. Zou... Ah, ik pak een abonnement. Adriano heeft er ook gespeeld. Dat is nog een verschil, man. Ja, je geeft een stukje van je tv-geld aan Eupen. Ja, wij wel. Je geeft die IG5-stem in alle beslissingen gewoon. Je verdient dat terug. Goed, vraag 8. Het is een vraag meer op mijn niveau terug. Wat moet Eden Hazard doen? Naar Eupen gaan. Het mocht geen Belg zijn, maar dat ook. Naar de Antwerp gaan? Nee. Antwerp? Ja. Ik denk niet dat dat gaat goed komen als hij bij Antwerp zit. Maar waarom niet? Ik denk niet dat hij de ambitie heeft om Antwerp naar een volgend niveau te tillen. Maar misschien wel nog eens om te laten zien van hey, ik ben Eden Hazard en dit ken ik nog. En waar beter dan dicht bij huis, bij zijn familie en zijn vrienden, want hij is toch een familieman, horen we altijd. Volgend niveau is er ook een tweede titel. Want het is niet omdat je eens één keer kampioen bent geworden, nu de tweede titel pakken als bevestiging is... Mag ik al mijn slechtste take van deze episode gooien? Graag. Nu al. Ik denk dat als je Antwerp zei, dat er twee Hazards zijn dat je liever zou willen kopen dan Eden Hazard op dit moment. Twee? Legend. De Kilian. Torgan of Kilian als bankzitter? Torgan, oké, maar toch niet de Kilian. Als bankzitter? Maar als ben je toch liever Eden Hazard in de ploeg dan Kilian als bankzitter? Je hebt veel te veel bijgezien van dit jaar. Je champagne. Dat heeft u geen goed gedaan. Ik heb al niet meer gedronken van de champagne. Ja. Dat heeft u kapot gemaakt. Ik voel het wel in mijn darmen. Jullie? Nee, wacht. Allee, wacht. Kunnen jullie dat contract nog ontbinden eigenlijk van de show? Dat is veel comments. Wilt je echt Eden Hazard in je ploeg nu als ploeg die de dubbel heeft gewonnen? Ik denk dat ik zou hem zelfs bij Anderlecht niet willen, denk ik. Nee, ik denk, puur omdat... Paul Gijssen dan nog wel... Dat je dat niet kunt betalen. Wacht, laat me dat snel even verduidelijken. Omdat dat zoveel budget gaat zijn, als je een apart Eden Hazard potje hebt, dan pakt hem er toch gewoon bij. Club Brugge kan dat bijvoorbeeld, denk ik wel. Paul Gijssen is ook als een financial fair play gewijs en zo zal het iets moeilijker liggen. Maar als de vraag was, niet zozeer wat moeten de Belgische ploegen hem gaan pakken, maar wat moet hij doen? Ja. Wat is voor hem een goede zet? Dus jij zegt naar de top in België terugkeren. Ja. Denk. Voor hem zou ik dat ook een goede zet vinden. Ik zou het alleen voor die ploeg in België geen goede zet vinden. Op dit moment. Zou je Noah Lang willen vervangen door Eden Hazard? Ja, waarom niet? Natuurlijk wel, ja. Ik weet het niet. Zijn we niet te streng? Misschien ben ik te streng, hè. Maar het is een ongekend talent, hè. Dat ga ik er 100% mee eens, maar... Op 2K haalde hij zeker het niveau van de Pro League, hè. Op het 2K. En dat vonden wij allemaal teleurstellend. Ja. Dus dat is de misperceptie, hoe dat wij naar Hazard kijken, hè. Misschien denk ik dan ook nog iets te hoog van de Pro League, dat kan ook wel. Ja, dat is Real Madrid waar hij zat altijd, hè. Zat. Ja. Zat, ja. Heel veel zitten. Ja. Hij is uitgerust, hè. Dat is het minste dat je kunt zeggen. Ja. Ik vind de oproep van de Lille-fans fantastisch. Ja. Dat is een gevaarlijke. Hè? Teruggaan naar het huis waar je groot bent geworden. Maar ik vind het wel echt heel schoon. Ja. Dus en als hij zich daar goed voelde... Ligue 1 of zo zou ik noemen. Ja, maar hij heeft wel... Ja. En hij is ook dicht bij huis. Dus daar valt het iets voor te zeggen. Niet ver van te breken. Zeer fysiek. Ja. En wij vergeten wel hoe goed dat hij toen daar al was. Hè. Dat is, als de fans normale verwachtingen... Ja, ze moeten normale verwachtingen hebben. Hij gaat niet doen wat hij 10 jaar geleden gedaan heeft. En anders... ja. MLS, hè? Dus ook Inter Miami. Hè? Ja, dat zie ik als het meest. En daar denk ik dat hem ook nog zijn beste niveau gaat halen. Samen met niet Messi. Meer de snelheid en de versnelling, want dat is daar minder. Maar wel bal aan de voet. Veel ruimte. Ballen, ja, veel ruimte. Tof. Ja, doen. Ik vind het bijna raar dat er van Saudi-Arabië geen bod gekomen op een Eden Hazard. Dat komt misschien nog, hè. Ja. En ook nu dat Messi naar de MLS gaat, gaat ook alle aandacht naar Messi gaan. Dus de B-sterren, of de A-sterren, gelijk aan Hazard, gaan minder in de spotlight komen. Dus dat is wel een goed moment om in te stromen. Ik denk niet dat ze gaan bijleggen voor Hazard. Hm?
Apple en zo zullen niet bijliggen voor Eden Hazard, denk ik. Nee. Beckham zal dat wel financieren. Dat komt wel in orde. Wat en moet hij doen? Naar MLS, denk ik. Ja, met dat. Hangt er vanaf over Ajax en zo? Ja, ik durf dat niet. Ik heb vorige keer al eens over een speler Ajax gezegd. Ik wil niet elke keer Ajax zeggen. Maar dat zou ik ook misschien niet doen, omdat die ploeg ook niet heel stabiel is op dit moment. Ja, nee, maar daar niet als snel. Je weet ook hoe dat bij die topploegen daar gaat. 1 of 2 en je bent supergoed. En dan wordt er wel nog meer van je verwacht als je daar binnenkomt als Eden Hazard. Terwijl als je naar Antwerp gaat, daar hebben ze net een dubbel gepakt. Ik zeg niet dat ze minder gaan verwachten van Eden Hazard, maar het moet minder op dit moment. Maar waar moet Hazard in een seizoen zoals Balikwisha nu speelt, daar gaat toch kritiek op komen? Ja, ja, dat kan niet pakken. Hè. Radja Nainggolan, zijn vlucht, konden we live volgen. Er zat een fotograaf mee in dat vliegtuig. Eden Hazard is beter, hè? Dus wat gaat dat dan zijn? Whatever dat die mens gaat doen als hij naar België terugkomt, staat hij elke dag op de voorpagina. Hè? Dat gaat wel ik neem hem terug, zijn. Ik wil hem wel bij anderen. Ja, ja. Zou wij Serie A nog kunnen? Goh, de vraag is dan ook welke ploeg, want je hebt bij Napoli op Kvaratskhelia rond, die gaat hem niet uitspelen. Bij Milan op momenteel jou nog rond, die gaat hem ook niet uitspelen. Bij welke topploeg? Bij Juventus? Ja. Roma met Mourinho of zo. Oh nee, joh. Dan moet hij op linksback gaan spelen, alsjeblieft. Ja, ja. Dat wil ik hem zelfs niet aandoen. Is toch zo'n ploeg in de lagere reekse die zo wat ex-vedette pakt? Como? Como. Antameer. Is ook een van de rijkste eigenaren in heel het Europees. Met George Clooney, een espresso drinken, Antameer. Ja. Rexen? Dat lijkt mij ook iets voor Hazard. De kinderen in de tuin spelen. Antmeer. Ja. Como. Como met Fabregas? Como. Ja. What else? Als we zo ver bezig zijn, dan denk ik precies Galatasaray ook. Ja, oké. Okay, die hebben echt superveel geld en lager niveau. Je kunt wel, ja, je moet niet meer per se op je snelheid. Maar al de rest kun je daar wel gebruiken. Competitie en zo, is dat niet nogal fysiek, Turkije? Ik vind dat niet zo. Ja, je kunt dat beter inschatten. Ja, ik heb 3 matchen meer gezien. Wij speelden vroeger met Sporting Brugge vaak tegen Turk Sport op Linkeroever. En dat was altijd heel fysiek en heel agressief. Dus. Ja. Dus ik denk daaraan. Je mocht geen kop stoten uit Tilne Janko. Nee, ik deed dat nooit. Ik kreeg die vooral. aan de terminus daar krijg je er wel iets wat soms. Goed, volgende vraag is van Kampioen. Wanneer hebben jullie de droom om profvoetballer te worden opgegeven? Ik nog niet. Is dat 15. De challenge voor Mid volgend seizoen? U 1 minuut laten spelen in de profcompetitie in België? Ik weet niet of je het weet, maar ik heb een aftrap gegeven. Afgelopen seizoen. En trouwens, bij de RSCA Futures mag 1 oudere speler meedoen. Het is niet te laat. Oh, dat zou ik ze nu niet aandoen. Ik denk dat te hoog. David Hubert was ook niet zo slecht dit seizoen, dus ik denk dat je hem zo kunt vervangen. Nee. Die is gestopt, hè. Ja. Hij maakt plaats voor. Maar zeg het maar, jongens. Wat heeft jullie droom aan dingen geslagen? Wacht, hè, een testtraining bij de nationale ploeg. Oh. Ja, ik zat in de provinciale selectie van Antwerpen. De Vakla. Ja, klopt. En de 3 beste, die kregen elke wedstrijd punten. Leeftijd? Mochten toen, 15 jaar. Ja. Mochten dan een testtraining gaan doen in Wommelgem, Brielleke, je zult dat misschien wel kennen. Ja. En dan werden de beste van elke provincie eruit gepikt. En daar was ik niet bij. En als je daar al niet bij bent en je komt al van niveau lager, dan weet je dan, profvoetbal gaat niks voor mij zijn. Was dat dan met traantjes die avond in je kussen zo? Nee. Ik ben er al bij neergelegd op voorhand eigenlijk. Oké. Okay. Ik denk dat ik het wel weet. Dus vroeger, als klein manneke, scoorde ik heel veel, omdat ik zowat de enige was die hoog in de goal kon trappen. In die premium-niemen goalen. Toen iedereen dat kon, ja. Dus ik maakte heel veel goals en was een match 12-0 en ik had de eerste 10 goals gemaakt. Oh. Nee, dat zijn van de statistieken dat je van Ronaldinho leest. Van en bij de 10-0 ben ik ook gewisseld. Dus de 2 goals, de extra goals... Ik kreeg een applauswissel op zijn 7e. Ja. Dus toen dacht ik, yes. Stond 4 man te klappen. dit wordt het. Maar was de vraag niet wanneer je het niet meer geloofde? Ja. Oké, sorry. Ja. Dus toen zat ik nog in de way up. En dan ging ik naar Racing Mechelen. En dan was het in de voorbereiding nationales en provinciaals te samen. Lange keepers. Eerste competitiematch mee met de provinciale in plaats van de nationale. Ja, dat weet je genoeg. Ja. Als je zelfs bij de Racing niet dan weet je dat gedaan is. Ik was 8 en op de speelplaats was er al heel snel duidelijk dat ik niet het talent had om ooit geld te verdienen met voetbal. Ja, toch bezig. Ja. Met podcasten, ik kon het wel, maar door zelf te voetballen ging, was al heel snel duidelijk dat dat niet zou gaan lukken. Voilà. En jij, Sam? Ook echt zeer snel duidelijk. Wat mooi fysiek. Ik herinner me één fase dat ik dat aan het regenen was en dat ik dribbelde door een plas en de bal bleef haken en dat mijn pa daarna zei... Dit is het echt niet. Als ze iets zou kennen, zo, dat je in die leeftijd dat je weinig van weet, maar die autorit herinner ik me wel nog. En dat was wel met traantjes in het kussen. Dat is een beetje een trauma eigenlijk. Hoe oud werd jij toen? Kunt dat een trauma noemen? Ja, absoluut.
tijd voor een reenactment. 7 of zo, ja. Dan ben ik gaan basketten. Waar jij toen al zo vlotter. Groot ook, ja. Wat? Je werd al zo groot ook toen. Bij de grote, maar niet buitensporig zoals ik nu misschien wel ben. Buitensporig. Ja, buitensporig. Goed. Volgende vraag. Mr. Analysis, iets raar. Hoe groot achten jullie de kans dat Anderlecht komend seizoen mee gaat strijden voor de titel? Klein. Moeten we daar een cijfer op 10 op plangen? Dat mag. En dan zeg ik 2. Ah, ik wou ook 2 zeggen. Oeh, maar dat is wel heel... Dat is heel pessimistisch. De titel, hè? Mee strijden om de titel. Top 3 is mee strijden voor de titel, neem ik dan aan. Nee, top 1. Na afgelopen seizoen moeten we zeggen, meestrijden is 3. Meegestreden voor de titel, toch? Meestrijden, ja. Brugge is de hoogste ploeg die niet heeft meegestreden. Tot de laatste 2 spelen. En bij het begin van de playoffs werd er in andere podcasts gezegd dat Club Brugge nog kon meedoen. Welke podcast? Nee, dus laat ons zeggen, top 3 is meestrijden voor de titel. Als je bij Voetbalmanager je contract onderhandelt en je zegt, ik ga meestrijden, is top 3 genoeg. Maakt niet uit hoeveel achter. Nee, gaan ze niet halen. Sorry, Sam. Nee. Maar ik vind dat zo moeilijk om nu al te zeggen. KV Mechelen ook niet, hè? Nee. Vooral omdat je ten eerste niet weet welke transfers Anderlecht gaat doen, al word ik niet super warm van de namen die ik nu lees. En ten tweede, ik weet ook niet wat Antwerp gaat doen, wat gaat Club Brugge doen. Antwerp, die gaan toch serieus uithalen. Die moet, ja. Ja. En dan, die zijn er al terug bij, Club Brugge moet beter doen, die gaan er ook bij zijn. Genk zie ik nu ook niet direct terug wegzakken. Ja, dat zit al niet meer in de top 3. De agent is al goed bezig met zich te versterken. De ambitie zal toch zijn, play-off 1 spelen als Anderlecht zijnde. Ja, play-off 1 wel, maar dat is top 6. En ik denk dat bijvoorbeeld... Top 6 is niet meedoen voor de titel. Hè. Dat weet hij niet. Nee, als top 6 heel dicht bij elkaar eindigt, kan dat wel. Hè. Maar als je... Ik bedoel, een van die spitsen moet maar eens... je moet dan ook gaan hopen op een zot seizoen, want ik lees dat hij er ook niet zoveel had gescoord in Argentinië dit jaar. De spits dat werd genoemd. Ik ben de naam even kwijt. Vasquez. Ja. Hij heeft een slecht seizoen, dat kunnen we zeggen. Maar daarvoor was hij wel goed. Maar bijvoorbeeld, op dit moment is er geen spits. Hè? Nee, en vooral bij Anderlecht, je wilt toch bouwstenen om op te bouwen. En dan bij Anderlecht op dit moment Zeno de Bast en Bert Verbrugge. Hoe groot achter jullie de kans dat die volgend seizoen blijven? Zeno heeft al gezegd in een van de twee minstens, toch? Ja. Hij had gezegd dat hij gaat blijven, maar het is voetbal. We zijn begin zomervakantie. Ik heb hem ook gesproken en dat was na dat interview. En toen zei hij van 100% zeker kun je het nooit zeggen. En hij moet ook een belofte in EK gaan spelen. Hè? Maar op zich... Ja, maar wacht. Oké, moet ik de vraag dan veranderen? Want als die twee weggaan... Ja, het lijkt me gewoon heel moeilijk om echt een totaal nieuwe ploeg te gaan bouwen. Hoe groot had je de kans dat Anderlecht degradeert? Nee. Jij hebt 2 gezichten bij een titel. Maar... Nee, ja, ik geloof wel... als we transfers goed doen, zo durf ik op een vierde plaats, durf ik een vierde plaats zeggen. En als het gemiddeld loopt, wat ik vrees dat het gaat zijn, dan zeg ik 5e, 6e, 7e. Ja. Strijden om play-off 1. Op play-off 1. Met Company, wat op zich nog niet zo lang geleden is, werden vorig jaar 3e en een bekerfinale. Dat was vorig jaar. Ja. Dus op zich, als je de juiste transfers doet, moet dat eigenlijk toch weer kunnen. Oké, alles gaat moeten meezitten. Sergio, maar... Zirkzee, Kouame. Ja. Zijn er wel 3 die zeer pijnlijk zijn om weg te dat niveau en die moet niet je gaan vervangen zijn. Ja. En de meesten hebben ook niet hun niveau gehaald van het seizoen daarvoor. Hè? Nee. Dus. Het is dus niet onmogelijk, maar het zal een soort dark horse zijn. Ja. Het zal onverwacht zijn, maar het kan wel. Zou het een zottere titel zijn dan die van Antwerpen? Ja. Qua ploeg wel, denk ik. Ja, dat vind ik wel. Ja. Antwerp werd wel al genoemd als titelkandidaat. Ja, maar ik bedoel, alles eromheen, ook de manier waarop Antwerp... Als Anderlecht volgend jaar de titel wint, maar daar wil wat ik wel iets dan? Voor doen. Gaat dat dan even veel teweeg brengen als bij Antwerp, denk je? Want Antwerp was echt meer dan 50 jaar geleden. Dat is nog wel iets anders dan 10 jaar droogte. Maar ik heb bij Anderlecht... Misschien in aantal minder, maar in... Tot huilen toe bewogen zijn, durf ik wel zeggen dat er een paar van... Weer wenen in de auto. Dan, ja. Denk ook bij Antwerp. Maar jij doet mee, Janko, je zit naast me dan. Ik denk, als Antwerp 2e wordt dit jaar, het voorbije seizoen, dan gaat dat ook niet als de grote teleurstelling worden ontvangen. Dan is het van, oké, dan is het volgend jaar. Maar als Anderlecht nu kampioen zou spelen, dan is het wel... het komt uit de lucht vallen, hè, als ze nu volgend jaar kampioen spelen, Anderlecht. Ja. Dus, als wij nu zeggen dat ze meedoen, niet natuurlijk, maar als het allemaal 2 op 10 Als de 4 kenners het zeggen, dan... Maar ik ben aan het hopen dat ze Stef Peters signen. Voor zijn haar dan. Ja, ook al. Maar en ook gewoon omdat wat we op dit moment hebben zeker niet, in mijn ogen zeker niet beter is. Dan moet zo de nieuwe Refailov worden en Stef Peters. Lager, denk ik wel. Ja, maar qua type, creatieve speler, ervaring. Ik had een vraag. Als ik zo keek naar de structuur van de Pro League volgend jaar, zouden die liever
top play-off 2 spelen dan bottom play-off 1? Ik wil echt niet nog eens een seizoen dat je niet in de top 6 eindigt. Dat snap ik, maar je hebt meer kans op een Europees ticket het jaar daarna als je 7 wordt dan als je 6 wordt. Liever een seizoen dat je 5e of 4e wordt en dan, of 5e en dan geen Europees, dan, dat snap ik, dan snap terug ik. Zo weer... 5e betekent ook dat je in de opmars zit. 7e betekent van je bent nog altijd niet bij de beste, dat snap ik. Ja. Ja. Anderlecht moet erbij zijn als het om de titel dat gaat. Als Club Brugge niet is en Racing Genk en Antwerpen, dat moet tegen Anderlecht zijn. Dat vind ik ook wel. Ik hoop het ook. Toch niet 8e worden om voor een Europees ticket, nee. Maar ja, dat wil wel zeggen dat, als we alle topploegen zien, en ook al 7 of 6, dat een OHL, een Cercle, een Westerlo, dat die geen goed seizoen meer mogen hebben. Hè? Er gaat sowieso een van die ploegen bij zijn. Hè? Sowieso, dat is altijd. Ja, één of twee van... Ja. Dan, zonder delen. Dan wordt het al bikkel. Dan moet één van de topploegen niet anders zijn dan echt een off-season hebben. Dan moet Genk of Gent of Brugge weer een slecht seizoen hebben. Standaard. Dat weten we ook niet wat daar gaat gebeuren. Hè. Het is niet dat daar slecht gewerkt wordt in transferperiodes. Je kunt nu in juni nog niet zeggen welke 3 gaan er voor de titels. Nee, die is te vroeg nu. Nee. Antwerp zal er waarschijnlijk wel bij zitten, maar voor de rest is er niemand waar je al 100% zeker van zegt van... Nee, maar laat ons zeggen dat als Anderlecht echt wil meedoen voor de titel, dat ze wel echt vijf goede transfers moeten doen. Oké, ik wou zeggen 2-3 toppers, maar als jij 5 zegt, dan ga ik daar volledig mee. Ja, 2-3 toppers is echt te weinig, denk ik. Dan ga ik mee met 5. Je moet me niet volgen. Het is net meer betaald, dacht je. Hè? Nee, het is nog niet. In juni nog niet, hè. Special K, dat is de Kellogg's, denk ik. Ja. Dus misschien wel met het officiële account. Ik denk van niet, maar... Nick bevestigt, het is toch met het officiële account. Bedankt, Special K. Wat zou de ideale volgende stap zijn voor Clement na zijn ontslag bij Monaco? Terug naar België of in het buitenland blijven? Misschien een leuke Bundesliga-club. Ook weer al een vraag met een antwoord in. Voor een makkelijke aflevering. Zo. Ja. We zijn al een uur bezig, trouwens. Dat is toch zot? Ik vond... Karel Hoefkes wordt genoemd ergens bij Leicester City. Ja. Misschien is dat iets voor Clement ook. Wel. Hij heeft al daar gevoetbald ook, inderdaad. Dat is wel vet, denk ik. Dat is nog een ploeg. Je kunt meteen meedoen voor de titel in een grave competitie. Je trekt de middelen. Infrastructuur is daar fantastisch. Dan gaan die geen leegloop hebben in het team? Ja, maar je kunt dus je eigen spel gaan inbouwen. Mm. Met toch wat geld, vermoedelijk. Je krijgt wel wat transfergeld. Ja, en als je overgaat, dan houden ze je in de Premier League. En dan zit hij ineens daar. Dat is wat Company nu doet. Wel, misschien maar 8 matchen. Hè? Ja, Company is een uitzondering, maar... Een Hoefkes of Clement is niet zeker genoeg bij Leicester als ze die opgaan brengen dat die zomaar mogen doen in de Premier League. Nee, maar dan speelt je wel op zijn minst mee voor de prijzen, inderdaad. Als je het goed doet, terwijl als je in Duitsland naar een middenmotor of een subtopper gaat, is het moeilijker om op te vallen en om daarna opnieuw die stap hoger op te zetten. Dus je moet ergens een competitie vinden waar je voor de prijzen kunt spelen. En dan komt inderdaad uit bij de Championship, Eredivisie, België. Maar in België zie ik geen ploegen waar Clement nu terecht kan. Buiten Brugge is er toch geen ploeg dat hij kan halen? Genk. Het, is, het was jammer, maar bijvoorbeeld. Daar zit natuurlijk iemand. Ja, en dan een stap achteruit om terug naar België te gaan, als Clement zijnde. Ik vind het ook te vroeg. Ik vind ze nog, blijf nog even daar, want het is nog niet mislukt. PSV zou perfect geweest zijn, maar daar gaat Peter Bos nu naartoe. Daar wou ik naartoe. En zowel Ajax als PSV zoeken alle twee een trainer. Clement wordt daar nergens genoemd, dat is wel jammer. Vlak voor zijn Monaco-periode was hij daar misschien wel genoemd geweest. Dus ik vind dat wel zonde, want ik denk wel dat hij dat niveau aan kan. Noemde Ajax, hè, vorig jaar. Er zijn nu Maurice Stijn van Sparta Rotterdam genoemd. Dat is dan het aura van Company dat veel groter is dan het aura van Philippe Clement. Ja, terwijl manier, als coach heeft hij wel veel al gedaan. De manier waarop hij veel jeugd in de ploeg... En zeker bracht, ook niet onderschatten. Hij heeft bij Bever eigenlijk ook al goed voetbal gebracht. Ja, bij Genk, ik zou nog niet terugkomen naar België. Nee. Monaco lijkt mij gewoon ook zo'n moeilijke ploeg als trainer. Gewoon omdat er hangt zoveel spanning rond die club. Vanaf dat je 3 wedstrijden verliest, dat er in L'Equipe wel een stoerige buiten wordt gesmeten. Ja, want 3 maanden geleden werd er nog op handen gedaan. Ja, dat is echt... Iets meer dan 3 maanden geleden misschien. Maar... In Frankrijk is ook niet echt de meest stabiele plek. Hey, PSG, Lyon, Marseille, Monaco, dat zijn niet de plek waar je als coach lang wilt zitten, denk ik ook. Hè. Of het moet goed blijven gaan. Maar... Hé, qua leven wel, hè. Ja, ja, als je gaat over het privéleven, dan, ja, maar dan kun je ook zeggen, van, dan kom je terug naar België. Maar... Ja, maar Monte Carlo, maat. Allee, woont daar. Dat is toch vet? Ja. Ja. Het is wel niet om te fietsen de bek af. En Saudi-Arabië? Dat hij geen tijd voor. Gilbert woont daar, hè. Ja, ja. Een ex-wereldkampioen kan daar wel de bek over. Ja. En wat Saudi-Arabië zegt, 10 miljoen per jaar? Ja, ja, dan gaat hij. Ja, dat pakt hij toch. Ja, ja, tuurlijk. 5 miljoen ook, hè, vooral duidelijkheid. Ja, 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 maar ik bedoel... Clement? Ja. Hmm. 10 miljoen? Ja, ja, wellicht wel, ja. Ah, ja. Maar gaan die nu bij Clement uitkomen? Nee, ja, nee. Nee, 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 waarschijnlijk niet, maar... Yannick Ferreira, hè. Maar wat is het antwoord? Ik wil een definitief... noem eens 1 club. Leicester. Leicester. Oeh. Sorry. Nee. Ja, is goed. Ja. Oké, voilà. Och, arme Hoefkes, denk ik dan ook. Ja, ja, die mag ook, hè. Ja. Mona Stoke.
Een Belg bij Leicester, dat kunnen we wel concluderen. Benoit vraagt zich af hoe de starting line-up van de Rode Duivels eruit ziet bij het volgende WK. Oh, Benoit. Dat is 24? Ja, in Amerika. Dat is heel moeilijk om te voorspellen. Hè? Wacht. Heb je dat bordje? Nee, 26. Ja. Ah, 26? Ja, EK is 4. Heb je dat bordje hier nog even gestaan van die... Maar ja, dat gaat misschien te hard op de belofteploeg van daarnet lijken. Misschien nee, dat denk ik niet. Wie voegt eraan toe dat er nu nog niet bij zit, hè? Moeten we niet dat is een beetje de vraag. Hè. Wie gaat er, is binnen 3 jaar. Hè? Wie gaat er op die 3 jaar doorbreken dat absoluut een basis wordt in Amerika? Oké, maar laten we het anders doen. We hebben het soort van einde van de gouden generatie in Qatar meegemaakt. Wie van die ploeg, van de redelijke basisploeg, is er binnen 3 jaar nog bij? De keeper. Courtois. Laat ons hopen dat die drie er nog bij zijn. Maar we moeten ook niet vergeten... dat er nog jongens zo wat ertussen hangen. Hè? Ik bedoel, de Carrasco's, de Tielemansen, de... Tielemans ben ik teleurgesteld. Aston Villa. Ja, toch echt naar Milan, iets veel groter erwacht. Milan zat erachter. Ja, groter zeker. Als hij bij Aston Villa in de basis geraakt, dan heeft hij het toch heel goed gedaan. Ja, als we daar terug zijn... Maar er is toch een tijd geweest dat Tielemans genoemd werd bij Real Madrid en bij Barcelona. Dat is wel 4, 5 jaar geleden. Ja, maar dat wisten we wel. En als je dan weet dat hij een contract had, had hij gewoon iets groter verwacht dan Aston Villa nog. Maar sorry. Nee, ik snap wat je bedoelt. Jaar en een half geleden had ik u gek verklaard als je had gezegd dat hij binnen 1,5 jaar contract bij Aston Villa zat. Ja, ik bedoel, uiteindelijk, ik ben met heel veel Bias aan het praten, maar als Milan u wil tegenover Aston Villa, als je hetzelfde kunt bieden financieel en je speelt Champions League, dan denk ik dat je daar toch... En hij start daar, als hij bij Milan komt, start hem toch. Niet? Toch wel. Ja, start het wel, maar ik denk dat heel veel 50-50 bij de voetballers gaat zijn. Ja, het contract bij Aston Villa en... Ja, Premier League is ook... Financiële ook wel, ja. Er zijn toch niet veel AC Milan-spelers die nu niet voor een goed contract bij Aston Villa zouden spelen, denk ik. En dat er veel de switch maken, ze. De toppers? Maar ja... Leao toch niet? Die net halve finale Champions League hebben gespeeld. Tomori misschien ook niet, maar... Tomori zou ik dan wel zeggen omdat hij Engels is misschien nog, maar... Ja, maar daar is Aston Villa... Zou niet zeggen dat Maignan of een Theo Hernandez, ik zou die niet naar... Ja, ik zou daar nu niet van verschieten. Theo Hernandez naar Aston Villa, zou ik nu echt niet van verschieten. Maar allee, ja, in mijn hoofd blijft, als ik dat was om te lachen eruit, dat blijft toch een veel grotere ploeg dan Aston Villa. Ja, toch. Qua prestige. Vind ik mij zoveel bias? Ik hoop dat je gelijk hebt. Ik hoop het ook. Nee, Gilles, nee, echt niet meer. Ja, nee, 50-50 wel, hè. Qua club, natuurlijk, en naam en alles wat er rond hangt. Was toch hetzelfde AC Milan. Dat was toch hetzelfde met de ketelaar? Hij kon naar Leeds en naar Milan. Ja. Misschien achteraf zal er misschien wel spijt van hebben, maar... Nee, maar het was wel echt een moeilijke keuze. En Leeds was onderaan Premier League. Was het zo'n moeilijke keuze voor de ketelaar? Ik denk dat toen het voordeel nog was. Maar als Maldini nu belt, dat is iets anders dan als... Ja, een van de datascouts aan Milan nu belt tegenwoordig, maar... Nee, ik wil ook niet zeggen niet, hè. Vooral dat ik zeg niet dat er geen spelers meer Milan boven Aston Villa tekenen. Zeker niet zelfs, maar ik denk wel dat 50-50... Ja, misschien zo de iets jongere spelers, al de spelers geboren na 98, 99, zullen misschien ook al wel zoiets hebben. Ja, Premier League is ook gewoon zo groot, weet je. Dat is het. Je moet in Serie A echt al voor de titel meespelen op voorhand, voordat je die overstap maakt. Want de kans dat je vijfde wordt in de Serie A, dan... Bijvoorbeeld die Thuram, die Frans van Gladbach. Ja, die zou naar PSG gaan. Ja, ik had ook Milan gelezen. Ja, Milan en PSG is terecht, maar ik heb zo het idee, als Milan nu belt en PSG belt u, ja. Ah, wel, ik heb het gevoel, als Milan nu belt en Aston Villa belt, ik zou er niet zo hard van verschieten als je voor die contract met Aston Villa gaat. Nee, ik heb het over als hetzelfde geld zou zijn. Hè? Dat is iets anders. Wie gaat er mee naar 2K? Dat was de echte vraag. Dus die drie, dat wel, maar, ja, meegaan nog wel, maar ik denk niet dat hij nog in de ploeg staat tegen 2026. Weet niet, natuurlijk. Ja, als hij het goed doet, kan hij wel. Maar had hij drie jaar geleden had hij waarschijnlijk gezegd dat hij nu zou starten bij de Duivels. Lavia en Onana, die zitten over 3 jaar toch boven de ketel. Lavia, Onana, de Bruyne. Dat zou Vermeeren. Een middenveld moeten kunnen zijn. Vermeeren, laat ons hopen. Ik denk boven Onana. Ja. Onana heeft dat fysieke altijd. Hè? Dat fysieke iets... wel, maar die zijn voeten vind ik... Ja, samen. Maar het is iets dat we vaak onderschatten. Is, met wie had ik daarover? Ik weet het niet. Of ik heb het gehoord. Er is een coach dat zei van... Ja, nee, is een lange. Die gaan we... Ik denk dat Van Bommel dat misschien een extra time had gezegd. Dat hij had gezegd van... Ja, soms halen coaches een bepaalde speler. Nee, omdat ze weten van... Ja, dat is een lange. Ik heb die op de corners nodig. Ja, tuurlijk. Dat is een voordeel dat Onana altijd gaat hebben over iemand als Vermeeren of zelfs Slavia van... Als je coach ook op stilstaande fases wilt verdedigen, maar de laatste lange middenvelder die bij Barcelona speelde, bijvoorbeeld, was, denk ik, Yaya Touré. Busquets.
Nee, dat is dat toch niet lang. Busquets is ook niet klein. Nee, maar heeft Die heeft ook niet het allure van een lange speler. Die gewoon technisch ook gewoon veel te goed. Je kunt kei lang zijn, geen poot kunnen koppen. Hè? Allee, ja, dat is ook waar. Fellaini. Veel, hè? Nee, maar Fellaini bijvoorbeeld was extreem goed in de 16 meters. Ja. En dat heeft Onana nog niet. Hij is wel groot, maar hij heeft niet wat Fellaini kon. Die borstcontroles, de aanvallende koppen. Hij heeft echt niet de voeten van Fellaini. Maar op dezelfde leeftijd, wie is er beter met de voeten? Je wilt hem daarmee vergelijken. Fellaini was wel echt nog beter. Hè? Ja, ja. Op dezelfde leeftijd. Hij heeft wel het voordeel dat hij wel heeft. Ik heb dan de match in Nederland gezien waar hij een paar keer de bal wel verspeelt. Hij is zo snel dat hij wel zijn eigen fout altijd kan rechtzetten nog. Dynamischer dan Fellaini. Ik weet wel dat we zijn voeten nu een beetje onderschatten. Want op dezelfde leeftijd heb ik niet het idee dat Onana veel minder is dan Fellaini. Op 2K was hij eigenlijk al onmisbaar. Dat zegt wel veel. Ja, voilà. Ik denk wel dat zijn plafond... Ik denk, als hij echt zijn absoluut plafond haalt, zal hij een beter, denk ik, zijn dan Fellaini is geweest. Laat ons hopen. Ja, Fellaini al het hoger plafond zal hebben. Ik ben het eens, en het is iets anders, maar ik denk dat we een beetje soms onderschatten in die toernooien hoe belangrijk Fellaini voor die gouden generatie gebleken was. Heel belangrijk. Terwijl hij zeker niet genoemd zal worden bij de beste 3, de beste 5. Maar qua impact op de grote toernooien hebben we hem heel veel... Gemist de laatste jaren. Als je was ook echt een toernooispeler een beetje, die zo ineens... Yo. Als je hem in de laatste 2 toernooien had... Dus op middenveld lijkt het wel vrij oké als Vermeer en Lavia en Onana ook bij Europese top 20 van Europa komen. Dan zitten we daar goed. Dan achter heb je De Bast, hopelijk. Die Spileer. Koning de Winter. Koning de Winter kan ik niet inschatten. Arthur Theat. Ja, die kunnen wel, ja. Mag ik vertellen over de krant nog eens? Allee, ene keer. Laatste nieuws. Nee, over het nieuws. Wat nog wel interessant misschien. Ik ga deze week, gaan wij met Nieuwsblad een top 50 publiceren van de grootste talenten in Belgisch voetbal. Geboren tussen 2000 en 2008. Belgische nationaliteit. België. En allemaal gestemd door internationale jeugdscouts en trainers. Gaan we al beginnen spreken over spelers die geboren zijn in 2008? Wel, ja, we hebben daar de laatste gelegd, omdat we wouden die in top 50 maken. En we hadden wel bij de krant zoiets van... Er wordt gewoon geen maagd meer, hè? Ja. Hey, what the fuck, man? Maar we wilden kan dus met een zoon zijn. We wilden niet jonger gaan dan 2008, omdat je dan gasten van 12, 13 jaar in de spotlights gaat zetten in 2008. Nee. Dat zijn jongens die dit jaar al een profcontract kunnen tekenen. Ja. Maar als je die lijst gaat maken, dan word je wel echt hoopvol over de toekomst van Belgisch voetbal, want... Er komen echt namen naar boven die je nog nooit hebt gehoord. En die echt wel keigrote talenten blijken bij hun clubs. Gelijk bij PSV zit er een jongen, Noah Fernandes. Ik weet niet of jullie er ooit al hadden van gehoord. Ik heb bij Antwerp ooit eens een naam ergens horen vallen. Ja, die zal er dan misschien genoemd zijn. Ja. Ja. Nu zal het Eden Hazard dan worden. Maar, en dat is denk ik de jongste buitenlander ooit die een profcontract heeft gekregen bij PSV. Gigantisch talent, nummer 10. Dus wij kunnen nu wel zitten spreken over... Dan is dat is waar. Gerald de Ketelaar en Romeo Lavia. Ik kan u ook wel zeggen, zoek eens de artikels over Bakkali bijvoorbeeld. Ja, maar daar hebben we dus ook een stuk over. Ik heb ook een interview gedaan met hoogscouting en de voetbalbond. Dat is Rembert Vromans. En die kadert ook wel van, het is niet omdat je nu in de top 50 staat en je aan die talent zei, dat je ook gaat doorbreken. Want er is een verschil tussen een gave, wat er aangeboren is, en een talent. Dat heeft ook te maken met in hoeverre kun je dat ontwikkelen. Wie wordt je een trainer? Hoeveel blessures krijg je? Hoe zit u in gesteldheid? De keuze van transfer. Je omkadering, je leervermogen. Maar al die ik zocht 50 spelers en ik ben aan 90, ik ben aan 100 gekomen. En maar wie van die 50 gaan mee naar Amerika? De top 10, want dat zijn allemaal jongens die al prof... 10 man van die 50 gaan mee naar Amerika. Maar 3 van mee. Nee, ja. Van 2000 tot 2008. Zijn samen gaan spelen, hè. Ah, ja, die gaan allemaal mee naar Amerika. In een top 10 staan ook jongens als Openda, De Bast, Lavia, Onana. Maar we spreken over 2026. Ja. Dan zijn degenen die in 2000 geboren zijn... 26. Ja. Allee. Goed gerekend. Die gaan mee, hè. Allee. Ja. Oké, okay, ja, voilà. Als dat die namen zijn, ik dacht dat namen gingen zijn die misschien nu nog niet bekend zijn. Nee, want dat valt ook wel op aan de mensen mogen dan stemmen. In de top 10 zijn allemaal jongens die ooit al minuten hebben gemaakt bij een profclub. En gewoon omdat dat is makkelijker om in te schatten dan Noah Fernandes. Of... Maar ik denk wel, als je 10 jaar geleden die ranking gemaakt had, Bakkali, Bossaerts, Musonda, Januzaj... Toen dacht je ook, Pereira. Maar ook nu, Bonilla staat daar ook in. Dat is ook afwachten of dat hij nooit gaat doorbreken. Hè. Ik vind maar wel dat hem heeft een postuur bij te krijgen. Oh, ja. Ja, postuur aan het krijgen. Hè. Maar die gaat dan zo voor Marokko kiezen. Ja, ik zie dat. Ja. Maar uiteindelijk, als je kijkt naar, dan niet een top 10, maar de nummers 20 tot 50, daar zitten ook jongens bij die dat, bij wijze van spreken toch al U17, U18, U19, Rode Duivels. Ja, dat zijn allemaal jongens die bij de nationale ploegen zitten. Het zijn bijna allemaal jongens die bij die nationale ploegen zitten, denk ik dan toch al. Ja, plooien we een mekken. Zo? Oké. Okay. Ja, perfect. Dat klopt, absoluut. Okay. Zit er iemand van KV Mechelen bij? Eén ook? Denk het niet, nee. Agge, telt dat niet? Hij is van Burnley, maar... Ja, maar is dat niet in de top 50? Amai.
Ja, ja, hoopgevend, hè? Ja, ja, maar echt, ja. Dus, ja, maar ja, ik denk wel, als je dat van Brazilië, Argentinië, Frankrijk, Spanje maakt... Zijn dat er nog meer, natuurlijk. Ja, ja, maar het is gewoon... ergens is die top 50 ook gemaakt met het idee van het stopt niet na de gouden generatie of zo. Er komt nog wel talent aan. Want om de ploeg nu verder te zetten, het centrale middenveld, heb je heel veel keus. Maar Doku en Duran veel op je flankje, daar kun je toch ook nog mee voor de prijzen spelen. Lekker. Als die fit blijven. Ja, niet slecht. Ja, ja, hé. Ja, ja. Ja, ja, maar deze middenveld dat we zeggen, Doku, Duranville op de flanken, misschien nog Romelu, Openda. Wie weet maakt hij nu deze zomer een hele goede transfer, dan kan hij ook ineens ontploffen. We winnen het WK in 26, jong. Het enige wat je mist... We zijn niet kansloos. Als outsider Je hebt geen grote spitsen, je hebt geen nieuwe Lukaku, dat zit er niet aan te komen ook niet. Maar dat kan ook uit het niks komen, want op die lijst, dat je misschien, als je die lijst misschien 10 jaar geleden maakt, misschien staan er jongens als... ik weet niet, staan er Dries Mertens of een Chadli ertussen die dat zoveel... Tegenwoordig wel meer en meer. Toen hebben ze denk ik hun debuut gemaakt, dus het gaat al iets langer zijn. 20 jaar geleden gaan ze spreken. Dat komt ineens. Er gaan sowieso jongens bij Rode Duivel zitten dat niet op die lijst hebben gestaan. Ook jongens die dan misschien... eerder dan Dries wel, maar ja. Ja, maar er gaan ook jongens zijn waar bijvoorbeeld een dubbele nationaliteit, misschien een Nederlander, maar die zijn ouders zijn Belgisch en dat je er pas later achter komt, dan... Bij Uruguay zit er nu... Ay, nu is er al veel meer nu wel weten wie dat de Belgen zijn. Dat mag ik ook wel hopen. Dat wel, maar er gaan er nog zijn waar je van denkt van, die gaan misschien gewoon nooit voor België maar kiezen. Ik denk dat dat nu minder gaat gebeuren. Maar in de tijd van Dries bijvoorbeeld was alles veel minder technologisch, waren ze veel minder wetenschappelijk bezig en wisten ze ook niet van wie gaat zijn groeispurt nog krijgen, dat soort dingen. Dat zijn nu allemaal dingen die worden gemeten bij de jeugdploegen. Ze kunnen nu van elke gast die bij de nationale jeugdploegen komt zeggen, die wordt zo groot en tussen die leeftijd gaat hij zijn groeispurt krijgen. Maar vooral de duidelijkheid, Dries was wel echt gekend, hè, als jeugdspeler, want dat was echt een gigantisch talent. Die was gewoon klein, maar die speelde wel bij Anderlecht en blablabla. Nasser Chadli heeft bij AGVV onder een verkeerde naam zijn testmatchje gespeeld, zodat de scouts die niet gingen opmerken. Dat is meer onder de radar blijven, denk ik. Charlie, inderdaad, een hebben ze die twee zonen van Lukaku al getest? daar moet toch iets in zitten. Als ze ze al die mogen vinden. Niet meer in top 50. Nee, die zijn te jong. Als ze die al vinden. Oké, dus we hebben vanachter de backs hebben we ook net besproken bij de belofte. Ja. Courtois in de goal, we hebben genoeg centrale verdedigers, we hebben een goed middenveld, we hebben goede flanken als ze fit kunnen blijven. Want dat is bij hun twee misschien wel een vraagteken. En dan de spitspositie. Alles op Openda voorlopig. Nou, wie weet wordt in de ketelaar... Ja, natuurlijk. Ja. Dat is waar. Dan mogen dat niet te snel. 3 jaar is lang. Wie weet wat Benteke tegen dan... Stassen Vermand. Shit, jong. Ik heb trouwens een vraag over de keeper. Is er iemand waarvan dat jullie zo al hebben van die kan Courtois gaan beginnen op? Of ik weet niet wie dat in de vijf heeft gezien. Ik heb nog niet het idee dat dan een Courtois opvolger is. Oh, die staat hoog. Die krijgt gaat wel de eerste keeper worden. Dat denk, daar twijfel ik niet over. Maar ik heb niet het niveau van Courtois is wel abnormaal hoog. Hè? Ja, dat heb ik ook niet gezien. Je hebt echt iemand die heeft een Champions League finale gewonnen. Bij er staat niemand boven van de voort bij de keepers. Nee. Oké. De zoon van Peersman. Die staat ook in de top 50. Kjell Peersman? Kjell Peersman, bij PSV zit hij. Ja. En welke positie? Dat is keeper. Ah, ook keeper. Voilà, oké. Okay. Ah, okay. Dus dat kan hem worden, hè? Nee, dat wist ik ook, maar... Dat kan hem worden dan, hè? Kjell Peersman. Oh, maar ja, we hebben toch nog wel lang Courtois. Maar ja, hij wordt toch van de voort. 31 worden dit jaar. Die lijst van kinderen begonnen. Genk werd toch ook veel van gezegd? Of lijst, ik weet niet. Nog een keeper van Guy Martens. Allee, ik reken op Guy Martens gewoon van een keeper te bezorgen. Hij heeft dat altijd gedaan, dus... Maar geen controle iemand uit, inderdaad. Courtois is 31 en nog 5 jaar zeker. Ja, dat ziet er mij ook in uit. Echt, we hebben een goede ploeg. Ja. Ik wil absoluut nog een programma hebben in Amerika, dus we moeten daar kunnen meedoen voor een halve finale. Ga dan daar dan mee met Miet, Las Vegas, heb ik gehoord. Dat staat in mijn contract. Basis. Goed. De champagne was al slecht. Thomas van Dalen. Heeft Messi te vroeg in zijn carrière Europa verlaten? Te vroeg? Ik zeg nee. Te laat? Hij is toch al op leeftijd. Ja, hij is wel nog geen half jaar geleden wereldkampioen geworden. Is mooi geweest. Ja, hij had daar moeten stoppen, hè. Dat blijf ik zeggen. Hij had gewoon met die beker moeten stoppen. Maar En dit is het, jongens. Ik ben weg. Ja, tuurlijk. Zoals Cristiano bij Real met zijn Champions League. Ja. Alles wat hij ik ben nu, misschien wel weg. Alles wat hij nu doet, vind ik een beetje ridicul. Maar er zal een heel entourage rond hem zijn die druk uitoefent van kom Leo, je vindt het nog wel plezant. En wat gaat anders doen? Maar hij had moeten stoppen op 2K, maar... Enige leuke had misschien nog geweest voor hem dan, als hij met PSG de Champions League won. En hij ook laten zien van, zie, ik kan het ook buiten Barcelona, alhoewel dat hij een belachelijk argument vindt. Maar ik heb wel zoiets van, ik bedoel, die is toch los en best wel hard tijden geweest. Toch? Ja, en ik vind wereldkampioen met Argentinië 100 keer, of zelfs 1 miljoen keer vetter dan met PSG dan nu de Champions League. Dat wel, maar dat is meer om zo degene
Want zijn de ploeg... Schussen die nog altijd zeggen van ja, maar je hebt het als ze, alleen als ze het nu had gedaan, ging iedereen toch zeggen dat Mbappé is een Champions League. Ja. Bij Argentinië gaat niemand zeggen, allee, dat was echt 100% zeker de last dance van Messi. Ja, misschien ook omdat Mbappé Fransman is een persoon. En ja, beter is dan Messi op dit moment, hè? Een betere voetballer. Op dit moment, hè, dit afgelopen voetbalseizoen. Brengt ook meer rendement. Hij gaat nu meer matchen winnen, dat wel. Maar een betere voetballer is nog iets anders, vind ik dan. Ja, tuurlijk. Maar hij brengt meer rendement en daar gaat het erover. Ja. Want Mbappé zijn kwaliteit is niet per se die van Messi. Nee, dat is waar. Maakt hem niet minder een Mbappé de legend of zo. Nee, zeker niet. Zeker niet. Die gaat ook nog wel Champions League winnen. Daar is zeker niet van. Dus ja. Ik denk niet dat hij te vroeg uit Europa is vertrokken. Zeker niet. Hij is al op leeftijd. Hij heeft waanzinnig veel wedstrijden gespeeld in zijn carrière. Als je dat gaat bekijken, die gasten, wat Ronaldo en Messi gedaan hebben, laat ons wel dat even duidelijk maken, dat is extreem uitzonderlijk. Hè? Je gaat niet van elke wereldtopper kunnen verwachten dat ze 15 jaar lang aan de top staan, zoveel matches spelen. Dat is echt uitzonderlijk. Hè? Heel veel van de topspelers zijn veel rapper opgebrand of hebben toch eens een zware blessure en faden dan wat uit. Messi is eigenlijk tot en met het WK op topniveau geweest. Dat is een carrière van 15 jaar. Dat is een extreem lang. Hè, dus. Ik had iets gelezen van als Haaland het record wil pakken, doelpuntrecord, moet hij de komende 15 jaar 30-plus goals seizoenen. Ja, ik zie wel gebeuren. Ja, ik zie dat ook wel gebeuren. Maar dat ja, geen begint er wel maar aan. En dergelijke ook wel. Ik moet zeggen, ook bij Ronaldo en Messi, die hun longevity is ook onderschat. Want heel veel gasten dat we zeiden in 2010, 11, 12, zeiden ze van ja, binnenkort zullen het wel Neymar en Bale en Hazard zijn. Al die gasten zijn voor Messi en Ronaldo bekend. Uit hun prime verdwenen, oké. Dus dat is echt waar. Die tussengeneratie die ging opvolgen. Ja, die gasten hebben twee keer een prime gehad eigenlijk. Ja. Dus gestoord. Ja. En vroeger... Cristiano ging op zijn 35e naar Juve om daar nog Italiaans kampioen te worden. Ja. Als topschutter. Ja. En ze waren eigenlijk nog in de Champions League. Dat was de ambitie en dat was niet onrealistisch op dat moment ook niet. Het jaar daarvoor er drie gewonnen. Alleen de 3 jaar daarvoor. Mm-hmm. Het zou wel vet zijn dat die wel echt blijven gaan zo. Tot 40, 45 jaar. Gewoon echt blijven gaan. Zouden ze weet je wat doen? Ik wel had gelezen? En misschien ben ik dat ook. Op zoek als dat kan, maar doelpunten op Europese grond, dus in Europees clubverband, heeft Messi er nu 3 meer dan Ronaldo. Oeh. Ik zie Ronaldo terugkomen. Ja. Gewoon een leenbeurt naar Newcastle. Uitleven. Ja. De Antwerpen of zo misschien. Ja, voilà, zoiets. Eerder zoiets dan Newcastle, denk ik. Het is dat Donofrio al weg is, anders had het nog kunnen. Hè? Ja. Zo 1 maand uitlenen om dat record te pakken, dat zou echt eerlijk geniaal zijn. Ja, en ik zou het hem zelfs niet verwijten. Wat ik zou het epic vinden. En dan moet Messi dat ook doen. Ja. Wat als zij zoals de Supercup gewoon een Supercup in Brussel spelen? Nee. De Saudi-Arabische Supercup in... Het is in dienstverband van een Europese club. Dat kan nog uitgeleerd, ja. Een leenbeurt aan Newcastle voor een half jaar. Ja, nee, ik zou ze eerder denken Ajax of zo, zo. Ergens dat je zeker die 3 goals speelt. Ja, voilà. Ook kan. Want Newcastle... Als je dan maar 2 scoort, dat lijkt me dan ook weer kut. Enfin, het was alleszins heel dicht bij elkaar, Nick, als je het niet meteen vindt. Reageer het maar in de comments, dames en heren. Goed. Loïc Duik vraagt de top 5 Premier League teams ooit sinds het bestaan van de Premier League. En dat is denk ik in 92, 93. Bedoelt hij 92 of bedoelt hij echt van Engels voetbal? Nee, hij bedoelt dat. Dus eigenlijk is dat sinds het bestaan van de Premier League. Voorbeeld dat hij er gratis bij geeft is Arsenal 03-04. Ah, oké. Echt generaties. Dus niet de club die het grootste was in die periode? Of nee. Okay. Nee. Dus ik denk dat we kunnen zeggen al... Dat het City van dit seizoen... City van de voorbije 5-6 seizoenen zelfs. Ja, anders moet je 5 City-ploegen bekend gaan zitten. Hè? Maar jong. Dat is serieus. Ik bedoel, de ploegen dat hij heeft gebouwd. Die mannen hebben 105 punten gepakt. Die pak je bijna 3 jaar op rij 100 maar punten. Maar ja, wanneer begint de nieuwe ploeg? Allee, ja, voilà, dat is dezelfde. Okay, we zullen zeggen 5 jaar. Ja. Hoe? Ja. Het City van de City voorbije van de afgelopen 5 jaar. Er zijn er al 3... Zeker van hun plaats, denk ik. City, van Pep. Van de afgelopen 5 jaar, de Invincibles, van Wenger. Mm. Ja. En de treble van de Fergie Babes, noemen ze die toch zeker? Van de treble. Man United. Dat is een lange periode, maar... Ja, nee. Ik vind de ploeg die de treble pakt, is in 99. En die met Rooney is een en die andere in 2008 ploeg. Met Cristiano, Rooney, Dermot. Ja. Die 4 ben ik het al over. Ja, die vind ik er 2 hebben. Ja. Wie geven dan die... Was top 5 of top 3 dat ervoor? Nee, top 5. 5 Premier League. Gaat er een ploeg van Chelsea tussen zitten? Ja, maar er ook geen Chelsea. Ja. Ja, zeker eigenlijk. Nee, die hebben wel wat gehad. Die hebben ook de Champions League gewonnen in 2012. Met Drogba, Lampard, Terry, Hazard hebben daar rondgelopen. Dat gaat dan een vijfde zijn misschien. Ja, ja die moet er sowieso ook in. Ja, en Liverpool ben ik dan denken degene die de Champions League en de titel dan pakt tegen Super City. Ja, maar Coutinho, man, nee. Allee. Moeilijk eigenlijk. Zwaar, moeilijk, Coutinho, ja. Moeilijk. Die hebben echt...
Ik denk wel dat je maar aan 5 clubs kunt komen. Want dan zijn het Chelsea, Arsenal, United, Liverpool en City. Tottenham gaan we er niet bij zitten, denk ik. Nee. Dat is wel echt de 6e van de 6e. Ja, en de Blackburn Rovers, hè, die daar... Ja, wij zijn iets te jong. Ja, dat was wel het one-man team. Legend, toch? Ja, maar legend wel, maar het one-man team. Zo heb je nog betere teams. Betere wel, maar zo een Blackburn of een Leicester mag 1 van de 5 zijn voor mij. Nee, nu, als je naar ploegen kijkt, niet. Dat is niet. Omdat dat wel episch is top om dat te halen. Top 5 Premier League teams ooit. Bijvoorbeeld Arsenal 0-3-0-4, daar zet je niet Leicester. Maar die 12-13. Presteren ver boven niveau in dat ene jaar. Ja, maar die worden wel vernederd door alle andere ploegen dat wij opzommen. Maar in dat jaar waren ze de beste. Ja, dat is waar. Daarvoor zijn ze ook. Als je niet kijkt naar een tijdgeest, dan ja. Maar ja, gaan we toch niet in Leicester? Nee, ik zeg het niet zo. Het is gewoon een Captain Morgan, of hoe heet hem? Dat is mijn legend, jongen. Wes Morgan, de Jamaica. Dat is even aan de rum. Er moet 1 ploeg uitvallen. Ja, Tottenham toch? Nee. Die stonden er het niet. City van nu, het Man United van 99, het Man United van 2008, het Chelsea met Terry Lampert of het Liverpool met Van Dijk, Mané, Salah. Maar doe dan maar 1 van die. 1 van die, over de sfeer gewoon. Chelsea eruit, jong. Chelsea eruit. Nee, maar wie is de minste ploeg? Liverpool eruit eigenlijk. Wie is de minste ploeg? Oeh, maar dat Liverpool was wel echt goed, hè. Die hebben City van de troon gestoten, hè. En die hebben Varel gewoon in... We spreken over de allerbeste teams, hè. Ja, maar Liverpool... Dat moet ook wel zeggen, die hebben een Champions League gewonnen in een periode van 5 jaar, waar iedereen op voorhand zei, het zal Real of City zijn. En die hebben de Premier League gewonnen van het City dat is gebouwd om de quadruple te winnen eigenlijk. Hè. Dus op dat vlak... Dat Man United dat een Champions League won, was denk ik ook... Dat was net voor het Real Barça luik begon. Ja, maar dat was ook gewoon indrukwekkender, omdat zonder Ferguson presteert die ploeg nooit dat. Toch? Nee, maar ja... Dat kunnen we misschien ook. En dat hoort bij de ploeg, hè? Dat hoort bij het gegeven van een goede ploeg. En is ook, wie is je coach op dat moment? Want we hebben het over de Guardiola's, over Klopp's, we hebben het over... Ferguson. Wie is bij Chelsea? Er zijn al een paar geweest wel in het Nederland. Ja, was dat Mourinho? Nee. Vooral Mourinho en Ancelotti. Vooral Mourinho toch? Ancelotti was... Ja, in de beste periode van Chelsea dat hij met Mourinho was. Ja, ja, Nick is een Chelsea-fan en hij zegt ook Ancelotti. Ik vouch voor Ancelotti, daar ben ik volledig mee eens. Dus dat menu-team, nu dat ik dat zo zie, begin ik te twijfelen. Ja, dat is wat ik zeg. Die hebben... Om ze op nummer 1 te zetten. Dat is nog niet klaar. Nee. Allee, joh. Maar Carrick en Brown zijn wel de enige die een beetje minder zijn. Hè? Ja, maar ja, dat zijn er al 2. Ja, oké, maar voor de rest. Kun je er 2 noemen bij City? Rooney, Tevez, Nani en Cristiano Ronaldo. Heeft Nani zit ook niet in dat rijtje, om eerlijk te zijn. Hoor. Maar in 2008 Nani? Nee. Ik zet hem niet in het rijtje Rooney en Ronaldo. Hè? Berbatov zat nog op de bank, rustig. Vanachter dan Evra, Vidic, Ferdinand. Oké. Okay. Ja, ik vond het zag in de goal. Wie is de rechtsback? Want het zit maar 3 verdedigers. Ja, Wes Brown in die finale. Hij wil hem niet meer noemen, hè. Dat is gaamste. Wie was het normaal? Neville. Nee, ik denk een van die broertjes toen, hè. Ah, ja. We noemden hier Rafael. Neville? Rafael en... Die gaat toen Brazilianen gespeeld hebben. Oké. Okay. Ik geef het toe, hoewel het een briljante ploeg is, zullen we hen op 6 zetten. En dan hebben we van elke ploeg 1. Goed. Ja. Mooi. Ah. Voilà, Messi krijgen we nu binnen. 704 goals en Cristiano 701. Dus de 3 doelpunten waren opvallend juist. Zo geschreven. Vraag 15. We zitten nog maar in de 11. Oei. Ik ga dat recordje iets sneller doen. Je hebt mag ik zelfs gaan plassen eigenlijk? Dat mag. Wil dat nu? Na vraag 15, dan hebben we zo'n 11. Ik zei nog 1 vraag volhouden. Ja. Je hebt het 1 dag voor het zeggen in het voetbal. Dus zeer algemeen is dat. Wat voer je in en schaf je af? Hier had ik mij wel op willen voorbereiden. Als baas van de FIFA. Ik wil zo graag een keer god van het voetbal zijn. Jij zet dat nog een beetje. Jij zet dat, maat. Ja? Kom. God van mij. Jij bent echt een voetbalgod in het buitenland. Ja, maar ik wil nu iets zeggen dat echt impact heeft. Oei. Dat heb je dan weer niet. Dat zou ik willen veranderen. Ik wil chaos zien, vooral als ik zoiets doe. Ik wil zoiets zeggen van, bij een overwinning krijg je 3 punten en bij een doelpuntloos gelijkspel is 0 punten in de competitie. Wat zeg je? Een doelpuntloos gelijkspel is 0 punten voor allebei. Oh ja, oké. Okay. Ik wist dat ik je daarmee ging. Ja, dat vind ik een leuke. Ik heb dat eigenlijk van Tim, omdat die kijkt naar basketbal en die zegt ook van, gulle speel voor gelijk te spelen. Soms, hoe belachelijk is dat? Champagne is warm, jong. Ja, dat je daar nu pas aan begint. Ja, ik heb lang getwijfeld. Maar Duitsland duurt nu zo lang dat ik dacht, kom. Ja, het is ook zo warm. Het is echt heel warm. Ik ben aan het uitdrogen, joh. Of zo, je moet je contract uitdoen. Ik vind het moeilijk.
Dat ben ik wel op willen voorbereiden. Wat schaf af? Ik zou heel graag de beerschot afschaffen. Dat had in de vorige episode moeten zijn. Hupla. Hupla. Nee, nee, nee. Oh, je gaat er nog op Twitter. Hij gaat nog op Twitter een sorry tweet doen binnen de week. Kijk maar. Fusioneer je die toch terug waarschijnlijk daarna. Afschaffen. Ja, nee, maar zo de play-offs zeggen of zo. Dat is te gemakkelijk. Hè. Ja, maar mag, hè. Ja. Maar je zit een baas van het voetbal. Niet alleen van het België. Echt het voetbal toch. Er wordt ook gezegd, je hebt het een dag voor het zeggen. Dus niet, je mocht één regel. In een dag kun je de play-offs afschaffen en weet ik veel nog allemaal. Hè. Dus jij wilt de play-offs afschaffen. Nee, maar dat heeft op zich te weinig impact, denk ik, op mondiale voetbal. Hè. Een salary cap. Ja, maar nee, daar komt zelfs nog een vraag over. Ah, sorry. Ja. Ja. Mijn ideeën al worden afgeschoten. Nee, sorry, ik mag, maar we gaan daar niet op ingaan. Maar het is het voorstel van Janko. Goed. Oh, fuck. Zeg, dat vind ik een moeilijke vraag. Moet ik er gewoon zelfs op terugkomen? Nee, ik vind bijvoorbeeld, wat ik heel graag eens zou willen zien, dat iedereen speelt zoals Bilbao het doet. Ah, maar alleen mensen alleen, uit eigen, eigen regio. Alleen mensen die hun eigen gemeente... Ja, en dan zo met een straal van x aantal kilometer rond waar het stadion ligt. Mag ik heel eerlijk zijn? En wat doen we dan met Zuid-Amerikanen en Afrikanen? Hm? Ja, die mogen dan ook allemaal in bij TP Mazembe en bij Sao Paulo? Die moeten verhuizen. Het WK voor clubs gaat dan. Ja, oké. Okay. Het WK voor clubs. Die moeten niet wekelijk komen wonen. Nee, maar gewoon dat gegeven dat je zo een ploeg van Londen met alleen spelers van Londen en Parijs. Om heel eerlijk te zijn, denk ik dan dat PSG dan een meer kans heeft om de Champions League te winnen. Dan krijg je zo... Oh, wow. Sao Paulo en zo. Ja, om al die gasten uit Parijs. Ja, dat is waar. Ja, ja, ja. Mbappé zit daar ook bij. En daar zitten de Turams bij. Daar, ja, dat is heel die Franse nationale ploeg. Die komen allemaal uit ja, de Bolognese. En alle Brazilianen en Argentijnen, dat doen niet mee. Het zijn drie ploegen die dan meedoen voor... Ah ja, het zijn Parijs, het zijn, nou, een stad uit Brazilië en een Buenos Aires, dan bij zijn van spreken. Bah, Brussel? Antwerpen? Alhoewel. Noemt er elf van Brussel? Nee, ja, elf. Of van Antwerpen? Nee, oké. Okay. Ik weet te weinig wie je waar woont. Dan gaat het moeilijk zitten tegen een PSG. Nee, tegen PSG gaat het niet halen. En ik schaf af... Ik weet eigenlijk niet waar die boys allemaal geboren zijn die dat zo in Neerpede zijn grootgebracht. Ja, maar Lukaku is van... Lukaku speelt bij Ruppelboom dan, hè? Ja, ja. Dat ook niet bij nee, nee. KFC Windham. Die moeten we niet meer hebben na de Champions League. Oh. Maar Duranville, waar is hij geboren? Doku, dat is Antwerpen zeker. Doku ja, is van Beerschot. Zijn hieruit. Ja. Ah, Tubantia? Ja, Tubantia hebben we ja, hieruit. Dan zal het wel meevallen eigenlijk. Tubantia, Conference League, wie zegt nee? Met Brusselse voetballers gaat hij top zijn, ze. Ja. Amai. Oh. Je gaat wel een grote proef in. Maar alle hoofdsteden. Londen gaat ook een grote stad zijn, hè. Ik denk, in Portugal zullen er ook wel twee, drie goede ploegen zitten. Dan. Als je kijkt, dat is bijna wat Benfica doet al. Hè. Dus... Maar ja, er zijn ook veel Brazilianen die naar daar zijn gekomen. Ook, en zo. Ja. Ik had nog een goed idee, maar het is zo goed dat ik het vergeten ben al terug. Ja. Zouden dan, als je die regel invoert, zouden dan de transfers zwangere vrouwen worden? Ja, maar... Nee, ja, als voorzitter al denken, dat is een atleet, de vrouw ziet er atletisch uit, die is nu zwanger, ik geef er zoveel om hier te komen worden. Er gaan meer Icardi's rondlopen op de wereld, dat denk ik wel. Toch? Ik hoop 10 zwangere vrouwen. Nee. Ja, het is al een beetje mensenhandel. Laatste aflevering als nog de cancel aan ons broek. Maar, was dat een prentje? Nee, joh. Ik schaf af de Pro League. Nee, maar dan ben ik van alles wat de Pro League niet goed doet, ineens vanaf. Snap je? Dan heb ik alles afgeschaft. Maar ja, maar dan is er geen club voetbal. Dan is eerst amateur de hoogste competitie in België. Ik leid vanaf dan dag 1 plus de competitie. Snap je? Dan kan ik mijn eigen wil beginnen opbrengen. Ja, dus je krijgt dat uur in het Belgisch voetbal. Oké, Evert Winkelmans krijgt de vraag, je hebt het een dag voor het zeggen. En wat antwoordt hij daarop? Ik zorg dat ik het voor het zeggen heb. Dictatuur. Dat is gelijk. Ja, en wil er een dag bij. Hè? Ik krijg drie wensen. Mijn eerste wens, ik oneindig veel wensen. Ja. Een dictatuur. Okay, deze is er geen regel die je er zou bij doen of zo? Is er geen regel die je er zou bij... Maar echt, regels over het voetbal zelf. Dan, want nu hebben we het over de competities en de formats en transfers en dergelijke. Maar over het spel zelf. Stop de klok, zou ik direct invoeren. Direct. Ja, dus ik zou ermee kunnen leven. Al dat tijdtrekken en dat gedoe. Zit er niet een beetje charme in het tijdtrekken soms? Ik vind, maar dat is niet revolutionair, een tijdstraf inderdaad. Dus bijvoorbeeld als je verzorgd moet worden, zonder dat je gewisseld moet worden, dus dat je gewoon wat comedie hebt gespeeld, dat je dan 5 minuten van het veld zet. Want nu is dat inderdaad, dan moet je even met de spons van het veld en dan mogen we er 3 seconden later terug op. En dan dat je aan de kant moet blijven. Een hele goeie. En wat ik aan dacht toen dat de Bruyne zo van het veld hinkelde, mocht je dus wisselen? Verzorgen en dan eventueel wel terug opbrengen, maar telt ook wel als een nieuwe wissel.
Dat is wel een goeie. Snapte? Dus die maakt een half uur. Dat is echt een goede regel. Ja, of uitrusten zelfs. Maar goed, het is niet leuk in basket dat je eindeloos mocht wisselen. Dus het telt wel echt als wissel om hem terug in te brengen. Maar je mocht iemand die... Oh, ik moet hier even... Iemand die ik ben nog niet gaan, zeker dat ik niet wil terug verder spelen binnen een half uur. Ik vind dat een fantastische regel. Niet slecht eigenlijk. Is dat in het voetbal? Je hebt er al over nagedacht. Ja, toen dat hij zo zei van ja, ik moet gewisseld worden, dacht ik, maar nee, haalt hij er even af, check dat of dat er niet terug op kan. En wat zei Pip? Nee. Zo'n live dat is nog geen vriend van mij. Zou er dan bij een gele kaart ook een tijdstraf doen? Nee. Gele kaart nee, wij gaan gewoon meer over het comedie spelen en het blijven liggen en zo. Die mensen wil ik straffen. Want ik heb zoiets, ja, het doet pijn als iemand op je teen gaat staan, maar daar moet hij niet ver op de grond gaan liggen. Hè. Nee, maar je wel voelt ook wanneer een ploeg dan toen is. Hè. Maar stel dat je bijvoorbeeld zo een tactische overtreding maakt, zoals ze bij City wel vaker doen, dat je dan zegt van Fernandinho doet dat 5 minuten eraf. Nee, dat en dan als ik... hij de tweede keer doet, dan echt eruit. Dat moet voor mij niet, want het is heel moeilijk om dan te bepalen voor welke gele kaart krijg je wel een tijdstraf en voor de welke... Alle gele kaart gewoon. Nee, dat zou ik niet doen. Nee? Ik niet. Ik heb nog iets dat ik wil afschaffen. Het 16 meter gebied wil ik afschaffen. Dus... En penalties dan? Ah wel, dat is het. Ik vind dat er te veel penalties worden gefloten voor fouten die totaal niet spelbepalend zijn. En een penalty is een veel te zware straf. Nee, dus je moet penalties kunnen geven voor een fout die heel spelbepalend is. Waar maar volledig gebeurt, subjectief dan? Ja. Ja. Dus er gaat tot tegen KV Mechelen. Er gaat er een en alleen op de goal aan de middenlijn en die wordt gepakt. Penalty. 3 corners maar penalty. Maar er loopt er een weg in de 16 meter en hop, die blijft wat haken. Penalty? Nee, want dat was totaal niet gevaarlijk. Ik vind een penalty zo'n zware straf in het voetbal dat we moeten opletten dat het geen penalty sport wordt. Ja. Daarom 16 meter. Mag ik daar al iets weg op antwoorden? Waarom is dat niet zoals de driepuntlijn? Rond wilde ze. Ja, het strafschopgebied. Ja. Dat zou wel logischer zijn. Ja. Want het ding is net, die halve maan rond de 16 is er wel zo dat niet iedereen vanaf dezelfde afstand van de penalty van de bal op de penalty-stip is. Dus waarom is het dan niet volledig een boog in de wat? Dat is wel juist. Eigenlijk zou die een boog moeten verder trekken rond uw goal. Ja. En van elke paal. Gaat dan ook geen als je nu op het hoekje van het strafschopgebied zit, is dat even gevaarlijk als rechtervoor staan, 5 meter verder? Nee. Ook in Champions League enkele jaren geleden, het was PSG, die werden uitgeschakeld voor zo'n afgeweken hensbal van een bal die 20 meter overging. Ja. Vind ik geen penalty. Nee, dat is inderdaad belachelijk. In België ook, ik ga er niet op komen, maar... Gebeurt vaak. Ja. Ik vind een penalty een heel zware straf en wordt te belangrijk in ons voetbal. Goed. Moet er iemand gaan plassen? Mm-hmm. Ja, dit was echt de langste vraag ooit. Ja, ook nog eens. Moeten we pauze drukken in die dingen? Nee, we doen gewoon verder. Ja, doe maar verder. Hij wordt even gewisseld, maar hij komt er sabiet terug op. Voilà. Het is een vraag van Bram Kriegel. Wat is mid voor? Oeh. Evert, ik kijk naar u om het nu uit te leggen. Mid voor? Dus ik zal even in korte context. Ah. We hebben op mid op de Instagram story een post gedaan. Volg allemaal mid voor op Instagram. Ja. Shop en score met Midvoor. Prachtig toch? Prachtig. Midvoor is een hersenspinsel van Sam, ik en iedereen die hier bij Friends of Sports werkt, omdat we meer voetbalpassie en voetbalcult in Belgisch voetbal willen krijgen. En we gaan dus een webshop beginnen, waar dat we allerlei artikelen gaan lanceren waar mensen hun voetbalhart en voetbalcult mee kunnen tonen. Oké. Het is simpel uitgelegd wat het is. Iets concreter gaat het zijn... Een artikel dat we droppen, dat je een maand kunt bestellen. En dan gaan wij dat maken. Ja, ja. Dus we gaan... En dan niet meer. Nee, tot een bijzondere gebeurtenis, waardoor het ineens zo is. Oh, kunt nog eens vandaag, enkel vandaag, kun je het nog eens bestellen. Eigenlijk wordt alles wat we gaan doen limited edition. Ja. En alles kan. Alles als kan. Wij morgen een boek willen uitbrengen, dan doen we dat. Willen als wij morgen een t-shirt willen uitbrengen, dan kan dat. Een grasfriet. Ja. Gras van een voetbalmat, een stukje tribune. We kunnen van alles uitbrengen, maar het zal altijd limited zijn. Voilà. En we hebben een eerste artikel ook al. En dat is eigenlijk vooral wel voor de Antwerp van. Die is een kampioen geworden. Het is een samenwerking met onze legendarische fotograaf Lars Krommelink. Het is de fantastische foto die Lars gemaakt heeft op de kampioenenviering op Den Bosuil, waar iedereen 5 seconden na de goal van Alderweireld gewoon alles kwijt is en delirium nabij is. Het is de schoonste foto van het afgelopen voetbaljaar, denk ik. En wij hebben die op extreem hoge kwaliteit laten afdrukken. Ik zie wel, vanaf hier, het is een kunstdruk. Ja, het is wel knap gedrukt. Het is gemaakt op galerijkwaliteit. Het is eigenlijk een soort klein kunstwerk. En we gaan deze in limited edition aanbieden. Het is Lars, die heel veel vragen erover gekregen heeft. Wij ondersteunen hem daarin, omdat het een prachtige foto is die echt Belgisch voetbal uitademt, vind ik. Dus we gaan die aanbieden als eerste artikel in Midvoor. Voilà, en de mensen hebben dus 1 maand om die te bestellen. Is wel niet goedkoop. Wel goedkoop, vind jij?
Nee, het is hoe dat je, het is, ik wil benadrukken dat het echt het is een kunstwerk. De kwaliteit is fantastisch, het is slijtvast, het is een prachtige kader. Het is een Rubens ook, qua, allee, qua uitzicht. Ja. Allee, de mensen die erop staan. Dank u, Janko, om er nog een schepje bovenop te werpen. Het is eigenlijk nog te goedkoop. Ja. Het is echt een uniek stuk, limited edition. We bieden het aan voor 188,0 euro. Ah. Oh, 0. Het opricht, ja. Hey, voilà, dat is een goed idee. Voilà, voilà. Dat vind ik nog gewoon. Voilà. Dus ja, nee, maar het is echt topkwaliteit. Ja. Ik vind zo een dokter bijvoorbeeld, die in Antwerpen van is voor in zo de wachtkamer, ja. Je kunt er echt lang naar kijken. Ja. Je ziet zo een nieuwe... En iedereen op die foto staat, zou die toch eigenlijk ook moeten hebben. Ik denk wel dat er Beerschot supporters gaan doodgaan dan in de wachtzaal. Ja. Maar die hebben een truc tegenwoordig, dus dat is toch niet zo erg. En het is ook geniaal eerste product voor Midvoor, want dat is wat we zijn. Hè. Dat soort dingen moet bij ons kunnen. Ja. We gaan er nog verkopen allemaal, maar ik was even naar het toilet. Er komt, kunnen wij wel al zeggen, dit seizoen, ik heb nog niet met Evert overlegd. Sowieso al iets van KV Mechelen en iets van Anderlecht. Wow, lekker man. Lekker. Ik hoop dat mijn vriendin niet tot nu aan het luisteren is. Ene podcast. Ik heb Leroy ook al iets beloofd. Ah ja, ik ook. Ik ken het. Leroy noemt mij een hondenlul. Hondenlul. Dat weet ik nog niet, maar kan. Is er naast de gouden krok en de gouden kok misschien ook een gouden camera zo op het einde van het seizoen? Voor een beste foto? Beste foto, sportfoto. Ja. Maar ja, dan is het altijd Lars. Ja, maar nee, dat is toch leuk. Allee, er worden zoveel schoon dingen gemaakt in Belgisch voetbal. Nee, die ene van Club Brugge, jij kent die ook, denk ik. Dat is ook nog wel echt goed. Pieter Slimbroek. Ja, ook is keigoed. Voilà. Al die mensen gaan via ons. Maar dat is altijd wel, sportfotografie heeft toch een prijs. Ja, er zijn prijzen voor. Allee, laat die zien goed, maar bij België en bij Fotonews en zo zitten ook wel heel goede fotografen. Ja. Voilà. En maar die kunnen geen Rubens. Voilà, dus mid voor. Zeker volgen op Instagram, want daar kun je eigenlijk te weten komen wanneer er iets over uw ploeg gemaakt wordt. Ja. En daar lanceren we de producten. Dus mitvoor.be in doorhouden. Maar als je geen Antwerpen van zet, zou ik je aanraden om de Instagram-pagina te volgen. Ja. En het is een speciaal Instagram, het is mit_voor. Ja, goeie naam wel. Redelijk zeker. En we hebben één oproep gedaan en we hadden al meer volgers dan Eendracht Aalst. Goed is dat, maat? Waarom ook Eendracht Aalst? Het is een Beerschot Eendracht Aalst. Ik dacht, welke ploeg zou er minder hebben? Ik zoek Eendracht Aalst op en we waren daar al voorbij. Voilà. Mooi. Voilà. Dat is de impact die we hebben. Volgende vraag. Staf Daalman. Waarom is de voetbalcultuur in België zo klein in vergelijking met Nederland, Duitsland, Engeland? Dat is voor de Nevert. Mag ik al vragen? Zijn we zoveel kleiner dan Nederland? Nee, het is bizar. Er wordt vanuit het buitenland, door de voetbalgepassioneerden, met heel veel goesting naar België gekeken, omdat België vaak nog heel authentiek, nostalgisch, wat ouderwet, zeker qua infrastructuur is. Heel veel buitenlandse voetbalfans komen naar België voor groundhopping, voor een dagje voetbal te beleven. Die vinden een aftans Jan Breidel geniaal. Die vinden de Bosuil-tribune 2 fantastisch. Die vinden het stadion van Racing Mechelen fantastisch. Maar ja, voor één keer te doen, is dat ook allemaal fantastisch. En wij koesteren dat zelf te weinig. België, wij zijn te weinig trots op onze eigen voetbalcultuur. En ik denk dat dat gewoon is omdat wij niet echt een sportland zijn. Eigenlijk. Je hebt landen waar dat veel meer ingebakken is in de cultuur om te sporten, te willen winnen, bij een ploeg behoren. België is daar gewoon wat kleiner in. Dat is gewoon, dat vind ik. Ja. Moet allee, ook zeggen, de winnaarscultuur is ook minder in een België dan in een Nederland of een Frankrijk. Dat heb ik wel het idee. Alhoewel dat ik wel heb gezien dat wanneer dat je goede prestaties hebt, dan komt dat er wel mee. Dus ik denk wel dat we een land zijn waarin dat we heel gemakkelijk mee kunnen gaan. We aangehouden generatie, we kunnen iets winnen, maar het is niet zo van... Je wordt niet aan de schandpaal gingen voor deel te worden op dat WK, bij wijze van spreken. Is er ook niet meer dat we bij de jeugd bijvoorbeeld pas heel laat om te winnen beginnen te spelen? Ja, dat er heel lang zonder rangschikking wordt. Dat is toch altijd de vergelijking met Portugal bijvoorbeeld wordt gemaakt. Maar dat ze wel van kleins af aan mee een rangschikking spelen. Ja. En waar dat die winnaarsmentaliteit er toch veel meer in zit. Dan bij maar ook ik ben zelf jeugdcoach geweest. Klopt. Voilà. Je weet wel, als het echt om te winnen is, doet je andere dingen die misschien voor de individuele ontwikkeling van spelers niet zo goed is. Dus nee, maar dat is wel een verklaring voor waarom dat je al dan niet... Want er is een verschil met een voetbalcultuur of een topsportcultuur, denk ik. Maar ik denk dat dat vooral over andere sporten gaat dan voetbal. In Nederland bijvoorbeeld, als je een beetje goed kunt schaatsen, gaat je al heel snel in een structuur komen die daar echt op geïnt is. Bij ons is dat toch later pas. Dat is alleen bij het voetbal, toch? Het, eigenlijk op dat niveau. Het fan zijn... We zijn de koning van de wielrennen. Ja, maar als veldrijden is... Er wordt ook met wat dat voetbal meebrengt, er wordt niet zoveel ingepompt als in het voetbal. Toch? Maar als je kijkt naar de structuur dat er om een Belgische bond is, en dat is ook mede door het financieel gewin dat je hebt gehad door de jaren heen. Als je getalenteerd bent als voetballer, zijn het toch zekerder dat je in België
als prof aan een inkomen kunt geraken dan als wielrenner of veldrijder, zelfs basket. Maar dat heeft met sport te maken, denk ik ook. Ik denk ook, er zijn veel meer profvoetballers in België dan veel meer profwielrenners. Ook mede daardoor. Maar dat is ook omdat je een grotere voetbalcultuur hebt dan misschien cultuur van wielrenners. Niet wielrennen, maar wielrenners. Echt. Ja, ik weet niet. Zo. En ook het diehard fan zijn van jongs af aan en echt zo committed zijn bij je lokale club en zo, dat is bij ons wel al veel minder en ook snel geminderd met de tijd dan ten opzichte van een Italië, een Duitsland, een Engeland. Waarom is dat? Ja, dat is toch ergens cultureel bepaald dat dat in België niet zo extreem hard leeft. Waarom, als je naar een Turkse derby kijkt bijvoorbeeld, weet je al op voorhand dat dat stadion crazy is, dat alles wat rond dat stadion gebeurt crazy is. Maar gaat je bij ons bijna niet hebben. Dat is gewoon cool. Maar ik ben wel naar heel de wereld al geweest om voetbal te gaan zien. Wat ik in Turkije gezien heb nu 2 weken geleden, dat heb ik nog van volume. Dat is extreem. Dat mocht je het niet meer vergelijken. Feyenoord. Dat is geen schande dat we daar niet in de buurt Feyenoord, zitten. Feyenoord bijvoorbeeld. Zo'n club. Ja. Maar alles, dat zijn ook uitzonderingen. Zijn dat niet alle clubs. Ik ben altijd in Feyenoord gaan kijken. Dat stadion davert wel. Dat is toch fantastisch. Van Belgen ook de Bosuil, heb je staan daar. Dat zijn ook wel Club Brugge zelfs. Dat zijn ook ploegen die vuur brengen. Brugge niet meer, hè. Het afgelopen seizoen toch zeker niet. Dat is echt niet waar. Kun je het niet vergelijken met Feyenoord? Jawel. Ja, maar zit standaard in tweede klasse bijvoorbeeld? Dat gaf standaard nu, maar bij standaard in tweede klasse en daar komt niet zoveel minder volk naartoe om die ploeg. Maar denk Feyenoord niet. Blijft vol een bak gaan. Maar standaard is een slecht voorbeeld, want ik geloof dat dat bij standaard ook is. Hamburg, al 5 jaar aan het klooien in Bundesliga 2. Gent, dat die zakken, daar gaat een... Zelfs er is in Genk en ik mij nog in. Wij zijn niet zo die hard van nature. Wij zijn niet zo extreem in onze emoties ook niet. Wij zijn blijven gereserveerde Vlamingen. Dat speelt allemaal mee, denk ik. Ik kan u wel zeggen, Anderlecht, KV Mechelen zat er 24.000 man te hopen op een ticket voor play-off 2. Hè? Zijn nog wel ploegen. Hè? En zelfs RWDM en Beveren en Antwerpen, toen die in tweede klasse speelden, had ik niet het gevoel dat er niemand meer zat. Allee, jongen, wanneer ze mee voor de titel speelden. Nee, de impact dat je zou willen, jong. Nee, veel meer. Ja, in Hamburg, dat is ook een stadion dat gebouwd is voor zoveel mensen. Maar al die als Standaard nu degradeert, denk ik wel dat nog steeds... Ik ook. Standaard was echt een slecht voorbeeld. Er zijn enorm veel cultclubs en grave clubs en grave stadions in België die het gewoon heel moeilijk hebben om blijven mensen te werven, jong volk binnen te krijgen. Maar mag ik wel in de vraag zeggen, want er staat in vergelijking met Nederland, Duitsland, Engeland. Nederland vind ik ça va, in vergelijking met Duitsland en Engeland. Dat begrijp ik volledig. Duitsland derde klasse, Engeland derde klasse, trekt zoveel volk als het gemiddeld naar de Jupiler Pro League komt. Hè? Ja, en ook daarnaast gebeurt er heel veel rond die clubs. Hè. Die clubs zijn echt een centrum in hun sociaal leven. Wat die clubs allemaal betekenen in de maatschappij is waanzin. Bij Union Berlin hebben de fans zelf de tribune gebouwd, hè, in tweede en derde klasse. Allee, dat is crazy. Dat is bij ons veel en veel, veel minder. Ik vecht daarvoor. Zelf bouwen. Die kregen een bouwpakket toegestuurd. En de fans op een gegeven moment zei de club, wij moeten ons stadion vernieuwen om te blijven in het professioneel voetbal van Duitsland te mogen blijven. En die hadden financiële problemen. En die hebben gewoon heel de zomer lang met allemaal fans die van alles konden, elektricien en metser en dit. Die zijn allemaal gratis die tribune komen bouwen. En die hebben ook geld ingezameld door bloed te geven. Ja, dus om bloed te geven in Duitsland krijg je een vergoeding. En die hebben dat massaal gaan doen om dat geld aan de club te kunnen geven. Ja, bloed dat is wel briljant, maar hoeveel geld krijg je voor bloed? Dat weet ik niet. Maar genoeg om een club te redden, blijkbaar. Ja. Krijg 50 euro als sperma donor. Krijg je 50 euro of zo? Sperma voor Beerschot of zo. Ja. Ruk voor je club. Maar langs een andere kant heeft dat Belgische dat ook wel iets charmant, dat dat niet overal zo extreem vol zit of zo. Soms, ik kan niet van een Kortrijk ook genieten als dat niet stampenvol zit. Ergens heeft wel een charme om deel uit te maken van een wedstrijd waar dat geen 10.000 man zit. Hè, waar dat is maar 3.000 man zit, maar dat heeft ook wel iets. Maar in het algemeen hebben we een veel mindere voetbalcultuur, jammer genoeg. Ik vecht daarvoor. Mitvoor gaat daar ook voor vechten. We moeten daarvoor blijven vechten. Ik dacht dat was om geld te hebben. Ik heb al een missie. Ik hoor dat ik bloed ga geven voor dat geld. Dus wat was eigenlijk de vraag? Waarom? Dat hebben we niet echt. Dat zit onze cultuur in onze aard. Kan dat dan veranderen? Niet meteen. Traag. De cultuur verandert op generationele basis, denk ik. Ja, ook door dat er meer en meer mensen met een migratieachtergrond in ons land zijn en zo, en ook andere culturen mee naar ons brengen. En die er al niet, als je bijvoorbeeld naar een wedstrijd gaat kijken, een voorbeeld zoek, maar gewoon waar dat... Maar bijvoorbeeld het einde van de Gouden Generatie, als Rode Duivels dan, die matchen op het einde was zelfs bijna niet meer uitverkocht. Ja, maar dat is niet het einde van de Rode Duivels, denk ik. Want als je nu kijkt wat er nu begint te komen... Je snapt wat ik bedoel. Dat is Thomas' interesse al niet meer.
Maar ik denk wel dat zowel vanuit een bond als vanuit veel clubs is geïnvesteerd om te zorgen dat er doorstroming gaat blijven komen. En at the end of the day, ik denk dat we ook met een generationele switch zitten. Er zijn heel veel, als je kijkt naar Gen Z, die volgen Manchester City, is de meest gevolgde club op TikTok, bij wijze van spreken. En niet al die mensen kijken naar de wedstrijden van City, maar als je een paar goede filmpjes maakt en als je spelers entertainend zijn en als je de zoals gezegd, de cultuur van je stad of je dorp of je gemeente mee kunt dragen in je club, kan er veel meer mensen zich associëren dan met, ah ja, dat is die tribune dat in de buurt bij ons staat. Dus ja. Je moet die cultuur zelf ook... Maar ik snap het, hè. Moest ik nu 6 jaar zijn en naar voetbal kijken, zou ik misschien ook Manchester City als favoriete ploeg kiezen. Ik heb dat ook gehad zelf. Ik was ook fan van Milan voordat ik fan was van een Belgische ploeg. Dus. Voilà. Ja, dat ik niet, maar ik snap wel dat je op dat moment voor een succesvolle ploeg kiest, maar dat wil dus wel zeggen dat supporters ook te koop zijn, zolang het maar lang genoeg volhoudt. Maar zijn we in het begin niet allemaal een beetje successupporter of supporter van de club dicht bij huis? Ja, of de beste speler. Je is een fan van de beste speler en die speelt daar. Gaat dat niet al vaak mijn vader op zoon ook gewoon? Ook. Gaat de Fox geen KV Mechelen supporter worden? Nee, Anderlecht. Ik zweer het u, als die geen fan wordt van KV Mechelen... Dan gaat hij onterfd worden. Hè? Ja, er is geen, we kunnen niet meer doen dan dat. Gaat hem er bij mij bij. Nee. Die heeft geen keuze. Hè? Nee, dat snap ik. En dat... Nee, maar en dat is maar een select publiek van het fanpubliek op dit moment in België. Grootvader naar vader, vader naar zoon. Dat is te beperkt aan het worden en is een beetje ook aan het minderen. Dus er moet een nieuwe aanwas komen die wel fan wordt van het Belgisch voetbal en niet alleen van PSG, City, Barcelona. Ja, en dat liefst ook niet alleen van Anderlecht, Club Brugge en Antwerpen. Voilà, dat is het. Dus jij moet wel kinderen maken. Dat wordt een hele moeilijke. Hè? Alle clubs die niet in de schijnwerpers lopen en die niet entertainment brengen en whatever, die hebben het echt moeilijk om hun stadion vol te krijgen. Hè? Kijk, dat de Eendracht Aalste en Berchem Sport, dat zijn het ook terecht. Zelfs in eerste en tweede klasse. Hè? Allee, 1B-wedstrijden, met alle respect. Soms zitten naar die tribunes te gluren en denken, ja, wat is dit eigenlijk? Dat is buiten RWDM en Beveren en Beerschot, wanneer dat ze hoop hadden op de titel. Was, Maar jij moet je dus gewoon beginnen echt zwaarder voor te planten. Hè? Zwangere vrouwen, weer een oplossing. Voor de toekomst van Belgisch voetbal, jij moet al aan 8 zitten eigenlijk. Ja, sorry. Ik ben zelf de jongste van 6, dus ja, het zit wel in de genen. Mooi aan Ajax ook. Die hebben dus zoveel abonnementen aanvragen dat die eigenlijk hun stadion 3 keer in abonnementen kunnen uitverkopen. Bij een overlijden van een abonnementhouder mag dus die zoon als eerste, heeft dan 2 weken of een maand de tijd. Amai. En zo zijn al keiveel abonnementen effectief verlengd, van opa naar zoon naar kleinzoon. Dat is wel mooi. Als je nu op de lijst staat, denk ik dat gemiddeld genomen ging het 3 jaar duren. Maar ja, ook niet elke club kan in Nederland kan blijven spreken. Absoluut niet. Maar ik wil maar zeggen, het doorgeven is daar letterlijk het ticketje. Ja, dat is... Voilà. Volgende vraag. Rare naam, dus ik ga het spellen. B-C-K-L-R-S-T... Ah nee, S-Tim. Tim, dat wil ik. Doet Chelsea er goed aan om Lukaku terug te halen? Ik denk, als ik Lukaku ben, zou ik dat niet meer doen. Niet een derde keer, goede keer, laatste kans. Ik zou het hem wel gunnen, zeg, maar ik denk dat dat wat te veel van het goede is. Ik denk dat wederom die druk en alles wat er gaat bij komen kijken... Maar je bent niet hetzelfde als bij Hazard. Eender waar Lukaku komt, gaat er veel druk hebben. Ja, maar Lukaku is wel nog in staat om topfit te zijn en vol mee te doen voor de prijzen. Die mag van mij shinen. Ik wil dat hij naar een ploeg gaat waar hij shined. Moet hij niet bijna terug naar Anderlecht? Dat heb je een idee. Nee, jongen. En die heeft dat toch gezegd van te vroeg, ons? Te vroeg. Ja, maar hij heeft dat gezegd, ik niet. Nu al? Nee, niet. Het gaat niet lukken, maar... Ik ga met mijn tweede slechte take komen. Oké, het is tijd. Ik wou al vragen waarom bleef. Hij moet naar Real Madrid. Ik wist dat je dat ging zeggen. Maar zo'n slechte take is dat toch niet? Ik vond Kylian Hazard slechter. Ja, ik ook. Ja? Ja. Ik zou Lukaku bij Real Madrid... Ik zie het zitten. Er is geen spits. Dat zie ik ook mee. Ja, ik dacht dat iedereen slecht ging. Dan worden ze wel echt een counterploeg, hè? Ja. Met de twee flanken. Het is niet dat je hem zoals pivot, zoals Benzema gaat kunnen gebruiken, hè? Nee, dat gaat... Ja, loopt. Ja, nee. Nu is het Rodrigo op de spits op dit moment, hè? Ja, ja. En Rodrigo en Vinicius krijgen nu nummer 7 en 11, dus ik denk dat dat ook al een hint is van die gaan op de flanken blijven staan. Je hebt 5 wereldtoppers die op je middenveld kunnen. Ja, dat genoeg toe voor zijn ze. Ja, absoluut. En het verschil met Hazard is, want daarnet werd die vergelijking gemaakt, hij botst op de limieten van zijn talent. En Hazard op de limieten van zijn fysieke... De druk gaat daar moordend zijn. Hè. Ja, dat is de grootste druk ter wereld, Real Madrid. Maar gaan ze van hem verwachten dat hij Benzema... Dat is misschien het voordeel dat hij nog heeft. Er is niemand dat nu van Lukaku verwacht, jij moet onze Champions League winnen. Nee. En dat zouden ze van Kane wel verwachten. Van Kane wordt verwacht, jij moet... Als jij geen 2 titels wint, dan zijn ze niet goed genoeg geweest bij Real. Terwijl Lukaku kan... Bij wijze van spreken, en dat is jammer, want ik denk wel dat hij... Als hij echt een goed seizoen daar zou draaien, ik bedoel, waarom niet, snap je? Evert zegt echt nee.
Nee, ik denk dat als Lukaku naar Real gaat, gaan ze dat wel verwachten. Ik denk elke nummer 9 bij Real verwachten dat van iedereen, inderdaad. Die bij Real tekent, verwachten ze het allerhoogste. En ik heb het gevoel dat hij terug iets, dat hij terug fit aan het worden is, maar echt fit. Dus ik denk dat volgend seizoen wel een keer een megaseizoen van Lukaku zou kunnen zijn, maar hij moet naar de juiste ploeg. Als hij in Milaan wil blijven wonen, ik ken een club dat daar respect nodig is. Kan altijd eens bellen. Nee, maar er zijn op zich niet zoveel opties. Hè? Welke Engelse club gaat hem nog pakken? Bijvoorbeeld. Dus het is niet gemakkelijk. Voor maar we zijn Tottenham nu wel streng. Ja, Tottenham als team weggaan. Ik snap wel wat je bedoelt. Hè. Nog eens naar Chelsea? Nee, maar de Lewandowski's, de Kane, de Benzema's. Er is echt wel een categorie die boven hem is. Maar hij is wel de beste van de categorie daar net onder. En er zijn er zijn er geen 10 spitsen beter dan Lukaku. Hè? Zeker niet. Maar als hij, dus ja, dan als zijn hij we rap bij topploegen die aan hem denken. Hè? Lukaku is een spits waarmee je Champions League kunt winnen. Daar ben ik zeker van. Zeker. En Real wil de Champions League winnen? Waarom niet? Ja. Waarom zou het als Florentino Perez niet doen? Zeg je naar Bayern? Daar komt de spits wel heel laat pas in balbezit. Hij kan meestal redelijk snel afdrukken. Maar dat is, ik vind dat niet zijn spel. Nee, dat is niet zijn spel. Maar dat moet maar je moet het een beetje aanpassen. Hè, ja. Hij gaat er wel zijn goals maken, maar hij gaat er ook die missers hebben, denk ik wel net. Want het in één tijd afwerken in de box is niet zijn sterkste punt. Aan de andere kant, als Müller, Sané en Gnabry... Als hij een beetje van Rode Duivels aan heeft, kan hem dat toch altijd. Dus. Ja, ik vind hem gewoon veel... Ik weet niet wat dat is, maar als Rode Duivel gewoon zoveel beter. En heeft hij ook veel onder druk. En hij krijgt veel vertrouwen ook gewoon bij de Duivels. En hij weet, ik speel daar altijd. Ja, bij, als zelfs bij Inter niet onbetwistbaar eerste keus. Ja, snap ik wel dat hij nu vreet. Ik bedoel, achter op Zeko op dit moment. En ik moet eerlijk zijn, als hij die Champions League finale start, denk ik dat ze hem winnen. Ja, dat is een take. Dat is een weten we niet. Ja, hij heeft de kans gehad om de Champions League finale mee te beslissen. Hè? Maar om eerlijk te zijn, van de 4 spitsen die in die match hebben gespeeld, vond ik hem de beste. Want Haaland... Maar de beste... Haaland heeft onder zijn niveau gepresteerd. Ja, maar Lukaku ook. Zeko was ook echt niet goed. En Lautaro Martinez heeft hem... Ja, in de 58 minuten moet hij hem afgeven. En dan ik, ben het, ik snap wat je zegt. Ik wil het ook zeker niet ontkennen. Maar het is niet dat Lukaku heeft niet goed gespeeld. Hè? Ik kon wel een beetje... Maar ze hebben pas kans gekeerd toen hij erop zat. Hè? Ja, maar de, ja. Mede door zijn ze hebben hem veel gebruikt en goed gebruikt, maar hij heeft ze wel gemist. Dat wel. Ja. En op hij heeft er niet zelf gecreëerd. Afwerken was hij de minste van de 4, maar in het spel kon ik hem de beste van de 4. Ja. Ik denk wel dat de wereld weer naar de Champions League finale... De wereldbekermatch België-Kroatië gaat heel veel man gezien hebben in de wereld. En daar heeft hij het excuus. Ook, was hem niet fit. De Europa League finale was dat. Nee. Grote kans missen, on-goal maken. Nu dan dit. Dat is kut, hè. Ik zou het als coach wel vet vinden om zo eens een ploeg op te hangen aan hem. En Conte heeft het gedaan met Inter. Alles eruit halen wat erin zit. Inderdaad, dat twee spitsen systeem en Martinez, waar hij zich perfect in thuis voelt. Als je dat kunt hercreëren, kan hij echt nog wel alles winnen. Zo. Maar dan, Conte had ze zonder Gijne verdedigen en Gelle twee counter. Ja. Zonder... Lukaku houdt hem bij, Lautaro loopt er voorbij en krijgt hem in. Ja, dus, en dat is moeilijk. Allee, ik zie de huidige topploegen zo niet voetballen. Dus. Inter kan dat ook niet betalen om hem... Nee. Te kopen of Chelsea moet zeggen van mocht hem eruit hebben, maar dat gaan ze ook niet doen, snap je? Dus ja, Anderlecht is te vroeg, dat vind ik wel. Dat is 2-3 jaar te vroeg, vind ik nog. Het ding is wel, hij heeft wel altijd gezegd: ik kom als ik nog impact ga hebben nu, maar zijn lichaam, hoe hij op dit moment speelt, denk ik dat hij dat binnen 2 jaar ook nog gaat hebben. Zeker in België. Dus je moet wel zeggen: na het WK in Amerika, dan gaat hij wel al oud zijn, maar ik denk dat hij wel nog in België nog altijd zotte impact hij is van 92, dan is hij 34, daar kan hij nog wel mee, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Voilà, dat is Benzema zijn leeftijd nu. Ik vind u wel bij de allerhoogste categorie. We gaan al beginnen lobbyen dat hij komt. Dat is goed. Wat was de conclusie nu? Moet niet naar doen? Chelsea, daar is wel iedereen het over eens dan. Ja, ik vind Chelsea. Van niet. Wat vindt Nick daar de Chelsea van? Ook niet. Niet doen. Oké. Okay. David van Reet, de carrière van Ferguson of de carrière van Guardiola? Goh. Guardiola heeft Messi gehad. Ik zou Ferguson kiezen. Ik zou Guardiola voor de variatie ook gewoon. Ja, maar Guardiola is ook nog niet klaar, hè? Ferguson deed variatie in zijn eigen team. Ja, maar gewoon als mens gewoon. Ik zou graag op meerdere plaatsen gewoond hebben in de wereld. In plaats van altijd Manchester. Allee. En Guardiola is ook nog niet klaar, hè? Je weet ook nog niet... Gaat er nog iets zot komen hierna? Wordt hij ergens bondscoach misschien of zo? Ja, Ferguson... maar je verwacht wel van Guardiola dan als hij nog iets gaat doen, dat dan zo PSG of zo gaat zijn. Hè? Dat hem ook weer alle... Allee... Door de Spaanse nationale ploeg. Hij heeft nog nooit echt een echt moedige keuze gedaan. Catalaan. Met Catalaan gegeven gaat dat denk ik. Ja. Ik heb ooit gelezen dat er een artikel was van dezelfde schrijver die dat op voorhand had voorspeld dat Neymar naar PSG zou gaan. Die zei dat hij later bondscoach van Saudi-Arabië gaat worden. Oeh, dat zou ik wel jammer vinden. Ik ook, maar dat is wat ik zou lezen. Van het allerstrafste van Pep...
zit nog altijd in het begin van zijn carrière. Dat is Barcelona, ja. Ja, dat was het allerstrafste. Alles wat hij daarna gedaan heeft, is natuurlijk heel knap en heel straf, maar minder moeilijk. Hè. Bij Bayern München de titels binnenhalen en bij City een soort droomelftal mogen bouwen. Oké, hij dwingt dat wel af en hij brengt schitterend voetbal, maar dat vond ik niet straf. Allee, hij zal waarschijnlijk de boeken ingaan als een van de beste trainers ooit, maar ik vind Barça nog altijd zijn strafste stunt. En hij had voor mij daar moeten daar een legacy uitbouwen die echt imponerend was. Ja. Daarom vind ik Ferguson straffer. Hij had gewoon de Ferguson van Barcelona moeten worden voor u. Ik hou daarvan. Hij is wel helemaal uitgebrand zijn na drie seizoenen daar. Hè? Ferguson is United. En dat is toch schoon om zo de geschiedenis te kunnen ingaan. Dat is. Maar ja, dat is persoonlijk. Hè? Nee, zwaar. Maar ik zou het ook moedig vinden in de moedige keuzes om nu bij City te blijven en De Bruyne binnen, wat dat zijn, 2-3 jaar afscheid te zien nemen. Misschien, waarschijnlijk zelfs een zware boete te krijgen, dus niet meer eindeloos veel geld hebben. En daar de wederopbouw met minder middelen. Dat zou ik moedig vinden, maar ik heb het gevoel, een straf en De Bruyne weg, Guardiola weg. Ja. Dat gevoel heb ik. Gehoord, hij wil heel graag nog eens bondscoach worden. En hij kijkt zelf naar Brazilië bijvoorbeeld. Hè. Dat zou hij heel graag willen doen. Nederland, dat zou ook mooi zijn. Zoals eerbetoon aan Cruijff. Ajax. Nee, of de Nederlandse nationale ploeg. Ja, maar hij wordt ooit als technisch directeur bij Ajax, heeft hem al eens gezegd, denk ik. Ja, of zo. De boer gaat daar hij kreeg die vraag waarschijnlijk. Dus. Ajax heropbouwen met zo die filosofie van de jeugd zou ook mega vet zijn. Ja, zoiets. En Ajax zou nog bij passen, want je weet ook dat je ziet, dat is de dominante club in Nederland. Hè? En hij is overal waar hij komt, hij moet de beste ploeg bij zijn spreken hebben, anders lukt het ook niet. Hè? Ja, maar met Ajax kan hij ook meedoen voor een Europese prijs als hij het goed doet. En dat zal wel... Dat zou wel echt de kers op die taart van zijn carrière zijn. Ja, dan laat je wel zien inderdaad dat je het niet alleen met de allergrootste en allerrijkste ploegen kunt. Maar ja, dan moet je wel een Europese. Ja, niet gewoon want in Nederland. Hè? Voor daar de dubbel te winnen in eigen land. Dan moet je finale halen, ja. En hem winnen natuurlijk. Maar je moet een hag overtreffen. Laat jij Kevin het doorgeven aan Pip. Ja. Maar ik weet niet of jullie Fever Pitch al eens gezien hebben. Ik denk te zien op VRT Max, maar moet je misschien die heb ik googlen gezien. Over de... Eigenlijk gaat dat over de eerste 5 seizoenen van de Premier League en heel de deal en Man United overnamen en zo. Er is niet zoveel verschil met eigenlijk wat we nu al over praten, zoveel jaar later. Maar het straffen is, als hij de tweede titel op rij pakt met Man United, die zomer, ik denk dat hij naast 1 target grijpt of zo, dat hij een paar sterren laat gaan en dat hij dan gewoon zegt, bon, hier, 5 jeugdcatches erin. En die voorzitter zei ook, maar we nog keiveel geld over? Nee. We gaan het met die man doen en in het begin loopt het niet goed en ze pakken toch nog de derde titel op rij. Zoiets wil ik eens van Guardiola zien. Ja. Als iets anders dan, kan ik het tactisch nog eens uitvinden? En dan voor die positie de allerduurste in de wereld gaan halen om dan dat systeem te spelen. Maar is ook straf, maar ik vind het minder vet. Maar uiteindelijk, tegenwoordig, al die jeugdspelers die er zitten, zijn ook op hun 14e gekocht omdat dat de beste van hun leeftijd waren. Hè? Tegenwoordig wel. Ik bedoel, zelfs Xavi en Iniesta die kwamen ook op 14 en 15 naar Barcelona omdat die gewoon zo goed waren. Dus je kunt... Wat het echtste indrukwekkend is, inderdaad, dat hem 11 zwangere vrouwen haalt en die 11 daar in de Champions League mee, dan zijn we dan best. We weten niet welk talent eruit komt, maar die 11... Je weet niet of dat 11 jongensjes gaan zijn, dat ook niet, maar... Nee. Winnen die 11 ploeg ook gewoon. Mijn gemengde ploeg winnen de Champions League. Maar dat kunt je al weten voor je ze moet kopen. Ja. Dus je moet ze in het tweede trimester 11 zwangere vrouwen kopen en dan is Guardiola de beste. In de duivensport doen ze dat, hè. Voilà. Kinderen in de kopen paarden. Van duiven nog voordat ze geweten. Ik heb weer iets gelanceerd, jongens. Dit gaat in de wereld. Mensensmokkel op Midvoor. Voilà. Op een gegeven moment, Simon Voet en Nina de Waal. Simon ook, dat is ook wel goed. Simon Voet en Nina de Waal, die waren samen. Een topvoetballer en een topturnster. Jammer genoeg zijn er geen kinderen van gekomen, maar daar zat iets in. Kan toch? Dan worden hier een heel vies kweekprogramma. Die zijn uit elkaar. Ja. Ah, die zijn uit elkaar. Kweek, niet meer. Ja, wilt ook niks zeggen. Dries en een paar was Belgisch kampioen, turnen. Dus dat is wel goed om te mixen. En Thibaut Courtois, zijn ouders waren toch ook volleyballer. En wat was hij ook? Kijk naar de familie volleyballer. Voilà, dus het kan wel. Ja, shit, de Fox hangt er al aan. Ja, de Remco. Met mijn genen. Remco. Ja, de alleskunner. Remco en Kim Gevaert. Nee, hij is getrouwd. Hij heeft een vriendin, hij is getrouwd. Ja, maar ja, kan die iets? Oh. Ja, maar nee, ja, je moet sportieve genen samen. En nu zeg je dat de laatste minuut. Beerschot Remco Evenepoel, elke zwangere vrouw moet geen punten aan het scoren. Goed, volgende vraag. Snel. Het is er eentje voor u. Zo begint de vraag van Dennis Troch voor Evert. Welke spits moet Malinois halen? En bereid u voor op 1 minuut onrealistische spitsen voor Malinois. Start. Lukaku mag niet, Evert. Ik wou heel graag Romy Overmand, maar die wordt het dus niet. Stassin? Nee, die tekent bij Brugge. Huren? Ah, gaan we die kopen? Nee, dat gaat niet lukken. Nee. Stassin, die gaat waarschijnlijk naar Westerlo. Die wou ook dat is al rond, denk ik. Kan iemand zeggen?
Oh, je hebt nog niet goed gescout. Zou er geld genoeg zijn voor iemand als Thierno Barry? Nee, maar ik wil iets haalbaar. Nee, voilà. Dat is het probleem. Ik vind dat een geniale speler voor KV, maar dat is niet haalbaar. Preveljak? Die onderhandelt zelfs met Anderlecht. Allee, ik kan niet. Maar... Ja, dat stond eens in de gazette. Ook Anderlecht geïnteresseerd was in Preveljak. Ja, nee, omdat je dat aan mij doet. Je hebt me dat gezegd. Ik dacht, Nee. Je hebt dat niet gezegd. Maar Preveljak zou voor ons top zijn. In de 16 meter eindelijk is iemand die een goal kan maken. Maar... Jelle Vos. Zou je Remchuk huren? Ah, maar ja. Ja, ja die is bij ons. Want, ben waanzinnig. Ik dan tussen? Nee, dat gaan ze niet. Ga jij hem dat doen? Speler van 16 miljoen komt niet naar ons, hè, maar ja. Maar, ja, nee, maar hij moet wel ergens, en dat al is een half jaar, hè, hij moet ergens beginnen spelen en onder dat Brugspubliek zie ik het nu niet direct. Heeft Gano al een club? Jogano? Dingen, hè, Vertessen. Nee. Die gaat toch, die is niet helemaal ontploft bij Union, door blessures ook. Misschien dat ze die bij PSV toch nog eens willen uitleggen. Jogano? Ja, maar ook te duur, hè. En is Vertessen niet iets te weinig? Ik heb Gano op Instagram al liggen sturen, maar buiten wat komt er niet veel van terug. Het is gewoon eens een bedrag. Je weet dat wel. Ja, maar het is echt geld. Kunnen niet zo alle KV Mechelen fans bloed geven? Voor Zinho Gano, ja. Of iets anders geven, blijkbaar. Die woont vlak bij Mechelen, dus het zou ideaal zijn. Nee, het is echt niet gemakkelijk. Zo uit een beker en van een topploeg. Hè. We zitten bij Antwerpen nog bijvoorbeeld. Dat is in mijn lijst van 50. Ja, onze beste jeugdspelers was die Stassin. Hij heeft gewonnen voor beste jeugdspeler. Michael Frey? Ja, die wordt nu genoemd. Standaard. Ja, het is echt moeilijk, jong. Het is echt moeilijk. Nee, dus ik heb eigenlijk niemand voor... Hoe heet hem? Dennis Troch. Sorry, Dennis. We gaan Geoffrey Heiremans een jaar in de spits moeten zetten. Uur direct. Ja, op de flank. Graag. Geoffrey wel zijn eigen. Nee, het is echt... Deven moet gewoon een tactisch wonder brengen. Zonder spits spelen. Guardiola gewijs. Ja, met KV Mechelen. Geoffrey Heiremans in de missierol. Puur infiltreren. En Tuur Dirks en Geoffrey Heiremans ook zo naast elkaar op het veld. Die gewoon andere loopacties beginnen te... En geeft ze ook een microfoon dat ze microfoon zijn. Ja, hand in hand. Maar het is wel zo, als je mij al bezig hoort, weet je dat het een buitenlander zal worden. Hè? Het zal iemand zijn die we nog niet kennen. Hè? Want als het een Belgische speler was, zat hem al op onze radar. De A-spits zal uit het buitenland komen voor België. Dus ik denk dat op dit moment geen een van de fans hem kent. Benteke heeft ooit bij Mechelen gezeten, toch? Ja. Hoe oud is hij? 32 ook? Want hij is een jaar ouder dan Lukaku. Die is zeker te duur, hè. Ja, die verdienen nu zijn geld in de MLS. Ja, dat is geen optie. Nee. Marcel, had hij zoiets heeft van terug naar België komen? Is uitgefloten geweest achter de kazerne. Dus ik denk niet dat hij daar goede herinneringen aan heeft. Waarom moet je die nog uitfluiten? Ja, dat zijn nu echt nodig. Ja. Ik ken niet. Ja. Maar die was echt... Goed, het echt antwoord slecht. Is, en ik denk dat het een van de weinige dagen is waarop dat je daar geen antwoord op hebt. Nee, ze zijn bezig met een spits uit de Tweede Bundesliga, dat weet ik. Weet je, kinderen een naam nu? Ja, maar het was niet gemakkelijk. Hij had er 5 of 6 gemaakt vorig jaar, maar de onderste regionen van de Tweede Bundesliga. Kuipers kwam ook voor mij uit het niks, hè? Dus het kan wel, hè. Ja, het kan altijd. En een Mrabti, Orban kende we ook allemaal niet, hè. Kerim Mrabti had ik nog nooit van gehoord, hè. Fantastische speler voor ons, hè. Dus we moeten... Ja, Orban, het kan, hè. Maar het zal geen uit een Belgische competitie zijn, dat denk ik niet. Moeilijk. In 1B, is er in 1B een spits wat ik gewoon denk? Ja, die Mbari. Thierno Barry. Je kunt dat Bruni en Simba vrij is op het einde van het seizoen, maar die zal niet de statuut hebben om een startende spits te worden in 1A. En Barry is echt te duur. Dat is echt een hele goede. En Bokani, want uiteindelijk... Maar een Bokani... Maat, ga je hem niet pakken als je hem krijgt? Die heeft Bever zonder Zwaan zeker 10, 15 punten opgeleverd. Nog een jaar. Ja, maar dacht ik dit tot jaar we, ja, voilà, dat heb ik ook. Totdat we zien dat het echt niet meer kan. Ik heb ook niks gezien, ik heb wel al in de highlights gezien. Laat de jongens er rond moeten allemaal een kilometer extra lopen. Dat weet iedereen. Maar krijgen ook wel meer assists. Ja, ik weet niet. Ik weet niet hoe echt maat is, die kennen elkaar wel, maar... Respect zal er toch wel zijn. Ja, dat ik denk dat als Steven die vraag stelt... Als Steven die vraag stelt op Instagram, dat hij meer dan hey zal terugkrijgen. Dat vind ik nu wel. Maar goed. Geen spits voor KV. Geen spits uit België voor KV Mechelen. Sven 3201 vraagt, gaat er ooit een budgetplafond komen in het voetbal? Maar dat is wel een goed idee. Als Evert, voorzitter van de Pro League, de ex-Pro League wordt... Maar er staat wel budgetplafond en niet loonplafond, maar ik vermoed dat hem ongeveer... Is dat er ook transferbudget? Hoeveel procent van de omzet gaat er naar loon? 80% of zo? Een financial fair play een beetje gewoon. Maar is toch een soort budgetplafond? Als je dat allemaal, niet had gerespecteerd. Maar hebben wij het gevoel dat iets veranderd heeft? Nee. Ah, nee, als je een shirtsponsor hebt met een hoofdzetel dat niet bestaat, dan heb je alweer 100 miljoen erbij. Dus wat maakt het echt uit? Het mag ook niet, hè, van de EU. Hè. Mm. Het is, je mag...
Maar een loonplafond mag misschien wel, hè? Nee. Dat er is ook al naar gekeken. Dat mag ook niet. Maar op zich is iedereen vrij om te verdienen. Maar UEFA heeft dat twee weken geleden zelf opgelaten. Is dat dan sinds die twee weken gezegd? Dat zal dan nog via het Europees Parlement moeten, hè? De Europese mededingingsautoriteiten. Want ze hebben al vroeger gekeken naar het MLS-systeem. Hè? In Europa mag dat gewoon niet op dit moment. Dus dan gaan ze echt Europese regelgeving moeten invoeren dat dat voor de voetbalwereld dan mag. Want op zich is dat niet concurrentieel. Als jij mij morgen veel meer geld wilt betalen, ja, dat moet mogen. In Amerika hebben ze een interne markt die helemaal anders in elkaar zit, waar dat ze dus ook heel andere regelgeving kunnen invoeren. Maar het is net veel concurrentiëler, hè? Hmm? Het is net veel concurrentiëler. Hoezo zeg je dat is minder concurrentieel? Amerika? Nee, een loonplafond. Dat is toch net concurrentiëler? Nee, voor de sport zou het spannender zijn. Maar het is tegen de vrije markt. Nee. Ja, dat is waar. Nee, het is niet, op zich is het niet concurrentieel, want jij mocht geven aan mij wat jij wilt. Dat is open, eerlijke concurrentie. Als jij dat niet mocht, dan pakken ze je eigenlijk een voordeel af. Dus daarom mag het in Europa niet. Dus ik denk dat we er heel ver van afstaan. Ik denk dat het wel de enige oplossing is. Ja, maar dan krijg je... bijvoorbeeld in Saudi-Arabië telt dat dan niet, bijvoorbeeld. Ja. He, want die behoren niet tot de EU. Dan trekken misschien al die voetballers nog sneller weg. Mm. Maar ja, je moet het loonplafond zetten op waar Real Madrid of zo nu zit. Hè? Zoiets. Ja. Wat echt wel hoog is. Ja. Dus... Nou, City en PSG zitten daar al boven. Ja, maar ja, dat ja, die dan een beetje minder ja, zouden mogen uitgeven, zou ik niet zo slecht vinden. We zeiden dat 10 jaar geleden over Barcelona en Real Madrid. Oké, dat dat oneerlijke concurrentie was. De leningen die dat die in Spanje kregen en zo. Er gaat altijd iemand komen dat meer geld heeft. Dat, dat was verdoken staatsdoel eigenlijk. Hè? En wat dat ze nu proberen in te voeren in de financial fair play, en ook in België denk ik dat ze daar naartoe willen, is dat je x aantal procent van wat je uitgeeft aan lonen mocht uitgeven. Dat is zodat ze daar een regel op zetten. Dus dat gaat ook wel al een groot effect hebben, hoor. Als ploegen zich daar echt aan gaan moeten houden. Ervoor dat je 20 miljoen ophaalt per jaar en je mocht daar maar 60% van aan spelerslonen geven, dan is dat ook al een serieuze beperking. Hm. Dus dan moet je zien dat je waanzinnig veel geld ophaalt. De sport is gedoemd. Ja. Maar ja, je lacht, maar ik ben daar meer en meer aan het denken. Ja, ik denk dat er een vervaldatum zit op hoe lang ik voetbal nog vet ga vinden. Kun je een podcast over iets anders wat er gebeurt binnenkort? Ja, maar dan gaan wij misschien terug naar het lokale. Hè. Dat daar zoveel geld in omgaat, ja, is dat een probleem? Ja. Kunnen wij zo met de media-aandacht dat wij genereren zo zeggen, oké, wij gaan nu eens gewoon eerst amateur vet maken? Kan niet, hè? Zelfs daar zijn al overnames hè, door de regeringen. Een andere podcast gaat zeggen, die doen niks meer van eerste klas. Als je dat wilt, moet je echt een volledig eigen competitie met eigen regels en alle ploegen zich daaraan houden en allemaal vette spelers. Zoals dat van Piqué daar. Dan kan dat. En vet uitzenden. En Kings dan League. Kan dat misschien, ja. Dan heb je een echt alternatief. Of we gaan allemaal ik daag je uit voor een alternatief te vinden op het huidige voetbal. Ja, ik heb deze zomer niks te doen, dus ik help mee aan. Michiel Verheken. Verheken, ja. Stel, jullie zijn 4 wereldtalenten, opkomende talenten. Welk team kies je om door te breken en welk carrièrepad en waarom? Vind ik wel een goede vraag. Ik denk dat bij mij al duidelijk Michiel, is. Michiel, zeer mooi. Een compliment van Janko Beekman. Goeie vraag. Voilà. Hij stelt er zelf niet altijd. Ik zeg even, maar, ik zeg vooral als ik het antwoord niet weet. Als het niet maar eerst. Hè? Als het voor de carrière, dus los van de KV Mechelen. Dus jij zei de wereldtalent, de grootste KV Mechelen van ter wereld, en je zou dat dan niet aan KV Mechelen geven? Ik denk niet dat hij zijn vraag zo... Oké, ik start bij KV Mechelen. Voilà. En ik... Na 1 seizoen zeg je al te goed voor KV Mechelen. What's 20 miljoen, naar waar gaat dat? Ik ga op pensioen bij KV Mechelen dan. Astrid Franks eigenlijk. Ik blijf heel mijn leven daar. Maar een voetballer gaat dat niet doen, dus ik ga van KV Mechelen, denk ik, naar Salzburg. Naar zo'n consortium. Naar een Red Bull. Oh. Echt? Ga jij naar een Red Bull team? Ja. En daarna naar Manchester City dan? Dortmund. Toch? Hij is gewoon Haaland aan het nadoen. Dortmund? Is dat Haaland? Ja, we hebben nu al door. Oei. Maar dat weet je toch? Nee, ik was even vergeten. Ik dacht aan clubs dat altijd een goede stap naar voren is en een club die erom bekend staat om je verder te ontwikkelen. Ajax? Ah ja, shit. Ik ga van KV Mechelen naar Ajax. Dan zie ik je bij Ajax. Oké. Ik speel uit de ploeg. Ja. Zeg je spelen samen? En dan van Ajax, wil ik naar... Barcelona, ja. Ja, maar nog een tussenstap. Sevilla. Ja.
van Ajax naar Sevilla en dan naar Barcelona. Maar ja, Janko is uw manager, denk ik, want die heeft hier gewoon al 2-3 jaar. Ik zou echt als voetballer zo vaak kiezen voor mooie steden en voor goede weer. En, echt, dat je toch zo goed zeg, je kunt kiezen waar je terecht kunt. Ik snap het. Ik heb dat tegen veel voetballers gezegd. Zo van, allee. Wat, dus zeg maar uw pad. Ja, Stefan de Nevert, maar dan beter. Maar waar begint je? Ja, ik begin bij Sporting Brugge FC. En dan? In België. Zelda Melseel, dat is wat ik heb gedaan. Ja, dus en gewoon dan, zijn echte carrière terug naar zijn wereldtalent dan. En dan, ja, tegenwoordig zou ik dan zeggen, in Antwerpen, omdat ik ook wel zo wat Toby Alderweireld gewijs in de schaduw van de kathedraal zou willen spelen. Oké. Okay. Ik zou daar geen tattoo laten zetten. En dan Salzburg en dan Dortmund. Nu in Salzburg niet, dat sla ik over. Van Antwerpen naar Sevilla, de tweede mooiste kathedraal van de wereld. En van daar naar Barcelona. Mooi. En dan bij Barcelona schoenen aan de haak. Nee, Pep vervangen. Als trainer. Ja. Allee, als schoenen aan de haken en coach. Ja. En ook zo'n avontuur in Brazilië of zo, hè, op het einde. Ja, maar jij, uw carrière is al klaar. Jij wilt dat nog, maar de clubs wachten niet meer. Je hebt te lang gewacht. Het is voorbij. Ik ga een anti-held spelen. Ik ga doorbreken bij de Antwerpen, zeg maar. Voor 20 miljoen vertrek ik naar Milan. Ik win één titel wil ik winnen. Dan teken ik bij Al Nassr. 100 miljoen per jaar. Van mijn 20ste tot mijn 35ste. Cash in. Ik moet van voetbal niks meer weten. Okay. Hoeveel is dat? 15 jaar? 100 miljoen? Ik kan niet goed tellen. Maar veel. Die spits van Cameroen doet dat eigenlijk. Hè? Die Aboubakar. Ja, wat Eto'o ook heeft gedaan in een tijd. Eto'o na aanzien. Ja, maar die Eto'o heeft ook zo al die gsm-masten opgekocht in Afrika. Weet jij dat? Die is echt schandalig rijk geworden. Ik weet niet wat hij heeft gedaan qua financieel in Afrika, maar ik weet dat hij ook vanaf dat hij naar aanzien ging, heeft hij al pakken geld verdiend. Ja. Dus. Die gaat nooit meer honger hebben in zijn leven. Ik heb een primeurtje over de belofte. Anthony Descott van Charleroi is bij de kern gekomen. Okay. Tijdelijk op mee te trainen. Ja, dankjewel. Ik begin bij Anderlecht. Allee. Ja, verrassend. Breng die helemaal terug naar de top. Het harde werk. En dan blijft er nog 3 jaar over in mijn carrière. dan ga ik naar Ajax, Man United, Real Madrid en dan terug Anderlecht. Dat is mooi. Voilà. Ik kan wel veel meer geld verdienen dan jullie allemaal. Ja, dat is waar. Maar als jij in dat één goed jaar bij Milan niet goed zet, dan pak ik alle gouden ballen voor je neus. Je mocht ze allemaal hebben, jong. Hij koopt die terug. Ik koop de FIFA als de krant gewoon, hoor. Ja. Frans voetbal? Nee, Frans. Ja. Ik koop Frans voetbal als ik klaar ben. Ja, dat zijn hier wel rare namen die vragen allemaal stellen, hè. Holder BKA Arne. Wie was jullie lievelingsvoetballer toen jullie ongeveer 13 jaar oud waren? Amai. Stoichkov. Hoe oud was hij? 2008. Internationaal Stoichkov. En in België? Revas Arveladze. Nee. Revas Arveladze? Ja, mooi. Ja. Maar en wanneer, in welk jaar waart je 13? Ik was 13 in 98. Dus Arveladze en Stoichkov. Ja. Mooi. Ja, 96, 97 was Arveladze de draaischijf van het KV Mechelen dat gedegradeerd is. En dat was zo een jaar dat ik altijd al naar achter de kazerne ging. En die scoorde 2 keer in een derby tegen Lierse en ik was verliefd. Dat is een van de 3 broers Arveladze, de shot Arveladze van Ajax. Ja. En, ik dacht dat het dezelfde was. Maar die ziet eruit alsof hij 60 jaar oud is. Ja. Hij zag er ook zo uit toen hij 25 was. Je moet die foto's maar eens opzoeken. Heerlijke speler, echt waar. Echt heerlijk. Stond op een team bij KV, ik was instant verliefd. Mij Gerard Piqué. Ja, okay. Fan van Barcelona en van het Spaans voetbal dat toen wereldkampioen werd, of het jaar daarna wereldkampioen werd, dus al Europees kampioen was geworden. Spreek over. Ik ben van 96, dus in 2009, 2010. Ja. Nu is het WK. En ja, ik speelde ook centraal van achter. Iets minder succesvol wel, maar ja, het was een voorbeeld. Jij krijgt knappere vrouwen vast, hè, Janko. Shakira. En, dan, voilà. Ja. En die van de moeder van Pedri, Gavi was? Die heb ik niks mee te maken. Bij mij gaat dat 2008 aan zijn, ik ben van 95. Ik denk Kaká gaat dat op dat moment zijn geweest van Milan. Dat was denk ik juist voordat hij naar Real ging, gaat dat mijn favoriet zijn geweest. Hadden jullie zo niet al een Belgisch voetballer-idool? Allee, een idool uit de Belgische In welk jaar is Lukaku doorgebroken? Of ja, Kompany gaat misschien ook al wel zijn, hè? Kompany was toen wel al weg, denk ik. Bij mij ook Kompany, ook omdat het een centrale verdediger was. En ik heb het ook wel voor voetballers met inhoud. En hebben Piqué en Kompany ook wel allebei. Ja, dat zijn wel mannen die mening hebben over meer dan voetbal alleen. Ik denk dat bij mij inderdaad meer Kompany gaat zijn. Want ik weet dat ik die ooit... Het eerste seizoen dat hij in eerste klasse speelde, was bij eerst tot Anderlecht. Dat had mijn onkel meegepakt. En die was toen 16 en was echt gewoon dom baas op het veld. En ik had zoiets van, wauw. Maar ook een Congolese voetballer. Ik speel ook zelf centraal van achter. Ook iets minder succesvol natuurlijk, maar... Ja, dat was echt wel zoiets van, ah, oh, wauw, die had het teken. En ik denk, hij en Lukaku,
telkens vanaf dat die debuut hebben gemaakt, zijn die altijd mijn favorieten geweest. Dus ga terugnemen, ik ga voor Kompany. Ja. Met Fabregas heb ik ook al iets gehad, om een of andere. Ik was hier een Arsenal supporter, maar toch voelde ik dat is pas een primeur. Link mee. Dat is een grave shot. Ja. Okay, nee, niemand heeft de grap door. Geen probleem. Toen ik 13 jaar was, was ik fan van Zidane. En bij Anderlecht zal dat toen Zetterberg. Parzetterberg. En Stoika zijn geweest. 2001 ongeveer. Ja, Champions League campagne daar, hè. Die periode is dat. Hè. Ja. En geen Kolert in ieder geval. Nee, ik was niet. Ik was zelfs meer Radinski. Hm. Ja. In mijn hoofd was ik dan meer dan Kolert. In realiteit niet. Goed, Noelt Noelt vraagt, neem elk jullie favoriete Europese topclub en doe één transfer. Wie is uw favoriete Europese topclub, Evert? Ik vermoed Barcelona. Ja. En welke transfer doet jij? Godverdomme. Moet niet realistisch, hè? Nee. Oh, maar zeg, dat zijn hier moeilijke dat vragen. Dat is echt moeilijk. Ik zou zeggen dank u, maar ik heb echt nul credits. Het is echt Nick die ze gekozen heeft en de volgers die ze hebben ingestuurd. Ja, ik zou toch heel graag KDB hebben. Barcelona? Ja, mooi. Ik wil een Belg als vetste speler van de vetste club. Dat is nog nooit gebeurd, dus dat wil ik. Oké. Okay. Dat vind ik wel een goeie. Ja. Er heeft toch al een Belg bij Barcelona gespeeld? Maar niet... Bernard Hoivaerts. Ja, maar niet op niveau, ja. Nee. Ja, ik ben aan het denken. Bij u is het ook Barcelona? Ja, ik ga ook Barcelona zeggen, inderdaad. Mag. Ja, ik ga dat dan doen. En ik ga dan Romeo Lavia zeggen. Hai. Met dezelfde insteek dan de beste Belg? Of? Ja, dat is een positie die minder tot de verbeelding spreekt. Maar ik ben er wel vrij zeker van dat hij daar gaat meedraaien bij Barcelona op termijn. En... Wacht jij trouwens die Romeo Lavia fan-account? Zeg jij dat eigenlijk stiekem? Of? Nee, ik ben wel vrij zeker dat hij gaat meedraaien. Ja. En hij gaat nog langer meedraaien dan Kevin De Bruyne. En dat is dan weer voor de krant Het Nieuwsblad zeer leuk. Een Belg hebben waar wij zo lang nog over kunnen schrijven aan de Spaanse en Europese top. Dus doe maar Lavia. Wie ga ik naar Milan brengen, is dan de vraag. Shall de ketelaar of zo. Mag ik Mbappé zeggen? Ja, tuurlijk. Eigenlijk zou ik heel graag Neymar gewoon bij mijn ploeg zien spelen. Ah, wel ja, zeg dan. Ik vind hem een fantastisch speler. Maar het ding is, ja, mijn ding is, vanaf februari zijn we hem kwijt, snap je? Dus daar redden we ook weer niks mee. Ja, maar als je daar nu mee overeenkomt. Die twee weken mogen echt gaan, maar daarna verwachten we echt terug. Nou, die gaat geblesseerd. Er gaat iets... Ja, te hard. Nee, maar weet je wat, ik teken... Nee, maar ik teken hier voor 3 jaar, telkens van juni tot februari. En van maart tot juli, van maart tot mei, doe wat je wilt. Nochtans, toen dat PSG de Champions League finale speelde, ja, maar dat was dan later misschien. Ja, dat was in de zomer met corona. Ja, was die Final 8 of zoiets. Ja, en op het einde bij Barça was die fenomenaal. Ja. Oh, man. Maar het eerste jaar dat ik die bij PSG heb zien spelen, ook... Ik heb toen heel veel wedstrijden gezien, omdat ik toch wel zoiets had van... Die komt daar echt wel als superster. Ik wou echt zien van hoe goed is hij. En dat is echt... Geen twee, maar echt gewoon 10 niveaus beter dan al de rest in de liga op dat moment. Dat was echt niet normaal. Dat was echt precies alsof je een profspeler... Dat gewoon, ik weet, we hebben ooit Moussa Dembele eens meegenomen naar Garincha. Dat was exact dat. Dat was echt van, ik zal die mannetjes hier eens laten zien dat je moet voetballen. Ik vond dat echt niet normaal. Dus nee, maar zet hem maar bij Midland voor 3 jaar. Zeg je eigenlijk bewust niet PSG, maar PSG? Dat is zo gelijk dat mijn mama het zou PSG uitspreken, zo, dat die dat dan leest. Ik weet niet waarom ik dat zeg. Maar het is Germain, als ik het Frans zeg, Paris Saint-Germain. Ja. Ik weet niet waarom ik PSG zeg. Dat krijgt hij wel sinds niet meer uit. Dat maar ik zeg soms ook gewoon gillers als ik over mezelf praat. Dus. Maar er is ooit in het Rad van Fortuin, met die letters die je zo moest laten omdraaien, zocht dus een Europese topploeg. En er stond MLN en dan twee lettertjes ervoor. En die zegt... AC Meloen. AC Meloen, ja. Onze bolle O en zo. Dat is toch fantastisch, dat is wel fantastisch. En jij? Ik zeg Man United. En ik vind wel Mbappé op dit moment de allerbeste speler in de wereld. Maar ik ga Haaland zeggen, omdat we dan ook City een beetje onthoofden. Ik vind het lekker vilijn, jawel. Nee, en ook ga ik eerlijk zijn. Ik denk, als Mbappé nu bij Man U komt, dat we ook niet sterk genoeg zijn om City met Haaland te pakken. Dus ik zeg Man United en Haaland. Ik heb ook langs te kunnen nadenken. Hè, dus, ja, dat is niet eerlijk. Voilà. Makes sense. Siebe Devijn vraagt... Siebe Devenijn, mei. Goeie Sam. Had Kuipers opgeroepen moeten worden voor de Rode Duivels? Nee. Moeten niet, kunnen wel, hè. Had derde spits kunnen zijn. Kunnen hem geven. Maar moeten... Dat had je kunnen doen, volgens mij, op in dat doorschuiven naar de belofte en dan Kuipers oproepen als tweede spits voor de A-ploeg. Ja. Maar ik denk dat je daar als... Omdat je...
ze zullen waarschijnlijk ook willen dat de Ketelaar daar speelt als spits. En die drie, er lopen er sowieso drie dat moeten spelen daar. Dus ik denk in functie van... Inderdaad, zoals dat je zegt, ja, op en na dat kunnen doen. Maar ik denk, ja, die ploeg... Ik denk dat bondscoaches liever aan hun vaste kern houden en jongens vanuit de belofte pakken dan jongens van buiten het rode duivel gegeven. Alhoewel ze dat met Trezor nu ook al hebben gedaan, want ze hebben ook al laten verstaan. Van Trezor komt er ook alleen maar bij omdat Trossard er niet bij is. Dan doet je hetzelfde net er gewoon rond Trezor zoveel druk was dat hem eigenlijk niet meer anders kon dan die op te roepen. Kon die niet thuis laten nu ook. Is de conclusie... Niemand was verbaasd geweest als hij erbij was geweest, maar het is geen schande dat hij er niet bij is. Voilà. Is dat de conclusie? Ja. Oké. Okay. Voor ons record zijn we nu te snel aan het gaan. Maar goed, dan geen record. Kan niet altijd. Maar ik vind het wel... Nee. Robbe van Kalenberg vraagt, is de G5 een G6 geworden of horen Standaar en Anderlecht er niet meer bij? Er zijn echte criteria over. Hè? Wat, allee, ik denk dat, is Anderlecht er al niet uitgevallen? Officieel? Nu, ja. We moeten doen voor G5 te zijn. Wacht, ik ga er eens op zoeken. Heel benieuwd, want één slecht seizoen valt je daar al uit. Ja, vorig jaar waren ze derde. Hè? Eén slecht seizoen. Hey, ja. Vorig jaar waren ze derde, het jaar ervoor vierde. Ik ben niet zeker. Hè, maar... Dat is binnen de G5 in mijn ogen. Hè. Ik ga daar op zoeken. Is het er vaak in de voorbije vier jaar zo er baker winnen dan Standaard? Schijf, denk overal lees ik zo gevallen grote ploegen. Hier, omdat je één seizoen 11e bent, is alles weg. Een artikel in het mooi. Nieuwsblad. Met de echte fan. Ja, dus, oké. Okay. Onzin. Ja, vertel nee, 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 nee. Pijnlijk voor Paars-Wit. Opkomst Union en Antwerp bedreigd positie Anderlecht in G5. Bedreigd, hè? Ja, ze zijn er nog niet uitgevallen. Is Anderlecht uit de G5 gevallen? Oh, ja. Nee, ze zijn er nog niet uit. Maar bedreigd wel, en ik ga nu opzoeken... Dat zijn echt... Dat zijn van die artikels, daar word ik gek maar van. Is Union... Nee, maar ja, dat is zelfs geen feitelijk iets. Dat zoiets gaan zoeken. Dat is de tijdspanne waarover berekend wordt wie deel uitmaakt van een G5 en wie niet, en wie hoeveel tv-geld krijgt. Die twee hangen af van de opgetelde eindklassementen. Ja, op basis van de eindklassementen van... De laatste vijf jaar. Dus niet in. Dat Anderlecht toch boven staan daar in Gent. Maar dan heeft niet in of uit de top 5 ermee te maken. Dus dan telt 11e telt veel slechter dan, dan twee keer 6e. Ja, okay. Dan is 11e wel een kutte. Gaat er dan nog onder? Maar Union speelde 5 jaar geleden nog niet in eerste klasse. Dus... Maar ik heb het nu dan niet het... over die twee ploegen, maar gewoon dat er wel 5 ploegen de bedreiging gaat er komen om over 2 of 3 jaar misschien eruit te vallen als je 11e blijft eindigen, maar... Dan is het ook terecht. Ja, als ze blijven 11e eindigen, snap ik het ook. Je ziet ook niet gebeuren dat die nog 2 keer rechter kolom spelen, toch? Evert, wat is uw antwoord op de vraag? Of dat Anderlecht... Is de G5 al een G6 geworden? Ik vermoed dat het dan gaat over Antwerpen. Nog eerder wel dan Union. Zwaar het gebruik, tegen het gebruik van die termen G zoveel en K zoveel. Stop ermee alsjeblieft. We hebben de prijs uitgevonden voor de K12. Ja, dan valt hij ook weer. Ik ben tegen dat op. Een voetbalploeg is een voetbalploeg en die zijn allemaal even belangrijk in onze competitie. Die moeten ook, ik vind dat die dat ook verdienen om allemaal evenveel stemmen te hebben. Tuurlijk. Want waarom, ja, zou je die 5 ploegen, omdat die meer geld hebben, mogen die meer beslissingsrecht hebben? Want hoe elitair zijn we dan bezig als competitie, toch? Ik heb hier nog nooit alcohol weten, alleen voor mijn neus zien drinken. Ik zie zwarte vlekken voorbij. Ja, veel dat je alcohol drinkt. Ik wou zeggen, je begint rare dingen te zeggen, maar je hebt de laatste weken raardere dingen gezegd dan dit. Het is tijd dat seizoen erop zit, Sam. Ja, maar het aantal stemmen in bijvoorbeeld een Pro League-vergadering, dat we dat gelijk trekken, daar ben ik ook niet per se tegen. Voilà. Dat lijkt mij logisch. Ja. En hoe draaide dat nu eigenlijk ook terug? Moeilijk, hè? Zij beslissen het. Dat is wel niet helemaal waar. Maar dat de top aan ons voetbal breder is geworden, ja, dat is waar. Dat is duidelijk. En op zich is dat wel goed voor de spanning. Maar hoe lang pikt bijvoorbeeld een Antwerp nog? Wij mogen minder stemmen dan... Niet lang meer, dat is gedaan. Dat is dus eigenlijk ook de vraag. Ja, maar ik denk dat dat nu al wel gedaan is. Ik denk als we in onze zoektocht naar een bondscoach ook al... Antwerp is daar ook actief betrokken in geweest. Ja. En dat heeft nog niet direct... Sven Schaak is niet per se Antwerp. Nee, dat is niet Antwerp, maar het feit dat die ploeg zit er overal al tussen, wanneer dat er in de top van het Belgisch voetbal dingen zijn aan het verschuiven en gebeuren, ja... Als Paul Gijssen morgen zegt van we willen ook 2 of 3 stemmen, of ik weet niet hoeveel dat exact is, makes sense. Je hebt net een dubbel gepakt. Wie is er dan groter dan nu, snapte? En historisch gezien, tuurlijk. Anderlecht en Club Brugge en Standaard. En... is niet hetzelfde als beter. Nee, het is momenteel de beste club, maar groter, tuurlijk, is een Anderlecht de grootste club van België. Ik bedoel, dat ik nooit niet... Ik denk dat Brugge, maar dat gaat dan over meerdere jaren wel echt... Ja, over de hele geschiedenis zou het Anderlecht zijn. Over de laatste 10 jaar is het Brugge. Ja, de laatste jaar is het Antwerp, dus... Het er altijd van afhangen op welke periode beschouwt je wie dat een grote club is en wie niet, maar ik denk dat
niet meer dan logisch is dat Antwerpen binnenkort gaat eisen van mee aan die tafel te zitten. Iedereen evenveel stemmen in de Pro League, zeggen jullie allemaal. Zeggen jullie ook iedereen evenveel tv-geld inkomsten? Ja. Van mij mag daar wel een stukje een sportieve factor aanhangen, maar dat is het dan ook, niet meer dan dat. Mogen de kijkcijfers niet meespelen daarin? Nee, van mij niet. Nee. Dat kun je ook kopen, hè. Maar mijn stem is evenveel waard als die van u. Wat? Ja. En hier, hè. Ja, ja, in de G4. Ja. Hoeveel kijkers heb jij? geen. Een shotcast. We hebben geen kijkers. Oh, dus, fuck. Ik ga mocht evenveel stemmen. Oh, wacht. Je spreekt u eigenlijk al tegen. Nee. Ik ben tegen het te hard opdelen van een ploeg. Verdient dit meer dan die ploeg in één competitie? Je speelt twee keer tegen elkaar. Je bent evenveel waard. Je probeert even hard je best te doen. Dus. Maar, ja. Maar als je niks ophangt aan sportief succes, kan een ploeg ook niet echt groeien. Hè? Een stukje. Een klein stukje moet aan het sportieve, maar dat mag niet. Er moet een soort vork zijn waar tussen het zit. Er mag geen 15 miljoen verschil zitten tussen de eerste en de laatste. Ja. Er moet een kleine buffer zijn. Iedereen moet een basispakket krijgen en dan op basis van... Dat je bonussen krijgt per... Ja. En dat is dus toch ongeveer... En je krijgt, als je echt je tv-geld wilt en je speelt Europees, dan krijg je ook nog tv-geld van, hè? Ik heb zoiets van, laat die grote clubs dat... Wel, ik ga nog sterker. Ik ga echt heel communistisch worden. Hoe lager dat je eindigt, hoe meer tv-geld dat je krijgt. Sam is je contract aan het ontbinden, hè. Nee, ik ben aan het denken, hoe los ik dit nog op? En de clubs die Europees spelen, die verdienen daar hun geld wel terug. Zeer communistisch. Dit. Ja, het is wel waar wat dat zei, hè. Ze beloofden het. Het is wel iets nieuws. Ja. Ik ben op basis van kijkcijfers, daarvoor moest dat niet duidelijk zijn. Ik vind dat het meest logische. Ja, dat is het meest logische eigenlijk. Want dat is je product. En als Anderlecht nog 5 jaar 11e wordt, dan zal dat niet meer de meest bekeken. Voetbal is ergens in de basis, zelfs profvoetbal, het oprichten van de Pro League, maar is voor mij geen product. Ja. Wat bedoel je? Voetbal, het spelen van een wedstrijd tussen twee ploegen, is voor mij nog altijd geen product in de basis. Ik snap dat er van alles aan is toegevoegd in de loop der jaren. Maar een voetbalmatch blijft een wedstrijd tussen twee gelijkwaardige ploegen die aan sport doen en is geen product. Kijk er 100.000 man naar of 5 man, dat mag voor mij niet echt een verschil uitmaken. Maar ik snap dat voetbal... Ja, in entertainment value. Het is wat het is. Als er geen hond naar deze podcast zou kijken, zou Play Sports hem ook niet uitzenden. Dus dat snap ik. Ik ben blij dat je toch mee bent. Ik ben hier aan het opzoeken, want als ik me niet vergis, weet ik de top 3 meest bekeken clubs. Wat zouden we weten? Weten jullie dat? We gaan het record wel halen. In België? Ja. Meest bekeken? Dus gemiddeld genomen van de wedstrijd, want bij wedstrijden zeggen met 2 ploegen. TV gemiddeld genomen dan over een, op dat TV. Dat is vorig seizoen. Ben ik hier dan info aan het geven? Anderlecht, Club Brugge. Denk het niet. Anderlecht, Club Brugge en Standaard. Anderlecht, Club Brugge is juist. Niet Standaard. Anderlecht, Sint-Truiden, omdat die... Dat kan eigenlijk, maar ik denk niet dat dat is opgenomen in de cijfers. Cercle Brugge heeft blijkbaar nog meer Japanse kijkers dan Sint-Truiden, omdat die een weer daar extreem populair is. Dan is het een Antwerpen of een KV Mechelen, hè? Genk? Gent? Oei. Antwerp? Beerschot. Club Next. Wie hebben we nog niet? Oostende, Kortrijk, Zulte? Ik bedoel... Huh? Wie hebben we niet genoemd? Alleen Union is nog niet genoemd. Ah, Union? Staan die er al bij? Is België, hè? Ja, blijkbaar wel. Amai, dat is wel knap. Ja, met die nieuw waren, iedereen wilde dat zien waarschijnlijk. Ja, maar dan nog is dat wel knap. Ja, volgens de ranking, maar ik kan dat misschien nog eens gedefinieerd. Club Anderlecht Union. Dus Union Anderlecht Club Union is de volgorde. Dus er zitten meer mensen in tv op voor Union dan voor Standaard of Antwerp. Afgelopen seizoen. Amai. Dat is toch gek om te weten dat er meer mensen in tv op zitten voor Union dan voor Standaard of Antwerp. Ja, straf. Het was ook wel het jaar dat Standaard echt slecht was. Hè. Ik bedoel, niet het afgelopen seizoen, het is het jaar daarvoor. Hè. Daar hebben bij Union de play-offs ook niet kunnen meespelen. Dat die dan nog een paar topmatchen extra hebben gespeeld. Zeker, ja. Die hebben maar bijvoorbeeld in Vlaanderen is Club Brugge boven Anderlecht, maar in België niet. Nee. En is dat enkel... En ik denk dat de factor in Union misschien, die hebben al niet veel Waalse ploegen, dat we daar misschien niet mogen onderschatten. Dat die daar misschien vaker de toppositie krijgen in de uren. Is dat enkel Pro League wedstrijden? Of is dat ook wat dat je Europees speelt bij zo'n spelen? Nee, dat is enkel Pro League. En die hebben inderdaad enorm veel topmatchen gehad. Ook ja, al. Dat is waar. Ja. Voilà. Het toont wel het potentieel van die club. Dat is waar. Voilà. Nick kijkt met een frons, dus misschien ben ik hier helemaal fake news aan het... maar ik zal alleszins zelf ook nog eens bewijzen. Goed. Wolf Schneider _ 16. Wie was wereldwijd de beste speler van het seizoen? Wolf Schneider. Wolf Schneider zelf. _ 16. Europees voetbal of internationaal? 2K zeg ik Messi natuurlijk.
Omdat wat hij daar gepresteerd. Wie was wereldwijd de beste speler van het seizoen? Het WK is nu wel echt zeker iets wat we dit seizoen in het seizoen... Wereldwijd dit seizoen. Messi, punt. Ja, akkoord. Ja, niks kan daar... Niemand had dat kunnen doen. Dus. Maar ja, seizoen, dat is wel... Ja. Heel hard moment. Het hele seizoen, ja. Als je het hebt over het grootste moment... Oké, omdat jullie allemaal Messi zeggen, zullen we dan het WK er toch uithalen? In het clubvoetbal? Wie was er in het clubvoetbal? Was dat Haaland? En dan komt het toch bij Haaland en uw vriend Vinicius uit. Hè? Ja. Met die goal in de finale, ook Rodri. Hè? Maar dat is wel het probleem van middenvelders en verdedigers. Graaf seizoen ook. Maar ik vind dat zelfs Gundogan dan... Gundogan ook, ja. En de, ja. Dan was het vorig seizoen wel de beste speler van het afgelopen seizoen. Was het zal iemand Rodri, van City zijn, laat het me zo zeggen. Ik kan ze allemaal opnoemen. Ze waren allemaal is dat misschien niet net de reden waarom dat het niemand van City kan zijn? Omdat ze het allemaal kunnen zijn? Ja, ze zijn allemaal zo. Want bij Real... Als je bij Real zegt, je was een best dit seizoen, kun je er maar één noemen, vind ik. Ja, dat wil toch niet veel zeggen. Het is niet met allemaal goed zijn, dat je minder goed bent dan een van Real. Nee. Maar als je nu zou moeten stemmen, echt wel. Maar dan kunnen we bijvoorbeeld ook kijken naar wat is het niveauverschil dat jij teweeg hebt gebracht bij je club. Vinicius heeft meer niveau... Hij heeft te weinig gebracht, want ze hebben geen prijzen gebracht. En dat trek je dan terug? Ja, drie tekst is te veel. Ik moet er zoiets nog één hebben. Nee. Ja, wie heeft er meer niveauverschil teweeggebracht bij zijn club? Als je die vraag stelt, dan ga je waarschijnlijk al niet kijken naar iemand van City. Denk ik. Nee, maar ja, Mbappé heeft ook wel een goed seizoen. Nee, je kunt er ook alleen maar weten als je speelt er niet zat. Mbappé speelt ook met Messi en Neymar samen voor de helft van het jaar. Dus. Ja, maar als je kijkt naar iemand die op zijn... Drie. Ja, dat was het beste dus, van die drie. Maar als je iemand op zijn eentje een ploeg naar een hoger niveau heeft getild, dan zit je waarschijnlijk niet te kijken naar een van die drie clubs. Naar een van de grootste clubs op dit moment, denk je dan. Ik zou ook niet kunnen zeggen wie het dan wel. Ik ben nu even... Dat is, moet wel je dan niet bij Napoli gaan kijken, bijvoorbeeld? Bij een... Kvaratskhelia en Osimhen. Als je dan echt over niveau wil spreken. Als we nu een top 20 zouden samenstellen, zijn dat er wel twee die er zeker in staan. Ja. Drie Smertes bij Galatasaray. Ja. Of niet? Ja, dan was dingen, hoe noemt hem? Icardi was wel indrukwekkend. Ja, als je in verhouding wilt gaan kijken. Als je kijkt naar de verhouding, het niveauverschil dat er uiteindelijk is, tussen Antwerp zonder Alderweireld en Antwerp. Kylian Hazard bij de WDM. Oké, we zijn echt aan het voorklagen. Thierno Barry zal er ook niet ver van af zitten. Nick, heb je dat al gevonden van Union? Nee, oké. Okay, ik ga voor Ueda. Beste speler in Europa dit seizoen. Dat was mijn derde take. Gilles wordt beter met de minuut eigenlijk. Oh nee, jullie gaan elkaar zo hard vinden. Dat gaat echt zo storen. Je weet, je weet nog niet wat je binnen gaat doen. Jawel, ik kondig mijn pensioen aan. Lost Gellen, maar op. Hoeveel vragen zijn er nog? Nog drie. Oké. En hoeveel minuten wordt het gekocht? Ik ben hier aan het wegsmelten, jongen. Dat wilde jij niet weten. Echt waar. We zijn nog niet helemaal op tijd. Als we het er kort halen, we hier een frigo champagne open, of niet? Ja, zijn er nog? Maar die champagne stond niet meer koud, zeker? Jawel. Ja, voilà, zie. Voilà, kan ik erin verzwakken. En Nick is ook bezig aan 10 extra vragen uit de vragenpot. Nee, jongen. Nog 25 minuten. Ja, maar wacht, dan moet ik wel echt beginnen sturen dat iemand de Fox moet gaan afhalen. Ja, we zijn echt twee maanden weg. Hè. We kunnen de mensen toch een lange aflevering geven. Die vindt ze nog wel. We moeten heel de zomer vullen. Ja, ja wel, we doen door heel de zomer. Inderdaad. Tot maandag. Om de beurt slapen. Goed. Bram Cuvelier vraagt, slaagt Zultuarium erin direct terug te promoveren met Vormer en Vossen? Ja, Bram, ja. Hey. Ja. Hij was een beurt. Redelijk makkelijke vraag, tuurlijk. Dat was de vraag, ik heb ze allee, niet. Bram stapt over naar Shotcast. Vind jij dat zo vanzelfsprekend? Nee, ja, het is een andere competitie. Hè? Het is anders voetballen. Gewoon alles wat je teweeg brengt met die twee mannen bij te tekenen, toont één, ze gaan genoeg geld hebben om een goede ploeg te zetten. De fans gaan er weer vol achter. En die mannen, die Vossen in de 16 meter in 1B, die maakt er al 15, Vormer nog eens 10. Ja, maar... Ik zeg ook wel ja, maar ik wou wel even tegengas geven. Ja, maar wel niet zo gemakkelijk. Mbokani bij Beveren? Ja, Mbokani en Thierno Barry is bijgetekend, hè. De beste speler in maar de er gaan er drie over, hè. Succes. Nee, drie, ja. Ze biedt mijn broek net. Ik heb het Litske niet gevonden. Maar jij drinkt eigenlijk niet en toch zo'n slechte take, Gilles. Hm? Denk jij dat ik niet drink? Ja, je glas is toch nog. Ah, ik drink hier niet. Oh. Volgend seizoen met die personeelsfeestjes, dat beloofd. Dus we zeggen ja. Ja, nee, om dat niet, hè. Ja. Ja. Misschien nog. Gennad Gent, kampioen, hè? Dat wil ik even, want ik heb dat nooit willen delen op Twitter of zo, omdat dat makkelijk is. Maar ik heb mijn eigen voorspelling voor het seizoen erbij genomen en ik heb Antwerp op 1 gezet. Oké. Okay. Jij, weet dat we meer kijkers hebben dan jij volgers op Twitter, dus dat dit een beter platform is. Ja, dat weet ik. Maar als je dat zo zelf op je Twitter gaat delen, is dat echt zo, ik heb dat allemaal al gezien, terwijl nu komt het ter sprake, dus kan ik het vertellen. En ik had ook twee degradanten juist. Ik had wel Agent op 2 gezet. Dat had ik iets minder goed gezien. Maar ik vind Agent niet, ik vond dat niet zo'n rare take. En Union op zich. Dus. Ja, dat heeft te maken met gemiddelden en zo. Maar inderdaad, Nieuwsblad had Agent als kampioen voorspeld.
Ik had ook gezegd dat die mee gingen doen voor de titel. Maar ja. Oh my, dat was later. Waarom deelde je dat niet op Twitter? Allee, bedoel, vind je dat dan te ijdel of zo? Of ja, te patserig? Ja, en ook omdat je weet, ik zou het niet gedeeld hebben als Antwerp geen kampioen was geworden. Dus dat is dan ook zo makkelijk. Wow, je hebt toch genoeg zelfrelativering om ook foute dingen te delen? Ja, dus daarom dat ik het nu in met mythe. Dat is zelfs gemakkelijker. Ja, met een goede hashtag dank erbij. Allee, ik zal het dan straks. Ik heb wel geen blauwe vinkje. Dat is zonde. Nog altijd niet, hè. Na de vorige meet heb ik het overwogen. Ja, ik moet zeggen, mensen... Maar nog altijd niet gedaan. Ja. Nee, nee, ja. Vakantie aan het boeken is dat kost ook veel geld. Ja, maar zo duur is dat niet, hè. Wacht, ik moet hier even... Ja, ik denk trouwens niet dat Zulte Waregem zo gemakkelijk kampioen gaat spelen, hoor. Onze presentator is bezig met allerlei mails mail te beantwoorden. Wat is dat hier, jongens? Echt waar. Kom, jong. Ik heb al 6 jaar geen alcohol gedronken, hè. Dit is echt prachtig. Ik weet niet wat hier nu allemaal gaat gebeuren. Ja, 5 seizoenen zitten we hier te midden, maat. Hoeveel afleveringen zijn dat ook, Sam? 150. En hoeveel moeten we er nog doen? Ik kijk er naar uit. Je kunt even beter met champagne. Seizoen 6 kan wel eens mijn laatste worden. Ik denk ook dat van nu. Nee, ik wil nog veel. Deze is op seizoen 6 en de andere was op 5. School. Okay. Oh. Dus Zulte Waregem hebben we gehad. Nick, hoe zit het met die extra vragen? Die heb je bijna nodig. Ja. Haatvol, dat is zijn naam. Oei. Nu de sterren stilaan beginnen te stoppen, wie zijn de sterren van morgen? Gaat het over podcast of voetbal? Ze zitten in de zetel. Hoe? Nee, ik vermoed wel voetbal, hè? Ja, ja, uiteraard, ja. Hoeveel moeten we er ook aan drinken? Ik heb het ook warm, jongens. Hoeveel moeten we er hebben? Laat ons zeggen 10. 10? Oh. Belgische of... Nee. De sterren van de wereld. Okay, ik denk dat er 2 al heel zeker zijn. Ja, Mbappé en Haaland. Ja. Wow, zijn er al geen sterren van vandaag? Bellingham. Musiala. Musiala Pedri. Tchouameni. Musiala Pedri. Kavi. Eigenlijk iedereen dat nu bij Real en Bayern in City gaat tekenen, hè, binnenkort. Maar. Ja, maar dat zou ik het record niet halen. Je... Mag ik Leao een ster van de toekomst noemen? Hoe oud is die? Die is van 99. Die wordt dit jaar 24. Dat is al vrij oud, nee, eigenlijk. Nee, we spreken over... Ja, dat is niet extreem, jongen. Ik zou zelfs durven zeggen onder 21, maar dan vallen Haaland en Mbappé ook wel af. Hè? Die zijn 22. Ja, die zijn nu de sterren aan het worden. Dus ja, die zijn dat al is eigenlijk de leeftijdsgrens dan. Ja. En zo'n dingen bij Ajax, die zijn seizoen is nu wat tegenvallen, maar zo'n Brian Brobby, Jurgen Timber, dat zijn ook wel jongens die ik verwacht aan de Europese Brian top. Brobby weet ik nu. Nee, ja? Brobby weet ik ook niet. Ik ben er echt fan van. Timber, ik ook, maar ik moet het wel nog bewijzen, maar geloof ik ook wel in, ja. Maar om te zeggen, bij de 10 beste van die generatie gaan zitten? Op zijn positie. Nee, dat is waar. Van de jongens die nu 15, Matthijs de Ligt is ook niet de top 10 van de wereld, hè. Of geweest. Nee. Ook al is dat een hele goede. Ik ben heel benieuwd ook naar de ontwikkeling van Simons van PSV. Xavi Simons, ja. Zalige voetballer. Ja, ik heb zou wel nog een jaar blijven. Nee? Ik denk dat hij zelf ook wel wat wilt, maar hij heeft natuurlijk niet alleen echt te zeggen. Elk jaar een andere club, Barça, PSG, PSV en dan nu bijvoorbeeld Arsenal, dan zit dan nu 4e club op je 9. Hij zat wel al 3 jaar bij PSG. Hè? Ja, niet in een eerste ploeg natuurlijk. Ja, nee, om echt te zeggen van een speler van PSG te zijn, is hij maar 1 keer geweest. Dus. Dat is waar. Ik heb PSG gezegd trouwens. Ik kan het aanleren vanaf nu. Hij leert wel snel bij, dat is ook goed. Ja, belangrijk voor de ster van morgen te worden. Nee, wie hebben we nog? Anders moeten we het per positie een beetje indelen. Ja, mag ik Transfermarkt even bijnemen ja, of niet? Ja, graag dat we wat juiste informatie hebben. Ik ben er altijd blij als jij erbij zit, Jacob. Wie is de volgende sterkeeper? Wij lullen maar. Ze zullen ons wel corrigeren als je eraf toevoegt. Wie is de volgende sterkeeper? Dat vind ik al een moeilijke. Ja, dat is een hele moeilijke. Ja, Van der Voort zal niet laag staan, ze. Bart van Verbrugge zal ook niet laag staan. Maar keepers zijn ook, die zijn ouder altijd beter. Dus bijvoorbeeld Mike Maignan, die is nu 26, ja, maar die begint nu, die gaat nu pas eerst keeper van Frankrijk worden. Dus dat is nog een heel ander gegeven dan... En toch zeg ik, zonder gekleurde bril, Bart Verbrugge. Ja, ja. Gisteren gesproken, gewoon het figuur. Hoe slim dat die gast ook is. Ja. En, als de personality op 21... Dat doet ook veel, hè. Heeft ook al veel familiale shit meegemaakt. Papa verloren, dus... ja. Ja, Kvaradona moet erbij. Florian Wirtz van Leverkusen. Als die, ik wil die wel eens een fit seizoen inderdaad in speel, dan denk ik ook wel dat hij... Die... Alfonso Davies, 22 jaar. Is hij nog maar 22? Ja, die was op zijn 19 in de Champions League iedereen aan het scheuren. Dat was niet normaal. Josco Guardiol, van Leipzig, 21. Die zou naar City gaan. Indrukwekkend. Enzo Fernandes, 22. Ja, ja. Zal Enzo Fernandes was de enigste goede transfer van Chelsea. Van ik weet het daar toch niet bij. Allee. Die is wel... los de beste speler van Chelsea, hè, maar... Hij had het meeste passen, sinds hij in de Premier League zit. Kevin De Bruyne 3. Maar gaat hij
Gaat hij dit doen? Gaat hij de leider zijn bij Real of City? Of gaat hij bij City gaat hij in de rol van Gundogan vervallen? Ja, maar... Ja, okay, en, dan... en Gundogan zitten we niet in onze top 10 van de wereld, dan bedoel ik. Staat Gundogan niet in de top 20 gouden bal van dit seizoen? Top 20 wel. Ja, wel. Dat denk ik ook. Top 20 ja. wel. Ja, maar... ja, dat zijn de sterren, hè. Ja, maar... En Real heeft daar zo'n sterren van de toekomst binnengehaald, hè, Endrick. Daar verwacht je zelf de veel nieuwe van. Neymar. Daar ben ik ook heel benieuwd naar. Youssoufa Moukoko. Alvarez. Zit daar nog iemand? Dingetje. Matthijs Tel bij Bayern. Matthijs Tel. 17. Ik heb die maar één keer 5 minuten zien invallen. Maar echt, wat we nu zeiden van Duranville in die match bij Dortmund. En wat we ook al heel veel zeiden van Doku. Zie, die is nog 2 jaar jonger dan Doku. Die is echt 10, hè? Die is 3 of 2 jaar jonger. Moukoko, hè? Nee, het gaat over met die stijl van Bayern. Van Bayern. Ik moet zeggen, ik zag die 5 minuten in, ik dacht, wat de fuck voor een talent hebben die hier weer binnen gehad. Maar ik vind het ook wel zo bij allez, ik vind dat niet voorspellen dat ze bij het team beste gaan zijn, maar bij Doku, Duranville, Vermeer, Lavia, durf ik dat ook niet uitsluiten op dit moment. Nee. Dat hangt van dat heel veel een van die vier af, bij een top, ja. ooit op een top 10 ballon daar zit, dat zou niet abnormaal zijn. Ja, nee. Het zou wel heel straf zijn. Moet het alle vier het doen? Het is niet gefaald als ze het niet halen, maar het zou niet zo... Onwaarschijnlijk. In onze volgende generatie duivels zou het niet bizar zijn dat er iemand is top 10 in de... In maar ik ga je wel iets anders daarop zeggen. Weet je hoe teleurstellend het is als je gaat opzoeken hoeveel Belgen er ooit in de top 10 gestaan hebben? Ik denk dat Kevin De Bruyne maar 3 keer heeft ingestaan. Hazard, Courtois. Nu dit jaar voor de eerste keer, denk ik. Ja, maar dat is de enige zeker. Na zijn zot seizoen bij Real. Dat is toen een Champions League finale op zijn eentje had gewonnen. Ja, en dan was hij 7e. Dus top 10 gouden bal zeggen we misschien als Belgen zijn. Misschien hebben we maar 3 gehad? Hazard. Nick is hier over u aan het doen. Sorry, Nick. Hazard, Bruyne, Courtois. Belgen worden gepest. Gewoon, denk ik. Want ja, op zich zijn... Het is geen sexy volk ook niet. Nee, we hebben nogal spelers gehad die het zeker verdienen. Kevin De Bruyne zou al 5, 6 keer er moeten ingestaan. Ja, en denk ook wel van de posities. En natuurlijk, veel van onze toppers, zoals Courtois, zoals Kompany, ook iemand die het wel had verdiend misschien, krijgen wel minder stemmen omdat geen aanvallers zijn. En die statistieken springen altijd meer in het oog. Alderweireld die niet genomineerd, alleen niet bij een top 3 was voor Pro League speler van het jaar. Dat is nog zoiets absurd. Ja, dat is heel bizar in gedachten. Voor die sterren van de toekomst, die 15-jarige bij Barça. Oh, ja, die kan wel dingen zijn, maat. Weet je nu weer. Oh, lalala. Wie dat? Ja, ik ken niet van mijn naam Jamal. Jamal. Oh. Ja, die kan... Dus, was die dat je was ingevallen zo een paar weken? Extreem brede scope aan talenten, want er is ook... het Afrikaans continent is totaal onbekend. Wie weet wat voor talent dat daar uit het niets nog uitkomt. Dat is ook altijd afwachten. Dus Zuid-Amerika ook. Dus dat is heel moeilijk te zeggen. En zoals we daarnet al zeiden, je hebt de bakkelies van de wereld ook. Hè. Die jongens die waar we van zeggen, van die moeten erbij gaan staan. En ja, mede door omkadering, foute keuzes, ongeluk. En we hebben de Dries Mertensen ook, waar we nu niet over spreken, maar die er wel gaan komen. Het is net de WK-20 geweest. Ja. Ik denk dat je daar moet gaan kijken al, op die lijsten. Als je die allemaal blijft volgen, dat er zeker 5, 6 gaan doorgroeien aan de absolute top. Maar niet allemaal, hè. Nee. En je gaat altijd zo'n verhaal hebben van een jongen van 16 dat in Santos debuteert. En ja, uit het niks is dat... Ja, nu gaan die wel al meer gekend zijn door de topclubs die overal scouten. Maar ik denk dat het minder en minder gaat voorkomen dat er... Dat er misschien een jongen op zijn 18e ineens dat het niks komt. Mm. Dat kan denk ik bijna niet meer. Goed, de sterren van morgen zijn opgezond, denk ik. De 30e vraag en misschien de laatste vraag van Benoit Hoste is: hoe evalueren jullie de belofte in 1B? Dus het was nu het tweede seizoen? Ja, het eerste seizoen met 4 clubs. Het tweede seizoen voor Club Next. Ja, dus eigenlijk het eerste seizoen. Dat was een project dat ik gelezen aanvankelijk voor 2 seizoenen en daarna gingen ze evalueren wat het ging worden. Stel je voor dat we nu moeten evalueren. Wat zeggen we? Vanuit welke bril kijk je? Ja, naar de kleine G5, clubs of naar de G5. Ja. Nee. Hang ervan af. Als we geen G5 meer hebben, dan stoppen we ermee. Als we wel een G5 hebben... We kijken als de Belgische Voetbalbond. Dus, want het doel was... Hè, laat ons dat nog eens even herdefiniëren. We gaan sneller talent op een hoger niveau krijgen, waardoor de latere ontwikkeling van talent hoger gaat liggen. Dat was het enigste de reden waarom dat we het deden. Hè. Zijn we daarin geslaagd? Of zijn we daarin aan het slagen? Maar dat kunt u toch niet nu al beoordelen? Dat is 1 seizoen voor een jongen dat in 1B speelt. Dat is bij wijze van spreken, vraagt het. Nee, als je naar de lange termijn wilt kijken, wil ik zeggen. Maar bijvoorbeeld, bij Club Brugge zie je nu wel dat er een aantal spelers in de ploeg zijn gekomen de laatste 2 maanden, die wel al de ervaring wel op je leven. Maar hadden ze dat ook gedaan als Club Brugge echt voor een titel had meegespeeld? Nee. Maar sowieso. Maar er gaat altijd een van die 4 clubs niet voor een titel meespelen, hè? Ja, nee, om nu dat specifiek voorbeeld te noemen. Want ik heb... Nee, ik kan ook... nefast werken anderzijds. Hè. Als u grote talenten te rap in de picture komen
en vroeger vertrek. Ik heb bijvoorbeeld bij Anderlecht nu niet het gevoel dat er een nieuwe Doku of een nieuwe Duranville zit aan te komen. Deprimerend. Nee. Maar er zullen wel nog wel talenten aankomen, maar... Ook omdat die allemaal zo snel vertrekken tegenwoordig. De grote clubs weten... Maar bij Anderlecht is het probleem toch ook dat die talenten gewoon al in de eerste ploeg zitten. Ja, dat is ook wel... Ja, dat is bijna dus heel de beste weinig ding. Ja, dat is waar. De Bast, Verbrugge, Sardella, Cana. Als Anderlecht een topploeg had gehad naar de normen waar Anderlecht is, dan zaten die gasten waarschijnlijk voor een titel te spelen in 1B. Ja, dat is wel waar. Ja. En op dat vlak denk ik wel dat er... Ik moet wel zeggen, er zijn wel positieve evoluties geweest. Ik denk dat er heel veel spelers, zeker bijvoorbeeld bij een Genk, die dat altijd heel... Ik vind dat dat een naïeve manier van voetballen is. Dat is geen manier waar dat je in belofte titels mee winnen, maar wel... Ze doen niet mee aan het competitiegegeven eigenlijk. Hè? Nee, maar dus als het gaat om op te leiden, denk ik dat het op termijn wel zijn vruchten gaat afwerpen. Net zoals dat in Nederland zijn vruchten afwerpt. Zoals het in Spanje zijn vruchten heeft afgewerkt. En zoals dat in Duitsland, denk ik. Dat de belofte van Dortmund ook in derde klasse spelen. Ja. Er gaan er altijd zijn dat er beter uitkomen en er gaan er zijn dat er minder uitkomen. Dus ja, je gaat nooit een balans kunnen maken, want je weet niet wat er gebeurt als we het niet hadden gedaan. Je weet niet hoe dat zou zijn. Had hij misschien bij een eerste ploeg al vroeger gekomen als hij niet in 1B moest spelen? De Kuiper heeft nu ook bijgetekend bij Club Brugge. Ik denk dat hij er wel gewoon bij gaat zijn. Ja, die gaat wel gewoon bij de eerste ploeg volgend seizoen. Voilà, ja, dus hebben we het nodig om dat soort dingen te doen? Er gaan 5-6 gasten zijn die het nodig hebben. Het zou toch ook een oplossing kunnen zijn, bijvoorbeeld dat je... Er wordt al zoveel samengewerkt wereldwijd door clubs, dat er meer in België wordt samengewerkt. Evert is nu bezig over de nieuwe spits van KV Mechelen en zegt, oh nee, we gaan een buitenlander moeten halen, omdat België gewoon te duur zijn voor ons. Als je nu zou kunnen zeggen, Anderlecht zijn, ja, we lenen Stessa uit aan KV Mechelen, in plaats van die in 1B te laten spelen met onze reserve, zou het toch even nuttig kunnen zijn. Daar wordt het Belgisch voetbal ook beter dan, van. Ik denk dat de topclubs gewoon daar schrik voor hebben dat hij daar uit de ploeg kan vallen. En op het moment dat ook Stessa daar werd gezet, had KV hem nooit eerste spits gemaakt. Dus dat speelde ook mee. Sowieso zijn er veel meer jonge Belgen die op professioneel niveau minuten hebben gemaakt. Hè. Je smijt er 4 belofteploegen in die met 20 jonge Belgen aan de aftrap komen. Dus al die gasten hebben nu al een grotere ontwikkeling gemaakt in hun carrière dan dat ze hadden gedaan als dat systeem niet invoegen was. Dat is wel wat de vijanden van het systeem graag tweeten. Als er zo'n match is waar dan niet al te veel Belgen aan de aftrap staan. Ja. Maar goed, over het algemeen genomen hebben we veel meer Belgen. Tuurlijk, ja. Al die jonge gasten, die spelen normaal een beloftecompetitie, die spelen nu profvoetbal. Maar ik vind niet dat ons voetbal dat nodig had. Het is vooral, vind ik, een enorm concurrentieel voordeel voor die topploegen. Mm-hmm. Die kunnen een nog bredere basis aan talent uitbouwen, die kunnen zelfs geld maken van die tweede ploeg. Dat vind ik een enorm voordeel ten opzichte van de rest. En het is niet zo echt, het is niet competitief. De ploegen veranderen elke week heel hard, of dat kan toch dat dat heel hard verandert elke week. Ze spelen eigenlijk om niet te promoveren. Alleen ze kunnen niet overgaan, dus komt dat niet zo. Wat Gilles zei, Genk speelt echt niet. Nee, dus je komt wel in rare wedstrijden terecht. Dus ik vind, het hoort niet tot ons voetbal, maar ik snap dat een Anderlecht en Brugge het heel hard willen. Ja. Voor hun is het natuurlijk heel goed. En voor jonge talenten valt het af te wachten, neig ik nu te zeggen dat het goed is. Ja, maar het feit dat omdat ze veel minuten maken op profniveau. Maar niet meer allemaal worden uitgezonden volgend seizoen, zegt ook wel iets over hoe commercieel interessant het is, hè, om die belofte te spelen. Nee, het ging erover dat het competitieformat... Wat gaat de gemiddelde 1B-match van kijkers? Ja, maar dat heeft te maken met het feit dat het competitieformat weer veranderd wordt tijdens de tender van 11. En 11 zegt, die matches die komen er ineens bij. Wij worden daar niet voor vergoed om die allemaal uit te zenden. Dus die zeggen, sorry, dan zenden wij dat nu niet uit. Mis bekeken gaan wat ik vanuit het commercieel oogpunt van 11 al te goed begrijp. Ja, je kunt het contract halverwege niet zomaar veranderen. Het gaat niet zozeer over, wij krijgen geen geld om die uit te zenden, maar wij zijn verplicht om die te capteren. Ah, ja. Tuurlijk, dat kost hun te veel geld en dat was niet voorzien op voorhand. Snap ik dat wel als bedrijf dat je zegt, dat is de voetbalbond, alleen de Pro League moet dat oplossen, hè. Maar dat zijn allemaal van die problemen die je erbij krijgt. Ja, ik vind dat een moeilijke, want waarschijnlijk zullen de RSCA Futures beter bekeken worden dan aan Dender in een andere match. Ik ben daar vrij zeker van. Ik zou dat ook denken, maar dat weet ik niet. Het zegt ook al iets over de marktwaarde van al die ploegen. Hè. En we kijken bij uitleenbeurten ook niet alleen naar de gasten dat minuten maken, maar ook de gasten dat het niet doen. Dus wij zijn spreken. Anderlecht het ook van, zij hebben Stassi een heel jaar kunnen opvolgen zoals zij het willen op hun trainingscentrum. Hun systeem, met hun coaches. Alles is zoals dat zij het willen, terwijl als zij hem een jaar naar Mechelen sturen, of dat hij nu speelt of niet, je gaat nooit weten van, kennen wij elk kwaaltje? Weten wij wat dat deze een load is geweest? Speelt hij in het systeem dat wij willen dat hij speelt? Alle omkadering is er
je laat hem een beetje uit handen, wat dat je ook moet durven doen als club. Dat kan ook helpen om beter te worden natuurlijk. Dan is niet in die comfortzone te zitten. Tuurlijk, dus ja, het gaat altijd voordelen en nadelen hebben. En... Maar ik zou het wel afschaffen, eerlijk waar. Ik zou het echt zo snel mogelijk terug afschaffen. En nogthans hoorde ik het niet toen je het één dag voor het zeggen had. Maar goed. Maar ik pak de Pro League over. Eerste regel, belofte ploegen uit het profvoetbal. Dag 2 onder Evert Winkelmans. Maar, want we kijken nu heel veel naar de ploegen die in 1B zaten, maar uiteraard ook in de klasse daaronder waren er belofte ploegen. Daar weet ik persoonlijk wel veel minder van. Zijn er daar ploegen die aan kop of van onder zijn geëindigd? Ik weet dat Antwerp zich op de laatste dag heeft moeten redden voor het behoud in de eerste amateur. Beerschot degradeert. Van tweede amateur naar? Naar derde. Dat wil je toch ook niet doen. KV Mechelen heeft lang meegedaan voor een eindrondeticket. En ik heb wel gehoord van de ploeg die er tegen speelde dat die dat eigenlijk wel fijn vonden dat die tegen KV Mechelen mochten spelen. En dat die daar ook wel naar uitkeken. En dat die wel goede voetbal brachten. Dus dat dat voor die reeks wel aangenaam was. Dus ik denk, KV Mechelen is ook bij Racing Mechelen en zo. Ja, Racing Mechelen, derbysfeer. Allee, er waren ook nog andere derbys in die regio. Dus dat was op zich wel een geslacht. Maar dat is toch niet een echte derby? Nee, maar dat leefde wel. Voor beide ploegen was dat een extra match in het seizoen waar veel meer om te doen was. Dus, in amateurreeksen lijkt het mij wel positief. Ja, meer dan in 1B, waar het er al meer geld in omgaat. En waar dat het profvoetbal is. Ja. Maar is dan voor de Club Next en de RCA Futures de eerste amateur te laag? Lijkt ik denk het wel eigenlijk. Ik weet dat die daar wel voor een titel, los voor een titel spelen. Als ik zie hoe dat die spelen. Zeker als we naar weer grotere competities. Aan de andere kant, je moet ook niet onderschatten wat een velden dat er soms liggen in eerste. Ik moet nu zeggen, ik heb Lierse dit seizoen gezien, omdat zowel de belofte van Antwerpen als Lierse daar spelen. Dat seizoen heeft dat veld was op het einde van het seizoen aan het afzien. Hè? Dus dat is ook wel iets van... Ik ga de belofte van Genk, kunnen die op Lierse kunnen die dat voetbal brengen? Ik heb ze dit seizoen heel moeilijk zien hebben in de wedstrijd waar dat het zo om ging. En als het om resultaatgericht voetbal gaat, dan gaat het ook soms over... We gooien hem op onze lange spits van 32 en die Potter wel... Ja, maar het gaat over ploegen in eerste amateur. Hè. Ik bedoel, daar hadden die top belofte ploegen wel meegedaan. Dat ben ik zeker van. Ja, maar ze gaan ook een heel andere voetbal moeten brengen. Hè. Je kunt daar niet spelen zoals dat opleiding van Genk. Je speelt heel je leven 4-3-3, opbouwen, wingbacks hoog, je zes zakt uit. Dat gaat doen tegen Pato Wijs. Er zijn daar ploegen die daar alles naar achter zetten en zeggen, we gooien de lange bal wel. Maar dat maakt voor u niet uit, hè. Ze zijn een belofte ploegen, dus ze spelen gewoon hun spel. Ja. Over de belofte van Genk trouwens, ik moet ze wel berispen, want... Berispen? Ja. Hans Somers vertrekt daar, de coach van de belofte van Genk, en ze nemen de belofte coach van KV Mechelen. Dus die zijn we ook kwijt. Maar dat is niet berispen, hè? Ja, Franke, je moet ermee stoppen met Mechelen leeg te kopen. Wie ging er nog? Er ging nog iemand. Er zijn geruchten. Ah. Oh. Wat? Oh. Primeur. Mr. Gouden Krok, die er nog nooit een gewonnen heeft. Ja, Op Schoofs. Ja. Ah, echt Geoffrey Heiremans. Heeft nog altijd niet verlengd en heeft nog maar 1 jaar contract. Dus het is of gaan of verlengen. En ja, dan is Wouter Franke natuurlijk een makkelijke om eens te bellen. Maar daarom kijk ik dus een beetje uit naar volgend. het wordt genieten. Ja, het wordt zeker genieten. Ons duel tegen elkaar gaat om boven de degradatiestreep. Play-off 3, godverdomme, dat wordt een jaar. dat wordt een jaar. Wie weet, wordt doen we dan live? Ja, dit is mijn laatste. Live tijdens de match. Ja. Wie weet worden 4e en 7e, dat kan toch ook nog? Bekijk toch eens positief, joh. wat is de minste kans? Anderlecht 4e of KV Mechelen 7e? Ik denk dat Anderlecht wel 4e kan worden, zo. Ik denk dat ook. Ja. Ik denk dat ik win. Op dit moment KV Mechelen 7e lijkt me zeer onwaarschijnlijk. Dus, ja. Voilà. Zeer onwaarschijnlijk. Ik heb nog een bisvraag. DVD 3's, want we hebben nog 5 minuten nodig voor het record. Ik zou toch graag de vakantie ingaan met een record. De beste Belgische ploeg in clubverband ooit. Ik bedoel, elftal dan. Goh. Ooit. Ja, ooit kunnen wij al niet zeggen. Laat ons zeggen vanaf dat wij een schappelijke leeftijd gehad hebben, dus dat we gezien hebben, dus vanaf 2000, denk ik. Dat ik mag zeggen voor ons alle vier. Ja, ik sta daar met Witzel, De Voer, Fellaini, Valentino Bocani. Denk ik. Ja, dat komt toch wel al tellen, denk ik. Mag het wel, ja. Dat kan ik niet goed genoeg inschatten. Dat ga jij beter weten. Anderlecht met Kolder en Radzinski. Ik denk wel... Even goed, denk ik wel. Ik denk dat we daar allebei over buitensporige teams spreken, eigenlijk. Dat was, amai. Dat Anderlecht was wel echt... Het was sowieso van Anderlecht of Standaard. Heerlijk. Ik denk dat in de breedte dat Anderlecht wel nog straffer was dan Standaard. Maar de basis zelf, ik weet dat ik toch ook wel heel veel schrik had van dat Standaard. Er zijn nog ploegen, hè. Oh, het Racing ging met Kevin De Bruyne en Courtois, Thibaut Courtois. Okay. Op een andere manier, ja. Omdat we nu die keer... Maar Rijn Roes daar ook niet op. Dat nog allemaal toen. Bij Gent. Ah ja, dat was geen schoen. Ik denk toch dat het Standaard zal zijn met De Voer en... Jij ook van achter. Mangala zat er toch ook nog bij, denk ik. Mangala. Bolat aan de kop.
doelpunten. Was dat niet Espinoza in die periode? Ja. Ah ja. Bolat was 2009 zeker. Ja, daarna. Dante had je nog, Fellaini, Witzel. Had er nog een middenvelder, hè? Al die gasten hebben ook wel in de subtop van Europa gespeeld. Hè? En Dalma? Ja, Manfred Dalma is zijn weg naar Club Brugge gegaan nog. En het, allez, Anderlecht met Boussoufa, Lukaku... Ja, dat is dat Anderlecht, is... hè. Bekken. Allee, of, dat is een paar jaar. Ja, dat is dezelfde periode, maar ja, Standaard stond er wel boven, denk ik. Inderdaad. Ja, ja, sowieso. Maar daardoor wordt het Anderlecht van 2008 wel onderschat. Een beetje vergeten. Want die hebben wel Standaard tot het uiterste moeten duwen, ook het testmatchen en alles. Maar zeg, het Anderlecht, toen dat... Mokani zei tegen mij altijd dat het een beste waar dat hij uitneemt gespeeld was Matthijs Suárez. Dat is ook wel een koppel geweest, de Anderlecht. Het Antwerp van volgend seizoen, ook zeer benieuwd naar. Als je dat middenveld kunt, die een as kunt behouden en dan betere flanken. Want ik hoorde in de vorige podcast dat Evert het niet eens was met de uitspraak van Antwerp heeft geen kampioenenploeg. Ja, ik blijf daar ook wel een beetje bij. Dat die flanken, dat er nog heel veel... Evert. Ik weet niet van wie dat die aanspraak was, maar vanuit bullshit. Ja, maar ik vind dat er nog wel ruimte... Het was niet van mij, maar er is nog ruimte voor verbetering. Namen, Janko. Ik weet het niet meer. Maar ik weet dat jullie... Het was dingen. Twee, drie keer mee hebben uitgepakt bij het nieuwsblad. Dat ik dacht, vind ik... Maar zelfs bij Antwerp zelf waren ze ermee eens. Hè? Niet alleen supporters, maar ook gewoon binnen de club. Hè? Ja, dat is makkelijk gezegd. Hè? Iedereen is graag de underdog. Hè? Ja, uiteraard. Maar zijn u eerlijk, je kunt toch beter dan Arnaud Moya en Michel-Ange Balikwisha op je flankje? Ja. Allee, jongen, Balikwisha, maat. Nee, dat heeft hem gedaan. Balikwisha dit seizoen bedoelen we. Maar ik weet dat Pieter Kalkoen zo, Ekkelenkamp en zo ook zei als tegenvallen. Nee, ik heb het vooral over de flanken eigenlijk. Ik vind, valt iets voor te zeggen. Vind dat er geen 11 wereldtoppers op veld staan, is logisch in België. Nee, maar dat er ook twee ploegen zijn die een betere ploeg hadden op papier dan Antwerpen, vind ik ook wel. Ja, jij mag dat vinden, ja. Voilà, vind ik mooi. Pax podcast. Ja. Maar dus, wij zeggen beste Belgische ploeg in clubverband sinds 2000, Standaard van 2008. Ja. Ik ga me daarin vinden. Ja. En ik denk dat we in de top 5 wel nog twee keer Anderlecht zullen zien. Wat is de ploeg die het verste Europees is geraakt? Beste ploeg is zeker, met Van Aken vorm. Ja. Wat is de ploeg die het verste Europees is geraakt aan Champions League finale? Dat was toen... dat was Gent heeft overwinterd een keer. Ja, maar ja, het Anderlecht van 2001 heeft... toen had je twee groepsfases. Mm. Dus ja, moeilijker. Ja. Maar ik denk dat Gent het verste is geraakt in de Champions League. Hè? En Brugge. En Club Brugge ook. Club Brugge nu, ja. Wat, heeft Gent niet zelfs een ronde overleefd? Ah, nee, niemand heeft kwartfinale Champions League dan gespeeld. Dan is het Gent en Club Brugge. Denk, roemloos onderuit ging die in de Champions League, toch? Dat was toch? Ja, voilà. Wesley Ronge, ik weet niet hoe dat moet zeggen, heeft er ooit iemand van jullie een voetbalmoment gehad waar hij echt van moest huilen? Zo ja, welk? Wel, mijn plasverhaal heb ik al verteld. Ik heb met een Antwerp dit weekend tranen in mijn ogen gekregen door de rook in het stadion. Dat is ook wel een tent. Telt als antwoord. En voor de rest, ja, met de Rode Duivels, WK 2018, halve finale tegen Frankrijk, heb ik ook moeten huilen. Ah, jij ziet het dan als wenen van negatief. Ja, toen wel. Dat heb ik nog nooit gedaan. Maar ik had ook wel gedronken. En dan word ik sneller emotioneel. Dat snap ik. Dat ja, vandaag valt het nog mee, maar... ik heb wel een traantje gelaten bij de match tegen Brazilië. Daarna. Van blijdschap. Van ongeloof, dat is er echt aan het gebeuren. En toen was ik ook in de waan. Nu gaan wij door voor de wereldtitel. Dus, en ook gedronken. Toen heb ik... Is er helemaal nuchter geweest van het voetbal? En ik heb ook ooit, zo lang is dat niet eens geleden, in mijn hotelkamer in Madrid, toen Ajax daar gewonnen had. Ah, een ook gewend. Oh ja, meisje. Ja, omdat ik toen, dat was een live podcast, denk Pantelić podcast toen. Ik zat ook volledig nog in die vibes. Ik had toen daarna ook mogen drinken met die managers en daar kwamen die spelers. Het was een heel vette avond in mijn leven. En ook een traantje tijdens het luisteren van die podcast. Die speelde met muziek en dat soort dingen. Ja. Bij mij alles met KV, ja. Vaak gewend? Ja. Elke week. En welke? Wat is jouw top KV-moment? KV Mechelen moest crewen de laatste match in eerste klasse voor de vereffening. Ah, dus ook negatief. Nee, dat is hyperpositief. We winnen die match. Ja, oké. Okay. 2 keer Steven De Pauw, 1 keer Simon Valgaerts. We winnen met 3-2. Oh. En we vereffenen, maar we herstarten in derde klasse. Dat was een super emo-moment. Promotie van tweede naar eerste met Peter Maas, gewend. Gewonnen bekerfinale, ja, degradatie tegen Waasland Beveren ook. Ja, eigenlijk veel. Ja, ik zie veel KV Mechelen supporters vaak nog zo kritisch tweeten over Gert Verheyen. Terwijl iedereen er heel positief over is. Hoe zit dat bij u? Ja. Gert Verheyen heeft toen een interview gegeven nadat Brugge met 6 of 7 goalen kwam winnen tegen onze belofteploeg. Van ja, dit soort wedstrijden hoeft dat wel
zo'n ploeg moet niet meer in eerste klasse spelen. Neemt jij dat kwalijk of niet? Man, nee, dat was op zich Gert Verheijs. Maakt geen zin dat hij dat zegt op dat moment. Op dat moment speelden we met 16-jarigen. Hè. Dus, Gelijk Club Niks en zo. Nee. Mechelen Niks. Mag ik mijn weenmoment nog? Nee. Ja, tuurlijk. Inzaghi zijn tweede goal tegen Novara in 2012. Dat was het afscheid van Bommel, Nesta, Inzaghi, Gattuso, Seedorf. Echt, dat is een hele garde die leegliep. En ik dacht van, shit, we zijn al onze legendes kwijt. En we halen alleen maar Montolivo erbij. Dat gaat hier nooit niet goed komen. En achteraf had ik eigenlijk ook nog wel gelijk. Het is niet meer goed gekomen. Had 99% kunnen voorspellen, maar... Ja, voilà. En ik had... dat was wel zo, die tweede goal. Ik dacht van, shit, die maakt er gewoon... En ook echt de meest tips in Inzaghi, gewoon zo'n lange bal. En dan zo, ja, die erover tikken op de manier dat elke spitsentrainer zou zeggen. Je legt hem dood en je legt hem er langs. Nee, die zegt, tik hem erover. En dan zeg je van, fuck, wij hebben hier echt al onze legendes zijn weg. Dan toch een paar traantjes weggepinkt. Ah, wel, ik heb nu dat je dat zegt, moet ik terugdenken aan tranen. Ook weer redelijk recent. Toen Michiel zijn filmpje voor Dries zijn afscheid bij Napoli. Heb ik 100 keer bekeken en Sofie zat naast mij. En toen ben ik ook echt... Maar echt, dat was zelfs met geluid. Zeker omdat je de link... Ze kende hem. Ja, ineens met dat filmpje. Welk geluid van Sofie is dat? Alles kwam. Dat is wel heel privé. Die knuffelde mij gewoon zo van, kom. Maakt niet zoveel uit. En wat deed je? Ja, ik ken het niet dat je zo weet. Dat je zo... Ja, dat luidt. Zo dan die, ja. Wat is dit? Ik heb nog twee. Ja, bijna het record. Ik ga ook weer huilen voor het record. Een emotionele opening hier. Voilà, ik heb ook geweend in een auto na de laatste aflevering van Mondiaal. Ah, wel, Mariko. Mondiaal was voor mij ook... Dat was zeker ook vermoeidheid. Ja. Mondiaal, Messi, ik was toen ziek. Was, en alles wat we beleefd hadden met die podcast, van waar dat wij kwamen, dat was ook... Voilà. Ik heb één traantje weggepinkt na mijn eerste extra time. Oh. In een auto op terug. Was maar je die ook zo grof geweest tegen? Ja, zo lief net. Feit dat zo al die mensen daar aan die tafel zeiden, van, je snapt er al iets van. Toen dacht ik, oh, shit, misschien snap ik echt iets van voetbal. Dat was mijn moment. Ik had nog Nee, ik heb mijn tekst al gegooid om het tegendeel te prijzen. Dus. Ja. De column van Philippe Joos over François Trikelet. Daar moest ik ook altijd bij wenen. Het filmpje dat hem heeft ingesproken. En de film Goal 1. Dat is Santiago Núñez. Wauw, Santiago Núñez. Ja. Van Newcastle. Scoort van Newcastle. Ja. En wanneer weent je dan in die film? Als een pa? Dat hem hoort dat de papa de wedstrijd heeft gezien. Ah, ja. Ja. Maar als we zo gaan beginnen, de Lion King. Ja, nee, dat is geen voetbal. Voetbal, hè? Ja. Kom. Step up your game, even. Janko, trouwens, nu dat je Philippe Joos zegt, je hebt die nooit een mail gestuurd. Meermaals. Ah, meermaals. Oei, oei. Onder meer met mijn voorstel van er juist. Maar dat is dan redelijk recent. Jonge Janko heeft ook ooit een mail gestuurd. Oh nee, heeft hij er toch niet bij gehaald? Of ik heb die niet. Ik weet dat gewoon. Ah, ja, ik heb Philippe Joos gestond gemaild voor een carrièrekeuze. Philippe had iets gezegd. Toen heeft hij een interview gegeven zelfs. Ja? Aan mij als student. Dat is echt nog niet zo lang geleden. Dat was aan de hogeschool nog. Ja. Ik heb even voor voetbalprimeur gewerkt. Clickbait website. En Philippe Joos had toen een column geschreven over... Onder meer clickbait websites en over collega-journalisten. En zoals we Philippe kennen, zeer lovend. Ja, niet meteen. En ik speelde al langer met dat idee, maar ik heb toen wel de knoop doorgehakt om daarmee te stoppen. Ik had hem dat ook verteld en dan heeft Philippe gezegd van ik wil wel eens afspreken voor een interview. En ik heb er een mooi punt mee gehad op school. Dank u, Philippe. Philippe, de held. Ook mijn held. Nu weet ik weer bijna. Al die champagne. Ja. En we kregen hier het bordje een vraag van de redactie. Dus er komt ook nog een vraag van het mooiste mid-moment van dit seizoen. Mai, ik moest boeren van die slechte champagne. Ik kom dat zeggen met glasje erbij. Ik ben helemaal niet voorzien op deze vraag. Maar jongen, ik heb u dat al 2 weken geleden gevraagd en daar heb je op geantwoord. Pedro Elias, Messi-kampioen. Toen was ik bijna aan het wenen op antenne, weet je dat nog? Als ik dat had geweten, was ik wel over Fox begonnen en over al die dingen. Toen we terug in de studio kwamen toen, ja. Nee, ik was toen vol stress. Ja, juist na die finale, toen moest ik bijna wenen op antenne. Dus ik kan bijna niet anders dan dat moment zeggen. Ja. Ik vind dat ook moeilijk. Ik vind het wel echt dat we een heel tof seizoen, veel variatie. We hebben ook zo Manu Leroy, de teammanager van Genk, ja. Pierre Denier. Het was zo wat meer dan alleen de ex-voetballers. Ja. Tof. En ik vond ook... De mannen. Ik vond de aankondiging voor Jules en Compost heel mooi. Met alle sterren die hem welkom Vooral duidelijk het zweet dat hij afkast. Dat is van mijn voorhoofd aan het vallen. Nee, vond ik ook echt heel mooi. Ik kan me voorstellen, ik zou erbij geweend hebben als ik Jules was, denk ik. Ja, ik ben... Heb je geweend? Nee, omdat ik het buiten was aan het bekijken. Ik was buiten toen ik het zag.
Waar was ik? Waar was jij toen Jill werd aangekondigd? 9-11, Michael Jackson zijn overlijden en dit. Die drie momenten dat ik zeker weet waar dat ik was. Ik denk dat ik op een barbecue in mijn tuin was met wat vrienden toen. Toen dat was gedropt. Maar weet jij wat de eerste aflevering van dit seizoen was trouwens? Ja, Gert Vrijen. Mooi. Ja. Toen heb ik ook wel gedacht van, allee, weer een milestone, want die ging nooit komen. Die ging nooit komen, ja. Dus ja, volgend jaar. Is er zo nog iemand waarvan je denkt? Ja, wel, Karel Hoefkes, om heel eerlijk te zijn, toen heb ik er zoveel reacties, want de reacties hebben ze wel wat af. Mensen vinden het niet meer zo speciaal om te zeggen, amai, dat was nu eens een goeie mid-mid of zo. En dat is, misschien is dat ook niet, vooral duidelijk. Maar bij Karel Hoefkes was dat ineens terug keiveel berichten van, wow. Een zalige aflevering was dat. En dat was nog niet zo lang geleden. Dus. Ja, dat wordt heel moeilijk, hè, om volgend jaar te blijven verrassen. Dat is een vraag die ik heb. Wat ga ik wel doen volgend jaar? Ja, dat weet ik niet. Is er zo iemand waarvan je denkt van, die wil ik echt nog eens... Ja, ja, maar... Ja. Ik heb er twee waar ik van denk van... Maar als ik die nu zeg, dan gaan ze ermee lopen. Ja, wie? Ja, dan mocht het zeker niet zeggen. Ik ga er iemand zeggen en daar kunnen ze niet mee gaan lopen. Dries Mertens. En dat was ook een zeer emotioneel moment 2 weken geleden. Ik heb die al een jaar en half, denk ik, niet meer gesproken over Mit-Mit. Inderdaad, Dries Mertens. En dus na al het drinken, al het feestje, helemaal op het einde, als het al licht is buiten, komt hij en zegt hij, nu kom ik naar Mit-Mit. Echt? Heb ik u toch gestuurd? Volgende week of zo dan? Heb je dat niet gestuurd? Primeur voor u wel. Kijk hoe. Ik kijk er naar uit. Pak voilà. Een Chiro mee. Pak ik Fox mee. Dan zetten we die daar. Dan moeten niet door. die skillen 2 dagen. Ja. Ah. Ja. Cool. Mooi. Voilà, dus dat was ook eigenlijk een emotioneel moment. Ah ja, dat zou wel vet zijn. Hij wou blijkbaar niet dat ik kon zeggen van, ja, mag je nog nooit kampioen geworden. Hij dacht dat ik hem daar niet mee ging uitlachen, terwijl zo gruwelijk ben is ik. Is onzeker, ja. Dries. Ja, ik denk dat hij echt wel onzeker is. Dus, voilà. Goed, een primeur om mee te eindigen. Ik ga die van mij niet geven dan. Joepie. Joepie, Vos record. Dus ook van Xenos. Ook die... Zijn we al 3 uur en 6 minuten bezig. Ja, ik moet al bekend terug gaan pissen. Dus. Ik moet even proficiat, jongens. Ja. En ja, aan de XNO's-fans, ik kan u al garanderen dat volgende week daar dan nu het record zal sneuvelen, want Dennis laat dat niet gebeuren. Toch? Ik moet Fox bijna terug naar de crash gaan doen. Goed, ik heb nog wat mededelingen. Antwerp shirts. Allee, Antwerp shirt is dat niet. Een Antwerp fan shirt van PlaySports. Is gewonnen door Dries Houbrechts. Proficiat Dries. Stuur ons een berichtje op DM met uw adres en dan sturen wij dat zeker op. En de komende weken, maanden, gaan we de andere PlaySports dingen ook nog weggeven. Dus zeker met podcast volgen. En ook natuurlijk met voor. Met underscore voor. Hier is hem, jongens. Het allereerste product uit de webshop. Voilà, en hoort dan Evert zijn enthousiasme. Allee, hij wil er echt iets moois van maken, hè, ja. Van die Mitvoor. Mitvoor, dus... jongen, dat wordt onze cash cow. Dat wordt echt Dat betwijfel ik. Ja, maar zeg je dat ook in je zeeland wegsmelt? Ja, jij valt mee, hè. Wij zijn alle drie aan het zweten. Ik ben al 3 keer recht gaan zitten en ze hebben de camera moeten verzetten. Ik ben nog aan de rugzweter, blijkt. Ah, oké. Okay. Een reetzweter? Rug. Het is wel hetzelfde, maar gewoon mooier verwoord. Het zit gewoon lager. Ja. Dat komt nog wel. Nee, hè. Ik weet niet wat dat komt. Goed, heren, merci. Dat was meer dit seizoen dan normaal dat we samen doen, hè, met ons vier. Het was al de 4e keer, zeker. Amai. We hebben... Kerst was het jaar ervoor. Playoffs en... Kerstmis. WK playoffs dit. Kerst was het jaar ervoor, hè. Ja. Ja. Voilà. Dus hopelijk in seizoen 6 zijn jullie ook van de partij. Jullie hebben het zal hier wel een paar keer komen, denk ik. Ik ga nog weigeren. Ja, iets moeilijker. Hè. Goed. Evert, merci. Weer veel uren samen in de studio. Insgelijks, echt. Gaan jullie nu samen op vakantie eigenlijk? Nee, zeker niet. Ik wil hem even niet zien, dat zei ik in alle vriendschap. Allee. Dus dan moet je er al vrienden ondertussen. Zijn met een koppen? Nee. Ik ga wel mee. Je geur zelfs. Ik wou zeggen, na dit jaar kunnen we toch zeggen dat we vrienden zijn. Ja. Eindelijk, wel, na al die jaren. Kijk. Maar volgend jaar nadat ik op uw trouw de micro heb vastgepakt, zijn we nu pas vrienden. Friends of sport. Ja, oh. Voilà. Goed, en aan de kijkers en luisteraars, tot volgend seizoen. Bye.